Eenvoudig kiezen, eenvoudig kopen. De vlaggen stiert op de Sjerke Tour van Weesum. En dan weet iedereen in Friesland, in ieder geval in Weesum, wat er nog aan is. Het Fries kampioenschap 4 Liepen. Net in september, net in augustus, zoals gewoon wij, de tweede sneeuwen, maar in september. Er had alles te maken met corona, maar het evenement gaat wel terug. En net zoals verleden dier zonder publiek, maar wel met publiek. Maximaal 150, die binnen nog net. Maar er is in ieder geval publiek en dat motiveert de Lieppers zelf geweldig. Ja, hier op het terrein is correct de opening geweest van voorzitter Tessa Kramer. En nu hark je weer eerst even naar het Fries volkslied. En dat is gevaarlijk. Als je de kleren krijgt, als ik zo de meeste mensen kan overeind komen, dan zoek ze, dan mag je van start gaan. De traditionele opening van het Fries kampioenschap. Maar het wordt eerst van de voorzitter en dan vervolgens het Fries volkslied. Ja, we hadden prachtig mooi waar bij. En zoals ik al zei, we hebben wat meesken op een bult. Dat zullen de Lieppers absoluut motiveren. En dus ben we heel benieuwd wat er gebeuren zal dit hier. Verleden hier winnen de kampioen bij de Famkes Pieterik Westra. Bij de jongens Wisse Broekstra. Bij de junioren Rutger Haanstra. Bij de vrouwen Tessa Kramer. En bij de topklasse Rutger Piersma. Heel verrassend destijds. Hij sprong 20 meter in en al die kanonnen die erachteraan kwamen, die bierten hadden derp stikken. En dus wurde hij kampioen. Nou ja, fantastisch. Hadden we dat Joert Wefflikken ken, dat zou natuurlijk aan de skierig wijzen. We weten in ieder geval dat we bij de jongens en de famkes een nieuwe kampioen maar krijgen, omdat die terugstroom binnen naar de vrouwen en naar de junioren. En voor de rest is vooral zien, wat is de vorm van de dij? Hoe stiert het met de zenuwen? Hoe staan we ervoor? Ik zal het brengen met Hendrik Murk-Haastra, mijn collega hier, en Freek Wijma, die straks het commentaar aan zullen. Maar Hendrik Murk die staat hier nou bij mij. Ja, Hendrik Murk, eerst even een kwart naar de jongens en de famkesklasse. Die famkesklasse, ze springen hartstikke leuk dit hier. Is er iemand die eruit springt bij die? Nou ja, Hanneke Wester die springt er zeker uit dit hier. Ik bedoel, die is 2 keer dit seizoen ik verder wist dan alle vrouwen. Dus dan ken ik maar de gelegenheid de Efteling Husting in Joert. Dus ja, dat is wel echt de topfavoriet eigenlijk. Ja. Inger Haastra natuurlijk de Nederlands kampioen. 2 weken verlien heeft hij wat haar enkel verzwikt. Het van de week betraind, giet het Joert Woppenbjerring, dus dat is hartstikke mooi. En dat is van mij dan degene die het eventueel dwam moet. Nou, de Krekker in West en ze had er alle moed in. Ja. Ze zei, ik had er geen last van. Nee, Ja. dat klinkt positief. Nou ja, dan bij de jongen gaan we natuurlijk toch Arend Feest, die de finale uitspringt. Het klassement wint zo'n of 8 wedstrijden won ben ik even kwijt. Maar in ieder geval wel iemand die met kopperschouder bovenuit steekt. Ja. Ja, maar hij won de eerste zo'n wedstrijd. En daarna volgens mij nog maar in. Ja. Dus Arend is wel heel wispelturig de laatste tijd. Hij zit wat machine insprong te klooien. Douwe Abma heeft de beste seizoenprestatie. En een Germ Terpstra, die wint de NWM, die wint de Friesland Cup. Is hier de plaatselijk favoriet. Ja, die heb ik persoonlijk op mijn totalformulier gevuld. Maar we zullen zien. Het wordt echt spannend, denk ik. Ja, en dan natuurlijk naar de afstand die ze springen kennen. Binnen gewoon mogelijkheden. Hij, Dijk, Sjur, Rutger, Piersma, Vleen, Dier. Dan weet je het gewoon net. Zeker, Gerrit. Ja. Gaan we even naar de junioren terug. Werd de kampioen van de jongens Wisse Broekstra natuurlijk dit hier. Fantastisch springt. En Rutger Haastra, de kampioen van Vleen, die binnen beide bij. Ja. Beide jongens die natuurlijk geweldig in de gaten houden. Wisse wint het klassement. Binnen nog horen? Ja, zeker. Er binnen horen. Minne Smit vind ik momenteel
ik ook griezelig goed. Ik het toespringen, dat ken ik al iets voordeeltje wijzen. Je had misschien ook wat extra druk, maar minder liep het redelijk relaxed. Krijg je een PR opscherp, een jochetje zo'n 20. Ik denk toch, Minne is voor mij een beetje, nou ja, als Rutger het net doet en Wisse doet het net, dan is Minne de man. Wisse is natuurlijk oud onder toonstadion, hè? Dat is ik al juster besprutsen in het Philip Café. Sint Tomme is wat achterover staan. Ja. Hij is nou impact, die Tomme. Je krijgt bij hem West, hij weet het eigenlijk net. Nee. Hij had er net maar sprong. Hij zou zelf een keer wel een spuitje zetten willen, maar dat mocht absoluut net van zijn mem. Hoe zijn huid had er het net hand, maar Nee. ik denk verstandig van hem. Ik bedoel, het moet wel kennen. Ah, dat is wel een nadeel. Ik bedoel, dat moest natuurlijk, hè, die insprong moet goed wezen, die greep moet goed wezen. Dus ik ben wel benieuwd hoe dat komt, ja, maar Wisse. Ja, en het wordt spannend, want Rutger heeft dit hier hele mooie resultaten deel zetten. Dus een prachtige, talentvolle juniorengroep hebben. Mooie strijd. Gaan we naar de vrouwentopklasse. Ja, daar weten we van tevoren dat Marit van der Walmaher nog altijd fantastische Nederlands record van 18 meter Njontje van tevoren de favoriet is. Ja. Maar ja, er zijn wel meer die het haar naar de kroon stekken. Die het vooral goed doen dit seizoen. Ja, en we weten van Marit dat zij op het FK net altijd haar meest gelukkige wedstrijd heeft. Dus dat moet ik maar wat ouwacht zie. Ze wint het hier wel de NWM op een hele ontspannen manier. Omdat ze nou, ze studeert, of ze werkt het in Eindhoven. Dus ja, de druk. Ieder ik wat van nou liep het wel. Ik ben wat via de fut. Ik heb mijn wedstrijdjes en dat doet ze prima. Dit hier 2 keer door de centimeter. Dus daarmee is ze wel echt een beetje op eenzame hoogte qua die afstand. Sigrid. Vorig hier natuurlijk Bokma. op NK. Ja, Sigrid Bokma sprong dit toen door de centimeter. Dit hier is een 4 naar net wist. Maar nu moeten we in de gaten houden. En ik denk toch de topfavoriet is misschien wel de klassements winnares. En dat is Tessa Kramer. Die kwam dit hier tot 1669. Met haar titelverdediging van vorig hier. Maar ik heb de indruk dat Tessa altijd wel goed met druk om weer te gaan. Dus het wordt een prachtstrijd. Ik ken alle kanten op. Nou, dat is mooi. Want Ja. dat willen we graag voor een kampioenschap. Komen we nog bij de topklasse. Een beetje een teleurstellend seizoen, Haan. Als ik het eerlijk zeg. Maar. Ja, nee. Dat klopt helemaal, Gerrit. Ik bedoel, ja, de 4 afstanden hebben we mist. En we zullen natuurlijk ook wel een beetje maar eens keer neer naar de Posthoek van Holland. Dan ben ze zo een keer dik hoe die in van de meter wist. Toch 4 verschillende leppers. Bij u is Anne Galema de vierste dit hier, maar 21.04. Enige hoe het 21, ja. Enige hoe de in van de meter. Ja, dat is wel een beetje matig. Ja, het is dat het is. Ik bedoel, man dobbelt ze kennen. En neem van mij jongen, hoe de 20 meter springen is ik een bloedtuin. Maar ja, we wosten graag hè, die dik in van de meter sprongen. We hadden de dreiging natuurlijk wel. Ja. Is er altijd correct net uit kan. Daarom, als Isman Galema, ik neem hem de Sleeping Giant, hè, die heeft dit hier nog geen wedstrijd won. Het die post ook een bloedtuin fut. Ik denk dat die 1 keer even het gelokje ik mooi had dat het giet dat het geen kind. Ah, dan springt hij dik en dik in die van de meter en misschien wel richting die 20 meter. Maar ja, dan moet het wel een keer alweer klappen. Wie weet, Nat Bronsma krijgt huid worden, wint de Philip manifestatie. Zou het zelf ik, daarna heb ik eigenlijk alleen maar bezig met de bevalling. Nou, dat ken ik. Bedoel, je wordt voor het eerst huid, dus dan moet je een beetje op dat rijden. Maar die is, nou, man zit er 2 weken huid. Die zei, ik ben er weer, ik heel lekker slipt van de week. Dus Misschien niet de ontspanning wij. precies. Ja, maar niet eens Priester goed recordhouder hier, helemaal 2168. Ja, hij ziet zijn bok, maar ik gewoon de klassementswinnaar. Dus die heeft uiteindelijk dit hier het best presteerd. En ja, die ken ik een 20 een heel, en liet zich in van de meter springen. Nou, We hopen in ieder geval dat het 40 keer als verleden dier. 20 meter in, dat is voor een FK elk te min. 2 jaar wie we natuurlijk verschrikkelijk verwend, maar het Friese record hier in 2068. Maar die 20 in van verleden dier, daar maken we nog dit jaar wel hoe hinnen. Dan wordt het een mooie strijd. zei ik Gerrit, ik bedoel, vorig jaar hebben we een heel mooi kampioenschap in de orde categorieën. Met wie een draak van de wedstrijd. Met alle respect voor de winnaar Rutger Piersma, want klasse dat is hem winst. Maar ja, die topklasses lieten het helemaal zitten. Hè? Dus nee, we hopen Joert op meer spektakel. We gaan dadelijk voor de laatste nog even. We hadden er mooi waar bij nauwelijks wien. Dit is ideaal 4 weer. Dit is Leppert. Ontwaar kan het net lezen. De accommodatie is dat in de puntjes werd verzorgd. Nee, het moet Joert hebben, echt. Ken het beter. Super waar. Hendrik Murk, gauw naar die commentaarpositie. Wij pakken je dadelijk op de strijd. De eerste springers binnen de West. En het commentaar hier nog verder met Freek Wijma en Hendrik Murk-Haastra. Ja, goeiemiddag vanuit een prachtig zinnig Weensum werd de wedstrijd intussen uiteindelijk is. De eerste scores staan op het boord. We binnen hier in de oorlogsklasse altaar aan de derde deelnemer. Dat is Tjebbe Galema uit Bolzert. Hij leeft voor het heidenskip. En hij zal bezieken over de vierste afstand door Nota Hinne te lepen. Die stiert onder opname van Volkert Veldstra uit Akrum. 1633 in die oorlogsklasse. Nou, dat is een afstand die het Tjebbe Wolles helle had in het verliezen. Zelfs al over de Santje West.
Maar hij begint met een volslijn misleerde sprong. En hij had ook de primeur, want hij is de eerste wiertspringer van Weensum. Nou, die titel had er dan maar. Gauw omklaaien. Nog 2 sprongen te gaan. Ja, de eerste sprongen op de orenbatters. De eerste batter van jou, dat is de batterwet. De Famkes in actie binnen. Daar staat op nota de eerste sprong op naam van Manon Koehoorn uit Snits. 12,56 meter. En op de middelste batter, daar is de categorie jongens topklasse uiteindelijk. Thomas van der Goort uit Warkum, die gitaar onder leiding met 13 meter 70. Ja, en dat brengt dus hier al bij Berber de Vries. En die keert heel aardig, maar die keert al richting het lijntje. En dat lijntje, Hendrik Murk, bij die Famkes, die eerste lijn, die leidt op 13 meter, ja. En de tweede lijn op 16 meter derde politiebatten. Chris Geerdink. Zo, jammer Chris. Die liet al even zien dat er wel degelijk al 3 gingen in de sprong zit. Hij komt in de buurt van dat derde punt. Krijgt hem er correct net oerhinnen. Maar hij weet, ik mij nog 2 keer gelukkig. Ja. Ja, dit binnen de omstandigheden werd je eigenlijk voordat vertekening zo'n Hendrik Murk, hè? Ja, we hinten krijgt door met Gerrit Henk. Ik bedoel, het kan net beter. Er staat amper wien. Het is ook net te warm, het is net te koud. Het is eigenlijk alweer perfect. De accommodatie luidt er heel creus bij. Dus ja, zoals je lid maar komen die vierde sprongen. Het is echt weer zwaar en dat is wel heel erg fijn. Want dat hebben we hier natuurlijk wel een beetje mist. Hè? Ik ben 4 hebben een minder simmer. En ja, het is toch echt een simmersport waarin je wel goed waar nodig hebt. Dus laten we hopen, joh, dat het heel veel giet. En zijn eerste ronde, ja Frederik, dat is toch altijd even een oud-aaste. Die probeerde het even. Ja, de meesten, de betere liepers toch. Die ben je van de week al eens even een keer wist te trainen. Sommigen in rust en stilte, zou ik maar zeggen. Die winnen je de super linnig. Die krijgen even eerst met een galem oren op de tongetje te doen. Dat ik de wedstrijd stokken en alles zit al binnen. Dus ja, ken ik vast even de eerste correctie ontekenen. Ik zei correct dat we zeggen dat Chris Geerdink, maar dat wie ook een Jan Julde daar. Want Chris Geerdink die weer correct voor in actie was in die jongensgroep. En die stiert bovenaan met 4,74. Dit is Lisse van der Knaap. En dat is een dame die dit seizoen in vorm is. Ze is keurig als 4e eindiger in het klassement. En dit is Daan de Vries uit Hurgriep. En die is de eerste senior roem voor die line heen. En die line die leidt op 16 meter. Dus dit begint er te liekje. Keurige eerste rondesprong van Daan de Vries. De man uit Hurgriep. Sjocht nog eens even naar beneden. Maar houdt wel contact met de pols. Geert nog een beetje te vlug oer. Maar op dit stuit is hij de 4e man van de wedstrijd. Ik ben benieuwd wat er op het boord komt. En dat brengt dus hierbij Michiel Zielstra. Michiel Zielstra ongevallen op het baltje. Ja, die keert echt goed het lijntje heen. Ja, lekker. De middelste batter leidt het lijntje op 15 meter, ja. En de tweede op 18 meter. En de Pagruttebad op 16 meter en 19 meter. Nee, het is wel lekker zijn eerste sprong. Hè? Ik bedoel, just ik bij Michiel, die stok, die moet gewoon nog wat verder. Die gaat wat te rapporteren punt. Maar verder zit dit technisch jongen een hele creëze sprong. Het gaat gewoon te hut. Dus de tweede sprong, die stok een aardig handje verder. En dan beziek je die droomsprong te Maatje. Die je al eerst graag op een Fries kampioenschap 4 hebt. Maatje willen. Even in conclave met de coach Klaske Nauta. Zelfs een oud-Fries kampioen, Nederlands kampioen. En dat brengt dus bij Hilde van der Wij, de jonge dame in de categorie Famkes uit Sint-Jabek. Leert bij Weensum, dus dit is een bekende batter voor haar toekomst. En zij stiert gewoon keurig treden in dat klassement bij de Famkes. Maar dit is een sprong die ze oorzien gedachten hier. Ze gliert eerst naar onderen om daarna weer naar boven. Dus ja, deze keer is het streekje. En de volgende omloop insprong maar even wat beter. Ja, Jesper Demmer.
Ik een man die goede Ja. herinneringen aan Weesems had en aan FK's. Zeker, mooi PR-ik van 1838. Je nooit gedreven de stok in. Nou, Giet richting die liedende afstand van Daan de Vries, die 16,80 meter. En dan lijkt het erop dat deze groep toch al mooi richting de centimeter aan het taburkje is. ja, Ja, dat is voor het begin van de wedstrijd prima. Zeker. Maar we willen er aan een meter of jou bij. Hè? tuurlijk. Maar je moet ergens beginnen. Dus het is eerst even oud-taast, het is even opbouwen. Ja, laten we net via de Frederik. Voor hier, die overgangsklasse. De nummers 1 en 2 en 3. Ik kom gewoon naar de finale. Dat zou ik iets voor de Rijden van topklasses. de 5. Ja, draaien van de 5. En misschien wel omdat in die overgangsklassen ze wat minder druk vielen. En het mooi daar, het hoeft er net per se zo je zit te kennen. En die topklassen zien meer ik al en dat moet natuurlijk ik. Dat ze Joert die droomsprong, die hele vierde sprong, maatje moeten. Ja, Ja, het waren mooi de Albert Heijn. dus het zeilvest de boel een beetje op scherp zetten, zodat het hartstikke mooi wezen. Nou ja, Alweer Vonk is natuurlijk zo'n man hè, die dat kent. Ja. Hij was jongenskampioen van Friesland in 2006 en 2007. En hij was ik nog een keer Nederlands jongenskampioen in hetzelfde hier. En juniorenkampioen in 2008 van Nederland en 2011 bij de junioren van Friesland. Dus die heeft 4 of 5 titels achter zijn naam. Maar ik wil heel graag even naar deze man, Germ Terpstra, de Zeker. nummer 3 in het jongensklassement. Maar ja, hij springt hier een thuiswedstrijd en hij is echt wel een van de favorieten. Hè? Ja, zeker weten. Kende dat voor het zitten. Nou, zo hij let een stijl als in en dat is mooi gemietig. En hij zet de vierste afstand oornota del. Dan nog de vlucht, maar Ja. het dript er al. Hè? Ja, ik zit het elke keer Wat een energie. op de Germ springen zeggen. Je houden van 4 hebben omdat Sokkermans zo prachtig in die stok zitten. Ja, dit is ook wel iets wonderlijks, Ja. Inger Haanstra. Want zit je daar alleen nog door de ankel, zwier intaped en toch maar springen. Maar de Gitsen van de vierste afstand voorlopig. Ja, En dan is het voor haar maar een geluk dat ze nog correct op die twee meidman kan. Stiert gewoon keurig tweede in dat famkesklassement achter de ongenaakbare Hanneke Wester. Maar zij toch gewoon mee, hoort. ja, nee, zeker. Alweer Vonk. Nou, wij zijn als jonkje, als junior geweldig. Toen toch een maatschappelijke carrière wat minder ontwerpen bij de senioren. Komt er nooit naar het helemaal uit, maar je zegt alles wel qua bouw. Zo sterk als een huis. Dus wie weet wat hij in zijn tweede poging nog doet. Moet het nou meer hebben van, ik zei net van geluk, maar wel van een toevalstreffers. En hier zien we nog een keer in slow motion die prachtige Germ Terpstra. Het gaat al eer te hut, maar sjucht de gedrevenheid. Hij won de Philip-manifestatie, hij won de Friesland Cup dit hier al. Ja, en Beetje als outsider. hij staat nou aan de leiding met 15,75. Ja, keurig. Nou, dat is een mooi rustig opbouw. En ik denk dat het de persprong haast wel een meter wietlang kan. Ja, Hij had het in zijn macht. Ja, deze Inger Haanstra. Goh, toch al iets medisch wonderlijke, hè? Want ik hier er net een cent meer van, jongen. nee, we dachten al eer, die doet net mooi in de eerste de wedstrijdlist. En daar stiet ze gelukkig op. Ja, ze had toen ze hier west trainen. Ze zei van, nou, als het nou kan, dan doe ik het zaterdag. Nou, 3 sprongjes, 1 keer wie het 2 keer keurig droeg. Ze zei, nou, bij Matten maar even goed in tapen. Dat had haar mem verzwargen. En dan maak het er dan maar op wegen. Ja. Nou, het begin er, want zij iepent gewoon keurig. Maar een prima sprong van trekje 60 in die famkesgroep. Geeft hij mij 4 onder de leiding. We hebben de Vries is daar voorlopig de nummer 2, trekje 0. Maar ook in die groep is het heel gewoon dat we hege viertjes en zelfs al 15 meters zien kennen. De man met de beste seizoenprestatie, of de jongen met de beste seizoenprestatie, is Douwe Abma. Nou, die gaat ik als een raket. Ja, de adrenaline werkelijk weer, die spuit het eruit zoekt maar zeggen. Want ze hebben al hier die polstok toch echt wel een beetje zetten van nou. Ik heb wel een meter verder haast, denk Maar ik. deze, die kennen echt wel ja, een heel stuk verder. Ah, goed teken. Hanneke Westert, ja. Het fenomeen dit seizoen, want zij wist zelfs al een aantal wedstrijden, zelfs al een vrouwje te verslaan. Ja. Pakte het Nederlands klassementsrecord en begint mij een misleerde sprong. Ja, dat is dan... Dat is toch een domperke eventjes. ja, Nog niks van een halve zelfs, maar je wil liever toch wat anders beginnen als dat Hanneke nou docht. ja, we zaten straks even in slow motion, ja, maar ik heb de indruk dat ze een behoorlijke misgreep hier met die sprong. Dat is inderdaad net lekker. In de oorlogsklasse ben we daar een Fijke Stellingwerf uit Koudem. Een prachtig persoonlijk record achter zien namen, dat is alweer een Schotse lien.
Ja, maar zijn afstand kun je zomaar die finale binnen springen. En het zorgt voor 3 uit, maar hij geeft een eind koers, vrees ik. Komt toch verder als het balsje. En dan denk ik dat we de eerste centimeter noteren kunnen dadelijk. Ja, ik wil een beetje een wezenlijpper, hè? Deze Fijke Stellingwerf. Ik zit vorig jaar in de finale. Ja. En luidt toen voor mij zelfs een schoft op kop mee. En ik vergis ik me erin. Nee, dat weer Bouke. Oh, dat weer Bouke, ja. Bouke, maar topklasse. Ja, het is voor hem spietig dat de Pols hier kent mooi zien dat hij toch naar Rjoch staat. Want Loek, dit is Rjoch terug. Ja, en dan ga je al richting de 18. Precies, dan komt er een meter bij. Dat, We zullen even zien wat er op het boord komt. Die Fijke Stellingwerf. Centimeter 69. Nou, dat is al een heel behoorlijke sprong. En dus die 18 meter die zit er al aan te komen in deze eerste ronde. Voorlopig de eerste sprong van de dag. Opname van Fijke Stellingwerf. Centimeter 69. Draaien naar je leppers op het batten. En we sjoggen op de middelste batten. De leider van het klassement, Arend Veenstra. Als hier de sprong van Fijke even analyseerd wordt. Ja, deze Arend Veenstra die had een heel opmerkelijk seizoen. Vlien hier pas begonnen met Liepen. Nou, eerste klasser. En hij won de eerste, de tweede, de derde, de vierde, de vijfde wedstrijd. Zesde wedstrijd op Riegen. Alle keer persoonlijke records. Het kon net op. En ze zijn waar, maar het is een man van zijn titel al hebben. Maar daarna kan de klatter toch wat. Ja. Wie het net Germ, Terpstra en ik Douwe Appa, die hebben toch wel eens even verslegen. Ja, maar hij is dwaande weer de farm op te bouwen. We dachten, mooi dan het begin van het seizoen, we hebben Twadde Wisse Broekstra. Die giet echt alles winnen bij de jongens wat er met de wind valt. Maar hij begon wat moeite te krijgen met goede springen. En dan gaat de sprong gauw... Goeie loop. Ja, maar die sprong gaat wel niet goed, Frederik. Nee. Vierste leger in, gliet ik een beetje. Nou, hij begint met een droegsprong die voor verbetering vatbaar is, lekker het zeggen. En dat brengt dus bij Age Hulder, voormalig Friesk juniorenkampioen. En nu als laatste van start in de oorlogsklasse. En die kan hier echt wel een stuk verder komen. En Sjurs, die zet het baltje even op scherp. Age Hulder, hij is in de laatste wedstrijd, krijgt uit de topklasse Wijrekken. Of krijgt er net inkomen, maar krijgt uit het jongen, de noemen jongen. Maar ja, berucht om zijn felle klimtechniek. Als die stok in je keer giet, dan giet hij ook. Giet nog toch nog een beetje te vlug oer. Nee, hij sprong best om en verder kerst. Absoluut. Ja. En toch ik een man, verleden die stier hij echt gewoon in de finale, hè? Klopt. Mijn jongen in een hele meter. Ja. Dat betekent dat wij in de eerste ronde alle leppers één keer in actie zien hebben. En beginnen we dus weer bovenaan de lijst. Nou, bij de Famkes, maar Iris Wiebenga. Haar eerste sprong, 12-15. En daar zullen ze graag een paar centimeter bij gaan willen. Nou ja, hier is de Zixafamke, persoonlijk record. Dit hier toch mooi onscherpen, dat trekt je in 93. Ja, als die jongen in de buurt komt, dan is de kans groot als Margis naar de finale. En dat zou natuurlijk een echterpunt wijzen voor Iris. Och, ja. Echt een misgreep. Ja, de insprong, daar hangt het safvolle van oude bij jullie hebben. Ja, die is bepalend, hè? Ja. Klopt, dat begint de sprong, maar die begint natuurlijk met een goede oor in. Goed zetten van de polstak, maar voor die oor in, die gaat heel geconcentreerd. Mooie opnames hier, hè. Complimenten voor. Maar dan hier gaat het finaal mis. Die ene hand, die pakt hem net, opperste. En dan is de kracht er voort uit. Ja, dan is nou ja, zet nou een sprong. Deze jonge dame uit Heeg. Maar ja, je kan je vierde dus ik net zo volle mooi af en ik zet hem straks het vierde wat dichterbij, want... Nee, dit is gewoon een technische fout. Ja. En dus die er alweer twee mensen kleer. Hier op de middelste water bij de jongens. Jelmer de Jong uit Tjom. Ik lepper uit Wezenmeren, de afdeling die het groeit en die het heel niet meer talenten voortbrengt. Nou ja, dat maak ik maar zo'n mooie toeskans. Ja, klopt. Maar er zit natuurlijk een mooi stuk kader achter, enthousiast en kundig. Dus hier gebeuren mooie vierleerdingen. En Jelmer de Jong
Ja, begon mij trekje in. 30 niet krijgt, stiert voorlopig daarmee op het zonne plakje. Zal muziekje om hemzelf omheen te werken, want de top 3 die mij van de midje finale springen. Nee. Dit weer net de sprong waar hij op hopen hier. Ik heb eens even bijzonder, Frederik, de laatste 3 hier, wat dan een beetje het gemiddelde weer. Wat je springen met om de finale te hellen. En bij de jongens weer dat gemiddeld was aan 50-86. Dus ja. Dietmar van der Wal. Nee, eerst zullen we Manon Koe horen. En wat wordt hier Manon Koe? Ik niet helaas in koers. En dan komt Dietmar van der Wal het beeld in. En die springt heel aardig, hè, Dietmar van der Wal. Want die is dwaande mij een prima seizoen. De broer van... Ja, de broer van Marit. Marit van der Wal, het broerke. Die had hem dit seizoen echt uit die tweede klasse omheen werken naar die eerste klasse. Ja, persoonlijke recordsdel zet al. En hij meldt hem hier mooi, hè? Oh, het Fries en Nederlands kampioen Ries van der Wal, dat is de trotse huid. En, ja, zo, hij is direct lief mee. Absoluut. En ter jochten. Ja. En we werden bereid. PS zegt je 82, ik dacht, nee, dat is nog net. Maar wel een lekkere sprong en daar... Ja, maar die heb ik net al hier een Fries kampioen te worden. Hè? Wel, die heb ik natuurlijk om voor uzelf het maximale eruit te halen. En diep naar die auto dat hij heel blij is met deze sprong. En dat is op zich natuurlijk helemaal prima. Johanna de Goede van Us, de afstand van Arge Hulder. En die tikt al haast de 8 meter mooi, hè? 7 meter 91. Ja, dat mooi. is het niveau wat we hier, denk ik verwacht je mij, hè? In zijn eerste sprong. Arge Hulder die is aanwezig. Is ik een echte kampioenspringer. Friese titels, Nederlandse titels als junior. Ja. Had ik hier het Nederlands junior record dealt met Jacco de Groot. 2041. Ja, dat is nog steeds je persoonlijke record, hè? Ja, ik is nee, Ja, dat junior. is, ja, junior. Ja, dus dat... Gaat er nog smoor er ook, jongen. Hovenier, 60 uur in de week. En Ja, nee. nog een beetje erbij springen. Maar al dat wetter, het groeit, dus dat is nooit tevoren. Dat is een mooie werk. Thomas van der Goot. Ja, die komt al droeg aan de andere kant. Maar daar is ik mij zijn. Die blijft staan op die 73 uit zijn eerste voorronde sprong. Dietmar van der Wal komt tot 16 meter 44 in. 16:44 voor Dietmar van der Wal niet correct in die oersklasse. En dat is voor hem dus prima oer die 16 meter. Lekker in de wedstrijd. Ja, en daar zullen we achter in beeld Tevens Hopman staan. De man die dit hier wel op de list die maar net in actie kwam. Hij had te volle last van een onwillige knibbel. Maar coachen, ja, dat doet er vanzelf wel. Ja, en dat doet er al zijn hele leven, hè? Ik bedoel... En hoe? En hoe, ja. Prachtig natuurlijk dat zulke grutteljeppers, oud-kampioen, zich zo drokmaatje om het talent, wat er gewoon een hinder in. Van Veldstra. Een aardige sprong, noteerde Nies correct. 16:33. Die zegt de 23. Komt er weer in. Jeltske Terpstra. Zak het er vol bij. Ja, Jeltske Terpstra. Toch nog richting het lijntje, maar ja, de insprong die weer net perfect. Nee. Zacht doordrukt. Jij zou vermoeden dat Jeltske weer het liedse zuske is van Germ, of net? Die bij de jongens Ja, springt. sterker nog, het is zo. Ja, dat, En zie maar Mem zit in de voorzitter van deze. ja, precies. De appel valt nooit weg Dan van de Marten boom. van der Meij. Nou, ik het talent van Famke alleen. Ja, ik bij haar, die insprong die weer het. Ze zak je al even wat trodden. Trodden Jermes liet het wel. Dat is toch vreemd? Maar goed, dat gebeurt je een keer en dan straks maar weer herstellen. Chris Geerdink van Burgum. Ja, en die noteerde Nies correct 14:75. Dat is natuurlijk een aardige sprong bij het begin. Maar nu stiert de pols te 4. Ja? Ja, nee, dan moet je kiezen voor de veiligheid. Dan met de wetter. Misschien wel de stilte voor de storm. Dus hij zit voorlopig in de wachtkamer. Want die 14:75 van hem is voorlopig net meer als het 4e plak in de tussen staan. Daar onder leiding Germ Terpstra met die 15:74 en Arend Veenstra toch de nummer 2. Nee, nummer 3, want Michiel Sielstra had 15:21 en Arend Veenstra 15:20. Ja, dit is Sjerbe Galema. Die iepen het dus met een wiertsprong. Ons krijgt de wetter. En ook weinig goed sprong.
Ben het in Balzert. Weer bij afdeling het Heidenskip. Heel lang lien. Hier in Balzert, ik eerste klaswedstrijden. Maar dat is al heel lang geleden. Maar wij hebben al leerd, Frederik. Dus zo lang is lien. Kruil. Ja, precies. Zonige rib. Nee, Hak maar rib, sorry. ik bij hem. Net lekker in de stok. In ieder geval een afstand. Begon maar weer sprong, maar nog heel lekkere wedstrijd op dit stuit voor Tjerbe. Maar wellicht dat dat in de treintensprong nog rucht lukt wordt. Ja, we zijn in de vierde nog correct landen Berber Vries van Mantgem. Bij de Famkes, die hier naar haar eerste sprong 13 meter sans, die er nog steeds tweede mee. Ja, zeker. Daar komt ze. Even zien dat het nou. Ja, Het zeggen net raar uit, alleen nog, ja, het kan wat te hut eruit. Dus die tretje zo'n bloed voorlopig het tweede plakje. En zij ziet dat Jelske Terpstra, die is correct, toch nog correct hoe die tretje meter kan. Tretje 0 hier. ja. En voorlopig gewoon tred is. Precies, dan hebben we treien vooral die Famkes, moet ik zeggen. Hoe de 13 meter. Ook in Jan Hilderda. Die zeggen we niet correct te wetter gingen. Dus die kunnen we gauw verbeteren. Nou, ik een rare insprong. Hele slag om een stok heen. Ja, Nee, net tevreden. Hij liet alles omkomen op zien te redden en laatste voorronde sprong. Ja, dit binnen plaatjes zoals ze zien willen. Simmers het tafereel, de zinnebril maar erbij op. Want dit waar hadden we net zo vaak beleven mij vier wedstrijden dit seizoen. eigenlijk had dat de indruk. Dat we, het is nu inmiddels 12 uur. Het is een liedje ook bezig. Dat er wat meer publiek komt. Ja, dat is mooi. Nog steeds, hè? Ja, ik van deze van de Kraap. Die natuurlijk 1469 als PR had. In grote wedstrijd. Ja, goed spreken. Dit beter. Ja, dit dit gaat mooi. beter. Ja, dit gaat richting het baltje. Ja, En dat baltje, dat leidt, opname van Inger Haastra, die trekt je zone 60. ja. Nou, dan komt de wedstrijd bij de vrouwen, bij de Famkes, maar ik zeg echt los nog. Ja, die komt los. Hè. Ik ben Lise Schust hoe makkelijk het gaat. Hè. Ze gaat, ik fiesta daarvoor. Klimslagen, daar kan nog op getraind worden. Krijgt nog wat grutter, wat meer oudmaatje. Maar dat komt niet omdat ze weinig tijd heeft. Maar ze perst er wel een, nou, ik denk jussies onder Inger Haastra. Ik denk een trekje een hele metersprong uit. Dus dan maar dat ze op stuit hele goede zaken. Tretje meter 58 jaar we. tretje Met een stip op 2. En dan betekent het op dit stuit Jelske Terpstra. En krijgt uit de finale leert is, maar die tretje nog in. Bij het Berber de Vries, maar het tretje nog zo nog te redden is. Oké, Hilder, 11 meter voor jou de stand, toch? Dan de Vries van Hurgriep. Net van de afdeling Burgum. Begon bij 1680. Ken daar nog wat bij. Hij zat dus al gevaarlijker zijn. Oh, wat jammer. Wat spietig voor hem. Spectaculair, dat wel. Hij weet nog precies waar de stok steken. Ja, dit weer van die sprongen, dat markeert zo griezelig weinig hoor. Ja. Je denkt dan altijd, wat er even het rukje jouwt, hè, even een beetje corrigeren. Maar bepaalde leppers, en sowieso in Friesland stoppen dat net zo vol. Nee. Nou ja, Hilde van der Wij van Sint-Jacobi-parochie. Nog echt een keert zoeken, maar wij zijn blij dat Hilde... Misschien keert het wel, maar zo hebt ik. En zo hebt ik heel aardig, maar een PR van 1461, dat zei het ik prima dit hier. Michiel Zielstra dan, 1521 het er als tegen, maar er komt niks bij. Op een linie van 15 meter. En wie weet wat hij nog kent, is zien tweede poging. Ja, ik ben wel benieuwd naar Hilde van der Wij. Want die is de laatste weekend toch geregeld te vinden op het podium. Ja. Hilde van der Wij. Toen ons goede vorm. En zo je Samar finalisten weer kennen. Ik zei... Lies had, maar dit corrigeert ze aardig, al in het zit uit koers. En dan liet ik Hilde het helemaal opkomen op de tweede sprong. Het lijkt het wel dat ze alleen wat zwithandjes hebben. Misschien van de spanning, want ze pakken alweer. En dat geldt ook wat bij de jonkjes. Vind je het net dat deze Famkes eigenlijk nog nooit een FK Nee, hè? Of precies. misschien een keer. Ja, dan is die sprong mooi, hè? Ja, zonde. Zet er een giel plakkertje, daar moet ik springen. En dan zit er 30 centimeter onder, nou, dat is naar beneden geleest. Ja, dan is het en scheef en te snel. Dan is het echt een rotte wurkje. En dan krijg je zo'n gezicht van, ja, balen.
Maar goed, kop kunnen we voorhielden, want Ja, goeie nice is ze mij nog een keer. ze maken nog een keer. En bij vier hebben gemiddeld, hebben niks zo'n één goede sprong van die traaien. Die giet mooi als beste klassering. Je mag wel veel keer weer springen, als er maar één goeie tussen zit. Precies. Jesper Demmer dan. Ja. Ik heb man mij een indrukwekkend PR achter zien namen. Ja, blikse kaarten zat er Dat dat. hier wel als junior. 1838. Ik, Sanne, lachende derde, de springen en vierde sprong met Bel zetten. 18 meter 38. Waarschijnlijk net En als dat doorbeet. Ja, giet aardig, giet ik wat te rap. Maar toch te hut inderdaad. Nee. Ja, dat is toch het kunstje van het vierleven. Hoe langzamer de stok oergeert, hoe meer tijd als kruis te klimmen, hoe meer meters. Ja. Ja, zo simpel als ik het zeg, zo moeilijk is het uitvoeren. Precies. Maar het is wel de kunst om dat van elkaar te krijgen. Ja. Inger Haastra. Ja, dat is een persoonlijk record van 15-18 dit hier sprong. Jouwt wel aan wat ze in haar mars had. Springt nou dus intaped met een toch wat zeer ankel. Het Maar mooie stiert van, voorlopig gewoon bovenop. het mooie van Inger is dat ze ogenschijnlijk heel rustig bloedt. Vorig jaar resulteerde dat tijdens het NK in Burgum. Haar eerste Nederlandse titel bij de Famkes. Maar 15 meter 10. En daar zocht het er degelijk uit, ja. Ja. Maar ze viel al van, ik heb nou wat te hut, geen risico's. Nee, sparren te krachten. Voorzichtig landen. En haar enkel. Zussen henkelt van Ja. maar Want dat zie je natuurlijk de finale helft. Hoe gooi je dit? Dan moet ze 4 keer springen. Mooi ze 4 keer springen. Je mag een sprong erin litten. attentie. Ja, Germ Terpstra. De leider bij de jongens ontnota. Hier komt Gerrit Terpstra. Kan die er nog wat door vis plakken? Nou, daar komt er weer aan. En nou naar dat topgetal. En ja, daar komt weer een eind bij. Dit gaat oer de 16 meter intussen bij de jongens. Ja, Heerlijk. heerlijk. En hij perst het er toch maar weer even uit. Ja, en het gaat heel makkelijk, hè, want hij gaat nog te rap. En Alsof het je moeite kost. nee, die stok en dan volg je er. Misschien straks nog wat een lange topje erop. Nou, die Germ jongens, daar willen we nog lang net van nou, hoop ik. Had nog een eindje top oer. Precies. Dit echt nog wat uit koers. Dan maak ik toch Dus ja, ik heb zijn vermoeden dat deze sprong sowieso genoeg is voor de finale. En dat dan in de drukker bij Germ ik een beetje oud, denk ik. Alweer Vonk dan. Is hij nog steeds beroepsmilitair of marinier weer, hè? Ja, dan. ja, en net in de liftafdeling. Dus Nee, dat kreeg voor Jen. Goed bouwt. Maar ik bij hem de insprong, die finaal misleerd. Finaal, maar enigszins misleerd. Hij gliet wat naar beneden. En Inger Haastra komt nog tot 12 meter. Nee. 52. Germ Terpstra is de eerste bij de jongens die de 16 meesterlijnen erop brengt. 16:37 is de nieuwe lerende positie bij de jongens. Wilst Inger Haastra de sprong geen leert en nog uitkwam op 12:53 van de statistieken. Maar nog altijd in die groep die de Famkes onder leiding gaat met 13:60. Alwin Vonk. Ja, 14 in zijn eerste sprong. Daar is net bij kwam. Ja, dat brengt dus bij Hanneke Westert. En dat is toch wel de te kloppen vrouw. Zeker bij de Famkes, maar misschien wel in die hele vrouwelijke categorie. Ja, die moet natuurlijk wel mooi naar die finale. Hè? Dan moet ze op dit stuit in ieder geval de trekje 0 zoon voorbij van Berber de Vries. Maar we weten van Hanneke dat ze volle meer kent, dat er volle meer in zit. Ja, er is al een stuk bij. Oh, Wat, en dan Hanneke. maakt ze daar een. Nou, zonder dan toch wat Westert zijn. Ja. Want dit is een slipperke wat ik haar eigenlijk nooit meisjes, joh. Nee, Misschien wel wat te gretig. dat kan. Even de kop. Ja. Maar ja, dit keer net nog een keer. Nee, Belikse Katers. Douwe Abma. Oeh, daar komt nou op, Ja. hoor. Die pakt nou in de meters, hè? Sjurus. Ja, die gaat er al in. Prachtig. Dat flikte er echt in Burgum. Ja. En toen kwam er op 18 meter 63 uit. Nou, Safir is net, maar het is verder als die 16:37. Nee, het is een heerlijk baasje. En het zit natuurlijk ik enigszins in de game. De naam Abma het er net voor niks. Rimmer Abma is zien omke, dacht ik. Ja. Die traint hem ik, die coacht hem. Ja, dat werpt echt zijn vruchten nou. Want het PR is natuurlijk misschien dan één keer gebeurd. Maar wel met Koningsleven. Dus toen hier we in één keer Koning. Ja, Prins, hè? Prins weer, ja. De Prins. Vrees Douwe. Maar je wordt
ik een hele mooie notering. Ja, en hij neemt de leiding hoor in die jongensgroep. 16 meter 54 is de nieuwe te kloppen afstand bij de jongens. Ja, mooie wedstrijd hè. Fijke Stellingenwerf. Ja, keurige sprong. Santje 69, maar ja, hij zegt aangehulde daar weer omheen liepen. Dus hij kent wel ongeliepen niet. Aangehulde daar een leiding, Santje en Jongen. En dit is Fijke, maar die gaat ook te vlug. Ja, nee, die weet de stok maar wat verder, wat meer risico's nemen. Maar voorlopig nog altijd de nummer 2 in de oergangsklasse. Wilst Hanneke Westert bij de Famkes 12,60 noteren. Ja, dat weer wel een beetje verder als die is correct. Ja, dat ik even bijpraat terug. Tevens op maar ja, het is voorlopig gewoon het 5e plekje. Dus ik zou zeggen, luister even goed naar Hopma. Ja, de enige geruststellende gedachte natuurlijk wel. Ik bij de 4e manifestatie. Goen haar eerste 2 pogingen. Ik finaalde mist hij. En toen herstelde ze haar geweldig. Ja, en dat ken je zeker, hè? Ja, dus ze liet haar ik net gek maatje. Maar ja, ontspannen glimlachje. Ja, die dat ken. Even de drukker halen hier. Dat ja, en deze man. Ja, Arend Veenstra. De Friese truimerschouw. Dus 4 waar het heeste klassement leeft. Maar ja, dat is een gemiddelde. Hij stiert nou gewoon 4e voorlopig met 15-20. En zocht 12 van zijn concurrenten al roem over die 16 meter leppen. Hij zal nou toch wel even een stapje zetten willen. Ja, dat zou natuurlijk een droomfinale wezen. Arend, Douwe en Germ. De nummers 21 van het klassement, die trot naar de finale. Dan moet je het helemaal voor uitvechten. Ja. Opmerkelijk, hij is van Sorhuzem de enige deelnemer namens de afdeling Boetenpost. Ja. Dus hij had hier wel wat eer heeg te houden. Zeker. Maar Luit het een beetje onvredig. Dat Boetenpost Luit een beetje op zijn gat. Dat het zo zezen maakt of het ook zijn auto kwaad. Er is wel onwas, maar vooral onderom. Ja. Nou, wat komt er nou uit? Nee. Er komt niks uit nou. Dus Arend Veenstra maakt het wel spannend, hè? Ja, hij is eigenlijk vriend hier begonnen. En ja, steekt er op dit moment 4 bovenuit qua niveau. De enige eerste klasse van Boetenpost. Maar daar komt wel een hele leuke jeugdploeg aan. Oh, gelok. En die heb ik al jeugdkampioenen. Nederlandse kampioen, Friese kampioen. Dus ja. Er komt wel weer wat. Maar er valt even een gat tussen en wie begeleidt zijn meegaat talent, hè? Dat is even belangrijk. Maar goed. Ja, meerdere jongens. Maar hij krijgt denk ik zo nog wat bijles van ene Bart Helmholt. Sure, dat is nooit verkeerd. Age Hulder, ze krijgt Santje hier in 90, daar maar nog steeds onder leiding. Maar dat zult te meer wezen voor de finale. Maar Age Hulder is wel hier die in potentie die finale heliken. En Schuggers om. De eerste klappen weer raak. Maar dan shut hij dat die polstok net op de punt gaat. En dus kop komt er. Sprong maar bedreiging. Maar uiteindelijk bedaart er in het mooie skinnenwedstrijd van de Sint-Japik. En dat betekent dat alle deelnemers uit het eerste blok hun tweede sprong ook ophouden. En dat betekent de derde en laatste voorronde sprong voor deze categorieën. Iris Wiebenga noteerde als heegste sprong 12,15. Stiert daarmee op het laatste plak voorlopig. Ja, en daar is de drompel intussen 3 meter zo'n. Ja, die ook mee naar de finale. Dat is natuurlijk wel een afstand die ik en Iris Wiebing heb. Makkelijk springen kan. Zit er nou wel goed in, hè? Zit er nou wel goed in? Komt dan een hele lijn. Ja. De druk weer opviert. Absoluut. En zij doet wat ze dwaan had. Ik denk dat ze juist iets verder is. Oor die linie van 3 meter. En ja, dat is de vraag. Sprong. Ja, dit is verder dan 3 zo. Ik denk het wel. En dan zet ze een Berber de Vries en Oorden bij het werk. En natuurlijk straks nog Hanneke Westert. Ja. Nou, wat komt er op het boord? Ja, de dames zitten al te zien, want dit wordt aanstaan waarschijnlijk kijk de drompel voor, trekje 36 werd het. Ja. En dan weet ik Hanneke Westert werd zo'n thuis. Voorlopig wel, dat komt natuurlijk, want ik en de orenfamkes, Manon Koehoorn, Jeltje Terpstra, Berber de Vries, kan alle hebben hoe die trekje 36 in. Maar het binnen bij de famkes en bij de jongens hele leuke wedstrijd. Dat mag zijn worden. Het heel behoorlijk presteert. Mooie top 3 is je weer even in beeld.
Jelmer de Jong van Tjom. Ken hij naar die 15-21 daar? Hij doet zijn best, maar komt te kwad. Ja, maar goed, die Jelmer zijn eerste FK. Dat er hem om klaar ik en ja, dus zijn eerste naar En dan moest ik even nog, of wel wennen, tuurlijk. Ja. Dat je een beetje leper bloeien, dan zullen er nog heel wat FK's komen voor deze Jelmer. En dan komt zijn tijd nog wel. Ja, ik heb net gezien dat deze jongens die gaan nog nooit met zoveel op het publiek leert, hè? Nee, ik dat. De hele entourage, dat is toch los en zoals. Een soort media erbij, nimmer op. Maar dan Koorn. Zit er ik goed uit, hè? Zit er dan Koorn. Zo, Ja, ja. ik net het bos. Ja, Jongen, de wedstrijd is helemaal los. Je hebt in de famkes. dit is 4 jaar, zou ik graag zeggen willen. Want Kop over kop over kop. hier is Wiebinga, die pakt het tweede plakje en die denkt, nou, nu wint misschien finale, maar dat duurt maar 2 minuten, want dan komt Manon Koehoorn en die knalt hem meteen. Volgens mij hoe de tredje 36. Dietmer van der Wal. Die zal lekker begonnen met die 16-44. Ja. Ken daar nog wat bij. Hij zit weg goed erin, maar hij gaat nog wat in koers. Maar toch denk ik dat hij mij een tevreden gevoel waarom zien kan op zien optreden weer op het FK. Ja, hij had in de buurt gehad van zijn PR en dan ben je ook heel goed gaande. Zeker. Ja, van een koor tredje 61. Ja, en dat binnen belangrijke centimeters, Frederik. Hè? Want ik lies er van de Knaap voorbij met tredje 58. Die mag nog een keer springen. Maar die stiet dus nou op de tweede plak. En dan heeft dus even in je verbrekking, om zo maar te zeggen. De beste truienfamkes naar de finale. Ja. Nou, wat we dit volhouden, want ja, Jeltske Terpstra, die ken ik absoluut weer verder dan tredje 69. Of dan tredje 61. En tredje 58, Lise van der Knaap, is nou de tweede afstand. Thomas van der Oort. Ken die wat budget in de jongensfinale? Nee. Hij beziekert het, een beetje alles of niks. De polstak op scherp. Maar die Jelmer de bedrijven Jong van- en Thomas van der Oort, die weten dat ze onklaar kennen. Die kennen dadelijk in het publiek. Hun FK zit erop. Ja, Dus gewoon nog over Rutsenburg. Komt wel weer naar je. Maar, En dan vallen de eerste beslissingen nou toch al ja. teren. voordat het FK... Voordat we eigenlijk oerskakelen weer naar het tweede blok. Waarin de vrouwen en de junior en de senior topklasses in actie komen. Ja, er zit een mooie opbouw in je zo'n zitten kennen. De famkes, de jongens en de oorgangsklasse, dat is een beetje het voorprogramma. En dan komt er nou het echte vuurwerk. Maar daarmee hoop ik net dat ik de famkes en de jonkjes te kwaad, toch? Dat is absoluut net de bedoeling. Nee, Jeltske die kom ik in Terpstra. de finale waarom vanzelf. hè? Precies. Want Jeltske weet dat ik natuurlijk. Top treien is te bespringen. Dan moet het correct even mooi zitten met correct even slaggie. Ik zei bezieken. Ja, zeker. Wat een centimeter spul daar. Oei, oei, Een oei. derde ronde. Ja, geweldig. Alleen nog maar dikke tredje meters voor verlopen. Ja, Nou, die klasse die weet hoe het ja, werkt. zo krijg ze dat is natuurlijk prima. Hè, dat al die famkes Safie springen al. Ik net veel als die trekjes soms Zo. van Inger Haastra. Maar het wordt Eerst zullen we Volker Velstra in de overslag. Ja, Oeh, en die haalt het derde punt wel. ja. Maar je hebt dan toch wat briek nog. Ja, Oi naar links. De bouwt er zelf ook van, want daar zit lekker een heeg in de stok. Jazeker, het is wel verder. Zo. Jeltske Terpstra pakt gewoon de leiding in die famkesgroep. Maar hij trekt je meter 81, hè? Ja, ja. Jongen. Ik wil nooit iets zien, denk ik, te mooi zien. Nou weer de insprong. Goed. Ja. Net naar beneden gliedje en de focus. Net boven zien, net naar onderen zien. Concentreren en dan eruit. Keurige Ja. sprong. Ze Scott Holland. Ja, Ja, ik het denk zal- omdat ze wat zand in de poel Ik zal niet zeggen, ja. Maar gewoon de najelierende positie. Trekt je 81. Ja, dat mooiste Rutske wijze, Jeltske, want dat is toch heel aardig. Dat mooiste een beetje verrassing nemen. Het tweede plakje is nou dus voor Manon Koehoorn. Trekje meter 61. Tredje 61 nou in de drompel. Ja. Die famkesgroep om finale te hellen. We hebben de Vries dan nog dus weer al voorbij. En zo moeten we dus steeds voorbij. Ja, en het mooie is, die lijst vroeger waren Lotte qua indeling. Hè. Dus dan kon de nummer 1 van het klassement ik als eerste springen moeten. Sint-Wurg is het zo dat je beginnen met de nummer 8 van het klassement. En de laatste, Hanneke Westert, is dus de winnares van het klassement. Het is in feite het klassement door de kop. Ja, het is klassement door de kop, zodat De beste maar de laatste.
Ja, en dan zit er ook een leuke opbouw in. En ja, Berber weet nog ik. Misschien pept het had ik wel op. Dat ze shirt dat haar vriendin. Dat is fantastisch toch, hè? En dan Berber nog denkt, dan maar hoe de 14 meter. En waarom net? Sure. Nee, die zit er chill. Nee, Kijk net. nou, dan is in elk geval wist dat Berben de Vries net meer mij kent naar de finale. Zie je, een knappe wedstrijd, maar die trek je nog zo. Ja, en het wordt hier. Maar het is net in oog Joert, want het niveau lijkt gewoon goed heeg. Ja, mooie wedstrijd. Ja, daar staat er wel kleer. Ze hebben Galema. Ja, die... Bij een biersprong, toen 15 meter, maar het komt er nog net helemaal uit wat hij kent. Nee, Die titel omstreden, nou werd hij gewonnen. Lisse van de Graaf. Ja, ze krijgt Je hebt Piet Heidenskip, met coach toch Pieter Haanstra op dit stuit. Daarachter al vast even Isbrand Galema. Mij dadelijk onderslag. ja, en we zweer proeven, dat we maar zeggen. Dan zit je aardig safe. Tjerbe Galema, ken hij nog die hier een uitzetter maakt? Nee. Net lekker in de stok. Totaal net lekker in de stok. Nee, dit is net Sivilia met je worden. En dan baal je ervan, want je wil hier al je maximaal presteren. De Tomme giet wat achterover zetten, Sjen. Er kan een hoop misgaan. Maar name het cruciale moment is altijd de afzet en de insprong. Je moet er met 2 handen, je met 10 shirt. Je moet die dan met 10 oploeken, de voeten troswiepen. En dan van derde punt, minimaal 2 klimslagen. Dan kan je de stok stil klimmen. Klinkt alweer net zo moeilijk, maar neem van mij gewoon. In die luttele seconden kan er een hele hoop misgaan. Wat makkelijk weer kon ze het al wel. Ja, precies. Ja, Maar er ben maar een paar die dit kennen. En het ben een getrainde man. ja. Nou, maar Lisse van der Knaap, Ja, ik ben die benieuwd. steen die correct nog in de top 3, maar mijn trekje 58 is er net op die val. Nou, wat doet ze nou? Nee, die giet Briek. Oeh, en dat is dan toch echt verrassend, hè? Ja, Want in potentie ben er dus al 2 vrouwen die achter haar in het klassement zitten. Die hoort boven haar eindigen. klopt. Ja, en tredje 58 aan voren gesprongen. Daar is natuurlijk ook niks mis mee. Hè? Maar wie de kans groot was dat ze de finale hellen hier. Maar ja, dit ziet er technisch ook mooi uit. Hè? Het is een mooi lepperke. Maar je geeft het brik. Maar als dat net terug is. Oh. En zo komen we dus, ik sta gewoon bij de eerste verrassingen. Ja, Want elk FK gebeuren er dingen die wij net verwachten. nee, iemand Frederik, als je juist naar de top 3, Hilde van der Wij, Inger Haastra en Hanneke Wester, dan stiet op dit stuit in die top 3 Alleen nog Inger. alleen Inger Haastra. Die is nou blesseerd, hè? Ja, dus Hilde en Hanneke, die moeten het nou wel echt terugloeken. In het treden en alles beslissende sprong. En daar stiet dus wel wat druk op. En ook komen de toppers boven de jongen, want als je presteren kennen op het moment dat het echt maat onder maximale druk, dan ben je eigenlijk een grutten. Ja, Ja, karakteristiek van Weensum, die grote squash en piep op de achtergrond van in Mianema. dit decor. Dan weet je voor dadelijk, oh, dit is Weensum. Juist. De bult vult nog heel tijd wat on, het drippelt nog wat publiek bij. Die zo'n 150 man hebben we nog net, nevens mij. Het is al Nee, een daar stuk kunnen we voller wel bij. binnen hier, maar er binnen wel wat plakjes. Ja, en dan denkt Hilde van der Wij, komt het er dan nou uit? Ja, persoonlijk record van 14,69. Ja, ja, lijkt het net om. Heel erg gek. Hier komt Hilde van der Wij. Nog een keer. Nee. Nee, hij bloedt Ja, stil, dat hij is bloedt wel, stil, maar- maar hij gaat scheef. Ja. Och, dan hebben we nog een verrassing. Ja, Nou, Dan tot haar de dos op. krijg zelfs een tweede poging. En dan slaat het dat net. Liet ze de grip net op de stok. Daan de Vries. Herhaling. Daan de Vries. Nee, die verbetert hem echt net. Bloed dus neer op die 1680. Dat is voorlopig nog altijd de treden afstand, maar dat zullen we gauw verdwijnen. Zit op de skopstoel op het derde plakje. Dat weet hij. En dat is Giel Zielstra. Maar daar komt dan van. Ja, die gaat echt richting dat baltje. Want hij Ja. En dat betekent, nou die 16 meter, Of die zegt zo'n 3 dag van Gerrit Terpstra. ja, dan verbetert hij hem zelf ook. Dan had het. Hij stiel treden. Ja, precies. 24, maar hij pakt daar een mooie eind om een centimeters bij. Ja,
En weet ik dat ene Arend Veenstra in de Friese trui nog achter hem op. Ja, die moet in de boel nog rugloeken natuurlijk. Dus hij zit ik moet matten. Ja. Ik ken nou dus de ontknoping, want Van Adrie al mooi het einde van de tweede en alles beslissende ronde. Wie hier naar die finales? De sector bijzonder spijtig. Krijgt nog 11:24 op het bord, maar daarmee is het daar over. Jesper Demmer werd er ook aan de zetten van de polstok. Werkje wat natuurlijk heel precies komt. Michiel Sielstra 16:01 noteert. Dus de treden in de jongensgroep dus 16 meter. Ja, dan weet hij onmiddellijk, ik zit in de wachtkamer. Want van de man die achter hem komen, ben er al 12 verder. Maar die hier, Veenstra. En Inger Haastra, mijn team, weet nou al dat ze finalist is. Ja, dus dat is wel een lekkere gedachte van Inger. Dan krijg je toch een beetje vrij uit springen. Ze steert tweede en alleen nog Hanneke Wester kent er nou heen. Dus ze is minimaal treden. Ja, nee, dat klopt. Dat jouwt wel een stukje rust voor haar. En dan is nou de vraag, kan ze die leiding beroer nemen van Jeltske Terpstra? Op naar de tredje 89. Nee. Ik ga insprong misleiden. Dat zullen we dan hele protten bij de famkes. Waarom, weet ik net. Ik zie dat ooit maar eigenlijk mijn wedstrijden heel weinig. En Inger Bloedsteen. Nou ja, het is een orenwedstrijd of een gewone Ja, wedstrijd. dat zal het toch wezen, Frederik. En dat moet je leren, zo'n wedstrijd. Ja, Dat gebeurt net zo vaak. dat je de hand goed uitdroeg. Jesper Demmer. Kan die nog wat challenge? Nee. Dus zie ik het wel. Zie ik het de grens op. Dat zie je te maken. Maar hij wordt net beleend. De Fries kwam nog tot 15 meter. En ook voor Jesper Demmer zit het FK erop. Hanneke de vinder nog u daar bekend. Ze zullen gewoon voorbij de 269 minuten van Lanon Koor. Jongen. Dat is natuurlijk heel goed in. Ja, Jesper Demmer is klaar. Maar op de eerste batten stiet de topfavoriete bij de famkes. Ja, Hanneke Wester de pols te zetten. Het publiek houdt zuiver haast de adem in. Want ja, dit zijn al de eerste beslissende momenten hier in Ees. ja, ik denk dat we eerst Germ Terpstra rijden op de middelste batten. Die stiet klaar. En die had natuurlijk, wat zegt je, zo'n 30. Dit sluit de tweede positie. Douwe Abman nog voor hem. Maar hij is dus ook al best van de finale. Hij is ik best van de finale. Dat is voor Germ heel erg lekker. Minimaal treden. En Germ weer misschien in het begin van het seizoen niet de toch. Nou, op finale heb je mensen, ben ik wel blij. Maar ja, als je dan de NWM winnen en je winnen de Friesland Cup. Ja, dan ben je in één keer favoriet. En dan denk je, blikse kaart. Dus nou word ik en dat ik Fries jongenskampioen word. En dat is natuurlijk geheel logisch. Ja. Prima sportmentaliteit. Sympathiek, maar toch altijd winnen willen. En technisch een pronkje om nooit te zien. En de sprong van Germ Terpstra. En nou had hij hem te pakken. En nou had hij hem te pakken. Ja, dit is een fantastische sprong. Dit kan wel eens een nieuw persoonlijke record worden van Germ Ja, Terpstra. het zal maar kennen. Schiet op zandje 63. Jongen, dan Ja. lukt het in één keer helemaal. Ja, en hij liet even een slag rennen. Zo van, Gunstig. Ja, oorspronkelijk maar groer, of ja, niet? oké, dat ken. Dat, nou, Ik denk dat het daar al voorbij is. Maar eerst even. ja, dit is een heel belangrijk moment. Want Maar de Terpstra's die melden haar hier, hè? behalve als famkeskampioenen hebben Hanneke ik wel tipt als winnares van de Glezel Jepster. Dan moet het nou gebeuren en het gebeurt net. Wat, Sammy. En dan is dit een onvoorstelbare verrassing. Ja, Want zij stiert op een heel soort toto-formulier. Ja. Misschien zelfs wel voor de Glezel maar Hanneke Wester ja. springt haar meeste wedstrijdje op het FK. Ja. Nee, PR voor Germ Terpstra. Santje 69. Wilst Alwin Vonk. Hier ik afscheid neemt van dit FK. Ja, en die doet hem mooi gewoon een gooi naar de jongenstitel. Hè, met Santje 69. Van Broer en zus. Ja, die kan beide smijlen, want het is hun duivelloop. Ja, Jongen. Nou, laten we ons even waarom zien. Want je kan een protte goed. Het begint al bij een keurige insprong. precies. Maar hij viel even. Ik moet even stoppen, want komt de koer. Even zien. Ja, Ja, komt goed. ja. No zetten. Ja,
En dat is precies goed. Ja, super diertje. Om hem net hard te op het top en drukken. Ja, het is een Oh. super sprong. Werkelijk weer. Hier komen we voor. Ja, en wat bent dit al mooie beelden, jongens. En dan hebben we het nog maar over de jonkjes, hè? Ja, dit is toch genieten. Werkelijk weer. Nou, hoi, is ik al. Knap dier, jongen. Nou, hier is Samar kampioen worden. Ja, zo'n sprong. Stond je 69, dat is een prima afstand. Ja, dan markeert helemaal niks om. Een PR op het FK is hoe dan ook een superprestatie, maar waar wit zit er nog meer om. Ja, En daarmee Giet dus tuurlijk. Die groep presteert naar behoren en daar krijgen we nog Ja. twee man die daar nog boven staan in het klassement nog eerst. Absoluut. Maar net in de stand. Douwe Abma nou tweede. Ja, Maar we weten nog net. En wat is het antwoord van Douwe Abma? voorlopig is dat er net. Nee, helemaal net. Nee, Ik hoop net dat er blesseerd raken, want als je ook glieren bij die stok naar beneden, dan ontstaan er een paar rookwolken. En dan weer dikke bleren. Dikke blinden inderdaad. Want dat carbon wordt dan gloeiend heet. Ja. Dus ik hoop voor hem dat hij wel verder kan. Ja, daar gaan we wel van uit. Maar Dit brons, dit ja, dit is net prettig. Dat is duidelijk. Dit is bal heel voor die vervelend. meter. Wordt koeler. Ja, dat is weer. Maar ik denk dat het te laat is. Ja, Echt, wat ik... dit is sneu, hè? Ja, En dan is daar het laatste woord. On die orenfrieske trui, die nog geen finalist is, Arend Veenstra. Hij had jongen van zelfs dat Hanneke Westerdal sneuvel is in de Frieske trui. Ja. En hij, wat maar zien dat hij daar nog komt. Ja, maar eerst Fijke Stellingwerf in de oermoesklasse. Ja, Santje Jen 90 is daar de eerste aanstaan op nota van Arend Hulder. Van Koude. Eigenlijk in deze groep echt nog wel eens een 18 meter sprongje. Vrienden hier sprongen de oersklasse al een jongetje meter. ja, klopt. Nee, ze dat ze mal net. Dan moet de topklasses doen. Nog Maar wie net. weet. Ken nog. Wat wij kunnen. Nee. Mike Stellingwerf, hij heeft dat net op. Die mat ik risico nemen, maar nou stiert de stok te vier. Maar op nota vinden ze net. Ja, en nou zoeken we eens even in de holle schermwollen van Arend Veenstra op die middelste batten. Ja, wat coole kikker. Lid uiterlijk net volle shit, maar ik kan me voorstellen dat bij hem nou de zenuwen even trots lief gieren. Dan ben je het hele seizoen haast de beste. Ja, namelijk van beginnen gewoon die Frieske trui om mijn schouders gewoon. Ja. Zo'n record opkrikt naar 1827. 1827. Ja, als er dat joer doet, Ja. dan is er spekkeper. Precies. Maar ja, eerst maar eens in de finale. Ja, Had de stok een wereldsein voort. Dat Ja. betekent heel bot. is Die vergelijking bijvoorbeeld met Germ Terpstra, die had de stok haast recht op. precies. En dan springt hij de stok heel wijs uit en dan is hij toch vierde. Klopt. Dat vertekent. Maar goed, hij had het nog net niet in. Het zou natuurlijk fantastisch wezen. De dames Voor de finale. Als je het naar de finale, ja. Want dan hebben we dan natuurlijk de top 3 van het klassement. Mooie afstand. Hè? En Germ die het al op Santje 69 stiet. Dat prachtige persoonlijke record. verrassingen die erbij zitten. En ik, Maar goed, toch het maar eens onder deze druk, Arend. Dat is de vraag. Ja, 15-20, dat wie Ja, daar mag te echt min, daarbij is hij eerst vierde voorlopig. Ja, Maar het is ik vierde man, want hij maakt oer de 16 meter 0 in hinnen van Miguel Silstra. Nou ja, dat is normaal sprutsen. Een trainingssprongje met je hand. Maar ja, wat is normaal hier in wezen? nee, Niks. precies. Niks is hier normaal. Het moet alweer klappen. Arend Veenstra in zijn laatste voorronde sprong. Oeh, Nee. kinderen dat nog inhalen, dan moet er een slagen meisje, hè? Nee. Oeh, ik vrees met grote vrezen, maar ik denk dat het misgaat. Zo. Dit is nevens mij geen 16 meter. Nee, ik ben er heel bang voor. Nee, dit is het net. Ja, maar mooie net. We moeten het even een slagje om je arm houden, Ja. maar het zou me verwonderen. Ja, goh, het zult erom spannen. Krijg net, maar ik denk dat het maar 15 jongen toch wel ophoudt, ik eerlijk ben. Nou, dan hebben we het toch. Ja, En er alle mooi protemezen die hele total al de prullenbakjes met je kennen. ja. 16-06 op het nipperke dus, Hoi, Arend hoi. Veenstra. Oh, Nou ja, dan kun je echt nog wel Fries kampioen ik worden. zou direct zeggen, wat gaat dit belangrijk wezen? Oh, dat is verschrikkelijk. Hagen Hulder van de eerste sprong van de dijk. Hagen Hulder. En daar kennen we hem weer. Ja, daar is hij. Fantastisch. Dik voor die
Ja, ja. Lieden Hinne, die op 0 meter leidt. Dit is de Agen, zouden we hem kennen. Super. De kampioenschapspringer. En wat kende dan het omheen, hè? Ja, nee, dat klim verleert nooit. De kunst is voor hem altijd de derde punt voorbij. Ja, otter dat ik had. Hij is zo vlug als water. Hij gliert omheen. Licht en sterk. Ja. En sjurres, wat had die man nu gezegd? Applaus voor Agen. 9 meter 74. 9 meter 71. 4 bij de vierste afstand van de Dijnhoornota. En nou Ja, nee. stiert hij in beeld. De eerste finalist de bekend. finale. Ja, dat wordt heel raar. Ze is nooit het zo'n fantastische wedstrijd geweest bij de topklasses. Nou, dit is mooi. Hij biedt hem in beeld. Ja. 71. Ja, die Ja. wordt natuurlijk een pittig hier achter de keren. De familie Hulder. 1971. Dat is toch een fantastische sprong, Jerry Joert. Ja. Ik ging de net wedstrijd dan als vorig jaar. Nou, dan dat weer de ontknoping van het eerste blok. Met een Arend Veenstra die op het nipperke nog binnen jongens naar de finale gaat. En een Agen Hulder die het snel heeft. Want hij is echt het hele seizoen nog net zo via West. Dat hij de vorm had op de dij dat het mat. Dat brengt dus in de drie volgende categorieën te beginnen. Bij de vrouw, je mag zeggen, Tirza Bosma van Snits. Zij is op de list gekomen omdat haar vriendinnen, collega Leerpster, Maureen Poys blesseerd rekken is en afvallen is. Zij mij beziekje mij naar de vrouwensfinale te leren. Nou, ze begint rustig, maar in elk geval droeg en had nog een peersprong. Daar werd hij dus helemaal in. Ja, nee, je moet weten van me komen, maar heerlijk. Jochetje niet in de zandig. Ja, daar zit je toch een beetje op de hoop in en op de wacht zien. Ja, dit is echt een bijzondere springer, want die had Thomas die nog maar een beetje in de stak onzet. Oké. Die een tosklos Lichtzinnig. had speciaal Freed nog een keer traind van Kim is wel vertrouwd, maar van het is vertrouwen. gelukkig wat een beetje tafel, dus hij is hier gelukkig, maar Ja. ja die is al even schrokken. En daarom gaan jongens als Anne Galema en Isbrand te staan, net van niks. Nee, een beetje, ja. Krekkersbit hockey, want die stok die is het hockey er zo. Nee, bliksemkaarten en de Tosken en de nog op wijzen. Jarno Hoekstra. De nummer 8 uit de competitie dus. Begint, nou, redelijk. Ja, 7 sprongje. even weer oud achter. Maar die weet ik dat de stok een aardig eindje verder het wetter in kent. Het eigenlijk niks te verlengen. Jongen. Dus We halen een soort lidse climax al gewoon eigenlijk met die Nou ja. laatste ronde. Want We dachten dat we twee klassementsleerders kwijt winnen. Behalve Hanneke Wester natuurlijk, ik Arend Veenstra. Dat rint dan mooie sisser over Arend Veenstra. 4 centimeter. Ja, en natuurlijk sneu. Maar je misleert een sprong, hè? Precies, van Michiel Zielstra. Maar ja, En nu is alles in één met mogen. ja, ik denk dat Gerrit Terpstra die 5 centimeter wel heel jammer vindt. Ik eerlijk ben. Want, en Douwe maar misschien ook wel. Maar goed, Ja, dit balsje, dit leidt op 19 meter. 71. Dit is een prachtig mikpunt van al die topklassers die nou in actie komen. Want daar wil Elsen hier oer hinnen. Dat broek is eigenlijk als richtpunt. Daarom is het natuurlijk heel belangrijk dat het balsje op de juiste plek leidt. Net ongeveer, maar precies. Hè, dat kun je die meters regelen. ja. En dan weet echt het publiek onmiddellijk hoe ver dat ze zijn. Boukje, de boer van het Heidenskip. Oeh, die heeft mooi staren hoor, maar Briek. Schande voor haar. Is ik dan wel breed? Maar toch, hij stiert net vier van het goede plak. Nee, Boukje kiet ervoor. Stefan Dauma bij de junioren. Prachtige groep daar. Ik een PR van over de 18 meter, hè? Ja, zeker. En ik dacht dat Stefan het hij net in een wedstrijd won dit hier bij de junioren. Ja, dacht ik Ik al. hier hield het Ja, in de dooiwinning. En zou dus opbouwen naar de top. Ja, de juniorengroep is bijzonder aardig dit hier. Voor hier bij vrouwen Tessa Kramer. Fietsen die elkaar op naar Grutte Hechten. Ja, dit weer vliegen hier de grote verrassing van de voorronde. Bouke de Jong met hoofdletter J.
Bij de jongens is het Toen sprong hij zijn PR, hè? Joontje Santig leefde hij op het FK en hij had heel lang daarmee de leider in de wedstrijd west. Ja. Begint nou wat rustiger. die kennen een titelverdediging. Pieter ik net, want zij zit nog in je oor. Bewaar het misschien nog wat voor de tweede en derde sprong. Maar ja, hij is dit hier gewoon vleet die weer omgesloten. Zit er hier gewoon als topklasse, dus hij had hem al meegewerkt. Ja, nee, absoluut. Keurig. Serieus met de sport bezig. Concentratie bij Stefan Down. En een redelijke eerste sprong. Oer die line heen van 15 meter. Nou ja, een opbouwsprongje, laten we dat maar zeggen. Ja, de eerste sprong even de boel uittaasten. En dan in de tweede en derde sprong probeerde hij de wereldsprong te mooi zien, weet je, zijn zin on hebt. Dat is meestal de tactiek. Dus die nog steeds een beetje binnen druppelje komt het publiek. Er is inderdaad nog wat ruimte op het bult. Die zo'n 150 man. Die tax hebben we nog net. Het grote voordeel is, als je jou één keer binnen, dan ben je ook direct op het festivalterrein. Want direct naar horen in live muziek. Pizza, barbecue. Die gaat dat er dan voorbij. En dat kan als je een evenementenvergunning hebt. In dit geval. Super. Femke Brouwer van Adem, voor mij een nij gezicht het hier, maar ontwikkelt haar fantastisch. Ja. Mooi PR hè, van 1522. Daar markeert niks om. Sterker nog, als het Joert zo'n sprong maakt, nou, dan zul ik gevestigde orde toch even schrikken. Dus we binnen benijd Femke. Uit Adem, wat stoot er Joert van Makkers. Ik zei lid van deze afdeling hier in Weesum. Prima onderin, mooi geconcentreerd insprong, polstokstiek, nog wat er dichtbij. Maar dit is wel een sprong best echt via de markees. Ja, dus als eerste sprong, prima Femke Brouwer. Komt in de buurt van dat baltje wat er leidt van de Famkes. Nou ja, dan hebben we toch oer een afstand van tredje. We zullen eerst even naar de regerend Fries kampioen, Rutger Piersma. En dat er het werd, nee, voorlopig net. Nog net. We dachten het in het wetter. Maar wel een mooie sprong maar met ging. Dus waar weet wat er straks nog bij komt. Ja, hij had de eigenaardige gewoonte om zijn vierste sprong van het seizoen altijd te bewaren voor het FK. Ja. Terwijl Lien een persoonlijk record, 2014. Precies. En Vlien hier, 20-0 weken nog voor de Friese titel zelfs. Dus deze man, ja, daar kunnen we nog wel wat van verwachten. Ja. Peter Faber van de afdeling Griepsjerk. Bij de junior. Kan die zijn beste sprong eruit persen? Nou, dit doet er heel aardig, hè? Dit is een heel leuk begin van de wedstrijd van Peter Faber. Want ik dit al richting dat blauwe baltje. Santje 69 is dat baltje van Germ Terpstra van de jongens. Nou, daar komt hij in de buurt, een beetje minder, maar een dikke centimeter dus. En dat is bij de junioren op dit start gewoon de vierste nota. Ja, ik nog maar het redden, maar dat had er dit seizoen nog net zo vaak helle. Kan wat stroef bij hem dit hier. Ja, de drukte met studie en werkzaamheden. Maar hij liet het krek op tijd. De vorm weer wat waarom voor de haar. Santje 37 voor Peter Faber. En dat is gewoon prima, voorlopig. Nederlands en Fries Famkes kampioen van 2009. Ek van Aardelen, Griepsjerk. Ja, maar je wordt wat ouder. En dan daar is het van de Famkes bij de Froli. Ja, en ze moeten het op jou dus, hè? Ja, maar bloedvol en outsider, hè, deze Femke Rispers. Ja, en had haar beste resultaten in de laatste wedstrijden weer hellen. Dus Precies, vormidder. zij zou zomaar finalisten willen kennen, jij Joert. Ja, net met deze sprong. Ja, en dan de man die het vliegen hier alle records verbruts. Klassementsrecord vestigde. Nee, PR van oer de 21 een hele meter. En dit hier nog net één wedstrijd won. Nee, het is een vreemde vogel. Dat mag toch wel zeggen, Isbrand Galen. Maar dat met alle respect, want een kleurrijk figuur, dat zeker. Maar ja, die ene keer is het echt alles een seizoen lang. En dit hier schuift hem qua afstand minder. En toch, Joet, Kunnen samen winnen. hij kan samen winnen. Het is, wat dat betreft,
ik nou zo hij wil. Ja, en wat kent deze man? Wietse Steensma bij de junioren. Hij sprong Vliegen hier nog in de jongenstocht. Ja, klopt. En toen ik nadrukkelijk aanwezig. En nou dus gewoon de nummer 5 van de huidige juniorengroep. Dat is keurig als eerste junior. En als hij een goede dij had, Ja, dan wist het net. En dan stiert hij ook in de top draaien. hij zit natuurlijk in een hele sterke lichting. Dus dan moest zeker als van de jongetjes komt naar de junioren. Eerst even nog wennen. Maar Isbrand Galema voor zijn eerste FK-sprong. Ken hij hier direct wat zal hebben? Nou, dat denk ik wel. Dit keer wel eens de beste sprong van Isbrand Galema. Ja. Onvoorstelbaar. Safir is er het hele hier nog net best. nee. En hij had het dus bewaren van Meesem. Dit is toch geweldig. Als een vikingstrijder internationaal langs het publiek. Je zult er benauwd voor worden. Dit is een flashback, want die is zijn broer dat de Perelin net. Maar dit is wel prachtig. Sjuggenzoon, wat een schitterende opnames wederom. En dan, maar die wapperende manen, komt Superman hier de polstok in. Net Ian had de stok, Safir in de beter staan als Isbrand Galema. Maar goed, krijg maar eens hoe die de punt. En show die focus. Ja, show de slagen. En we maken 20 meter 32 en nog een einde koers. Dus Precies. dit is een fantastisch begin voor Isbrand Galema. Ja, En het is nog maar zijn eerste sprong. nee, heerlijk. Tje. Tussen de Erensuit, een kopje erbij. 32. Ja, heerlijk. Roem de eerste van zijn hele seizoen op nota. Ja, En Pietrix Westra. Vliegen hier nog, Fries kampioen bij de Famkes. ja, zeker. En nou, wat kunnen ze bij de vrouwen? Nou, Nou, ze doet in ieder geval in die weer uitstekend mooi. ja, dit is echt een degelijk begin. Precies. Niks mis mee. Goh, Isbrand Galema. Ja, Die had nee. zijn Tokio-kapsel nog in stijl. Ja. Ja, ik denk dat dat nooit weer oorschiet naar Joet. Even naar de broer en naar Hannes Carrion. Ja, dit is ik niet met Dirk Krol. Dat is een knaap. Vond dit hier in je wedstrijd. Ben jij van 78 sprongen toen. Tiert op een heupkriet. Dan kende ik een heel mooi springen. Maar nee, de stap is niet te vier. Net in deze sprong. Nee. Goh. Nou, dan weten jullie de senioren ook bij zo'n daar binnen. Er zijn 2 senioren die dit al hun beste dij hadden. Dat zijn Aga Hulder met Jontje in 70 en Isbrand Galema met 20-32. En dat brengt ons bij Jan Teerde Nauta in de topklasse. Ja, Jan Teerde begon geweldig. Hè. De eerste wedstrijd. Wanneer maar het seizoen begon toen hij al 2 overwinningen. Daarna waard het wat rustiger, zullen we maar zeggen. Zijn beste seizoenprestatie, 1991 op 24 juli in Drielst. Ja, de stok die gaat echt al naar die 9 meter in het aan. Ik denk een romme 8 meter. En dat is van Jan Teerde een prima begin van deze wedstrijd. Klopt, het giet alweer wat te rap. Stok hebben we het verder. Maar juist al hanteer ik wel het gebaarke van nou, je kent wel mooi uit te futten. Ja. Nee, het lijkt dat de spirit goed is bij de man, Frederik. Ja, en deze dame dan. Ja. Dit is gewoon de regerend Nederlands kampioen. Hè? Zeker Je weten. hebt verleden hier in de allerlaatste wedstrijd voor het eerst oer de Santje meter, Santje 08. Ja. En dat levert haar de Nederlandse titel op. En toch wordt zij net neemt als de favoriet bij de vrouwen in Friesland. Nee, Maar vlak ze net uit. ik zoek eigenlijk Cesar, dat is een beetje vreemd. Dit hier is beste prestatie, zegt je 0-2. Ja, dat is toch ik een heel mooi. Zie, is dit een PR van 1626? Nou, dat is nog van verleden dier. Ja, dat is nog net helemaal goed door de regie bijwerken, maar dat voor jou Santje is het. 08. Even voor de meeschrijvers. Santje 08 is het PR van Sigrid Bokma. Ja. Leert op het NK Vlinier. En nou dus in actie hier op het FK. Daar komt Sigrid. En dit ligt Ja, het keurig, hè? Dit ligt het keurig. En dit is voortdurend Roem de vierste sprong van de dij op die batten. Ja, Sigrid Bokma meldt zich gewoon bij wedstrijd in de top van het Vrouwelijks Leppen. Hier voor Sigrid. ja, Minne Smit. De man die vorm. Zullen we dan net PR? Ja, de junior die vorm momenteel. Dat is geweldig. Binnen Smit. Al jarenlang ontwerpen, maar dit hier toch echt bemoeit er een mooi de top bij de junioren. Net te winnen. Maar er wordt een jongetje beter te spelen.
Kan hij... Ja, zo, daar had er hem al. Daar had er hem al. Daar komt Dennis Smit weer om. Want dat is toch weer... Sjurs. En hij direct de eerste afskaan op de middelste batten. Hij bevestigt de goede vorm. De man hier uit Weesum op zijn thuisbatten. En wat zou dat van deze club leuk zijn. Hè? Dat ze weer eens een winnaar uit eigen dorp hier begroeten mochten. Klopt. Maar ze sowieso natuurlijk de beide Terpstraat zijn binnen lid van deze vereniging. Broekstraat. De Friese recordhouder dan. De kerstverse Hoyt van een prachtige dochterzijder. Ja, mooier Famke weer net. Nou, dat lopen. Dat het de looks van mij maar het dan. Dan is dat wel goed. Naart, jongen. Hij kan samen op een roze wolkje zitten nog. En springt er dan ik jou helemaal vrij uit, dat in de vraag. Friese recordhouder. Sjurs. En hij had hem te pakken. En naar Bronsma had hem te pakken. En het gaat door de 21 meter. En hij verpulvert elke statistiek op nota. Want dit is de eerste sprong op nota van Friesland. Dikke 21 meter notering. Jongen. Misschien maak je er eerst heid van worden. Ja. Al de raas dit gaat. Ja, daar komt haast een meter bij. Als de liefste meter verder dan Isbrand Galema, denk ik. Nou. Waar komt dit uit? Dit is titelmateriaal, hè? Wat een wedstrijd, jongens. Hulder begint met jochetje 29. En wat een focus. De eerste sprong. Geweldig. 21 meter, 29 voor... 21, 4 uit de eerste sprong in Friesland dit seizoen. Ja. En dat brengt u in de vierde. En hier zullen we maar het verloop. Ja, en dat giet al nog wat eraf. Ja, Naart Bronsma. Jongen. Een droombegin van Naart Bronsma. En nu staat voor alles op scherp. Want iedereen mag verder springen dan als ze het hele seizoen nog nodig hadden. Ja, zo simpel is het. Goh. Heerlijke wedstrijd hebben die senioren. Wat doet dit mij? De junioren worden die meenam in deze positieve vibe met die monsterachtige afstand. Rutger Haanstra. Een absolute titelkandidaat. En ik een heel mooi begin van Rutger Haanstra. Ja. Precies. Ja. Meneer Smit kwam niet eens correct tot Santje 98. En het zou me niks verbazen. Als dit... Ik zand je nacht een jochel weer. Dan komt dat lintje. Ja. Het komt duidelijk te snel, te hut. Maar technisch een hele mooie sprong. Had nog een heel eind top oer. Ja. Nou, zit het maar. Het zal er bij de achtje wezen. Het gaat hut, jongens. Het gaat Helge Tuggelijk. Johan net jongen wat Marit van der Wal niet krijgt. Die ik meld jou dat hij tot tredje 49 kwam. Dat is voorlopig het tweede plak. Want daar gaat onder leiding Sigrid Bokma met 14,89. En dit is Arne Galema, de man die een Perilien het FK Iepen met een 21 meter sprong. Toen de titel pakte. Ja. Nou shocked dat zijn tweelingbroer Isbrand al over de 20 meter weer. En dat zijn collega Naart Bronsma al over de 21 weer. En hij mag in de buurt van zijn PR komen, want we daar winnen. Eerst maar eens richting die top 5. Eerst maar eens naar die finale. En daarvan moet je toch echt al aardig. Ja, dit ziet er echt goed uit, hè? Dit ziet er echt goed uit. Ja, degelijke sprong. Het eerste eindje nog een beetje te vlug. Maar wel roem op de 9 meter. En dan weer we nu al meters verder als het eindklassement van verleden jaar. Ja, een hele orde wedstrijd. Just het dan alles. Er is een hele orde spirit op een of andere manier. Ik vind dit niet zo mooi. Tessa Kramer. De blik niet onregalen bij me hier. Zo van meesken. Je bent er net voor mij al, jongen. Nou, laten we het net hopen. De titelverdedigster. Kampioenen, ja. Zij heeft er Erik. Vliene hier pakte zij verrassend die Friese titel. En nu is ze misschien wel topfavoriet. Maar kan zij voor wat snel zitten? Ik ratte vlug. Ja. Nee, een rustig begin voor Tessa Kramer. Zo maar de opbouw te meidje had. En hier, wat kan wissen. Maar die Tomme, dat is de vraag. Hoe gaat die insprong? Die gaat knap. Die gaat knap. Krijg de vinger bij de baan. Het klimmen, dat gaat goed. Het lijkt het net wat een les van Klim had. Dat is het gunstige. Dat is weer, de Orne weer natuurlijk voorzichtig, maar die insprong. Nou, dan wordt straks die stok justjes dichterbij.
En dan komt het denk ik goed met wissen. Liek het dat in ieder geval die Tomme maar gehad. En Rutger Haastra weer dan ook goed van Santje 94. Die heeft dus 3 centimeter minder dan Minne Smit. Dat kan belangrijke centimeters wijzen. En hier zien we de leider in het klassement bij de senioren. Ja, deze man die kent natuurlijk historisch kriel. Want er is ooit Ian Lepper geweest die als jonkje en als junior en als senior die Friese titel pakte. Dat is vierwerper Rimmer Abma. Maar Sietse Bokma die had als jonkje en als junior die titel al in de boezen. Had nou als senior van het eerste klassement en in alle klassen al wel. Dus er ontbreekt nog één denkje. En dat is hier de Friese titel. Maar die maakt een fantastisch naar PR springen. Wil hij daar nou Jood nog kans op meidje? Ja. Ja, ik zeg net dat het onmogelijk is, maar het is net makkelijk. Nou, ik wil wel eens helemaal bovenin de stok zien en dan gestrekt eruit. Met er dan ook uitkomt. Ja. Want collega's van hem die zeggen dat deze geweldige Sietse Bokma dan net verder springen kan dan ongeveer 21-30. Nou, dat zullen we nog wijzen. Dat zullen we op dit stukje nog wijzen. De eerste sprong van Sietse Bokma. Nee, dat misleert die insprong die zakkert voort. Hij gaat te vlug hoor. Hoe? Ja. Nee. En misschien de meesten kunnen nou vragen, hoe kent dat dan? Sietse springt nog op de ouderwetse manier. Het de polstok net zo vier uit de hand als bijvoorbeeld de jongens van Galema, als Naar Brongersma, als Sokkerman. En terwijl die polstok dan zo stik dichterbij staat, ja, is het logisch dat je dus, als je bij de bob inzet, dat diegene die de stok volle verder in het wetter heeft natuurlijk een vastsprong. Nou, dan hebben we alle deelnemers van het tweede blok 1 keer in actie zien. En dat brengt u bij een volgende tussenbalans. Tessa Kramer is correct bij de vrouwen. Noteerde Tretjen Seizen Santos. Die heeft toch gewoon tweede mee. Ja. Nog voor Marit van der Wal met Tretje 49. En daar op de eerste plak Sigrid Bokma. 489. Netjes. Hier onder leiding. Bij de juniorengroep hebben we natuurlijk een paar prachtsprongen jongen. De eerste van Minne Smit, Santje 98. Rutger Haastra tweede met Santje 95. En daar toch verrassend op een derde plak verlopen. Peter Faber met Santje 30. Ja, en in de topklasse. Wat een heerlijke eerste ronde. Ja. Jongen, fantastisch. In de topklasse noteren we 21-29 van Naar Bronsma, 20-32 van Isbrand Galema en daar is Tredde Anne Galema. Bij Jontje 49. Ja. Gerben Brouwer, zijn tweede sprong. Nou, 4-24 in zijn eerste. Hij zult hier net volle winst boeken. Bloed voorlopig hing hier in het ondereind van die junioren topklasse. En van de meesten thuis de beste treien vrouwen, de beste treien junioren en de beste 5 senioren. Die gaan naar de finale. Dus bij de senioren ben dat er 5. Omdat er ik simpelweg volle meer senioren mooi doggen dan junioren en vrouwen en famkes en jongens. Tirza Bosma van haar tweede FK-sprong. En het gaat al wel rustig oor al en het gaat u koers. Alve 89 in de eerste sprong. Nou, een wiertsprong. Brengt haar net verder als zo'n plek. Nou, Jarno Hoekstra. Werdrieging. Maar nu zit de stok al te 4. Bertenies krijgt nog wat te dichtbij stier. Ja. Kamer nog tot 16-92. En dan stier ik hem al 5e in de topklasse. Maar daar zit ik nog een Agen Hulder boven. Maar Jontje 79, laten we dat net vergeten. Die zoeken gewoon overal gewoon trainen staan. Zeker weten. En ik vond het zo mooi, die verhalen over Sietse. Dat die natuurlijk, die is jongenskampioen, is juniorenkampioen. Maar dat is Agen Hulder, hè? Die is ik Fries jongenskampioen en Fries juniorenkampioen. Ja. Dus die ken in potentie datzelfde keuzje. Nou ja, dat bloed uniek natuurlijk. Heel makkelijk. Ja, dat jullie hebben dat hier nog maar oprijden heeft in de vorm van Rimmer, maar dat zou je nog. Het gebeurt ik haast nooit. Nee. Heel vaak ben je of betierd goed, precies, of je wordt pas letter goed. Ja. Maar in alle klassementen winnen, dat is een zeldzaam. Ja, klopt, dat is een bus. Stefan Dauma. Ja, 18-32 als PR. Stefan Dauma. Het niks te verlengen. Als er dat Joerts leert, dan zit er voorlopig in elk geval in de top 3. Want de ondergrens leidt heeg. Ja, Santje 30 is nodig voorlopig om in de top 3 te komen.
En dat is ik van deze jongens toch een redelijke opjefte. Ja, Blikse Katers. Dat is een mooie sprong. Net onmogelijk, zeker net. Ziet er al beter uit, maar kan er hem recht houden? Nee. Die sprong toch tussen even. Nee, de spanning groeit. Ja, De druk groeit. En ja, bij de ene leper brengt dat onvermoede krachten boven en oren die slaan in de krant. Maar de echte toppers die staan op sokkendagen. ja, als je de top 3 op dit stuit juggen, dan is dat. Dan is dat ik de top draaien. De top 3 van het klassement. Wel in de valgorde, maar dat terzijde. Ja. Maar dat kan allemaal zwak in hoe de kop. Dus Wat kan Boukje de Boer? Haar eerste sprong eindigen boeten de sector. Net opmeten wil dat ze. Daarmee voorlopig dus achtste, maar het wel 3 ging in. ja, En je nog aardig verder. Maar het zal net genoeg wezen om de top 3 angst in te boezemen. nee, op dit stuit zeker nog net. Bouke de Jong. Bouke de Jong? Nee. Nee. De man van Joontje Zondag van Vlienier. Dat moet er nog wel een keer aan. Ja, want is de vijfde afstand 16-92 voor Jarno Hoekstra? Nee hè, want Aangevulde zit er nog boven. Ja. Hè? Die Joontje 21. Oké. Dus Ja, maar ik ga tot de vijfde afstand. ja, maar dat is nou in de vierde afstand in de topklasse. Dus dan is dat de nummer 4. Dat is 1860 van Jan Terenau. Voorlopig. Precies, dat is hem. 1860. Peter Faber. Ja, dat PR 1867, dat leerde er 2 lint denk ik in het Heidenskip. We leveren hem zijn eerste interview op. We moesten hem met 4 man voor de camera slepen, want hij boer net. Had het al die keurig zijn verhaaltje die ja. Maar had nooit met zijn 4 sprongen toen. Ik zal het denken, maar ik ben van de camera. Ja, lid maar. Maar hij springt een lekkere wedstrijd voorlopig, hè? En dit ziet er wennen dan aardig uit. Nee, Nee, het is van Peter Faber in elk geval zijn beste wedstrijd van de Iron Nota. Nou al, met de waarsprong. Maar nog net genoeg om een ongeval te doen op de top 12. Bloed dus minimaal treden voorlopig. En zolang er niemand er voorbij gaat, Wils we melden kennen dat Boukje de Boer bij de vrouwen nou 13 meter 15 noteerde. Maar ja, dat is Joeterdij gewoon net meer dan een 6e plak. Rutger Piersma. Ja, 18 meter 60 is dus de drompel op het stuit. Ja, dat is van Rutger toch een putje dat moet lukken. De One Day Fly won Ian Westry de senior. Maar dat weer wel het FK. Zeker weten. Is dus al een jaar lang Fries kampioen. Ja, eeuwige roem. En nog steeds. En ze moeten hem er eerst maar al hebben, maar had nog een heel dik PR nodig. En dit ziet er al een stuk beter uit. Ja, maar Giet, nood eraan. Ja, laat het doorkomen op zijn tweede poging. En dan moeten we maar eens even zien wat er nog hier zit voor Rutger. Een soort media-aandacht krijgen. En eerst hebben we Femke Brouwer. Tje. Van Aren. Ah, jammer dat ze dan 4 uit koers gaat, helemaal naar links. Dan zit die topsprong er net in. Tredje 40 in natuurlijk dicht bij de tredje 49, de tweede positie. Maar ik Femke heeft dus nog een tweede poging. En dat is de kunst. Ja, het is nog net de dij van Rutger Aanstra. Ach, Rutger Piersma, sorry. Precies. Die speelt allemaal. Ziet er net alle keer aan. Ja, nee. Nee, een lok op deze ook als hij. Ja, een hele grote familie. Maar ja, hij had nog een sprong. Ja. En hij is gewend om op het FK altijd 20 meter te zetten. Dus dat kan nog. Ja, Die van Kramer is de Fries kampioen te winnen. de top 3 bij de junioren. Santje 31, Santje 94, Santje 98. Nou, we naderen dus de 18 meter. En bij de senioren Joentje meter 84. Dus 2 Friese titels heeft hij al op zak. Vorig jaar weer de juniorenkampioen. Dat is even zien, wie weer het vorig jaar. En hier weer de Rutger Haanstra, maar 18 meter 30. 12 centimeter. 12 centimeter verder als de jongenskampioen Wisse Broekstra toen. Ja, maar die 1828. Ja, precies. Maar die is nog een junior. Ja, Dus nou springen ze het in. Maar hele mooie jonge juniorengroep.
Steeds maar. Al een beetje meer dreiging, maar Ja, ik zeker. denk genoeg om de top schrik onder te jagen. Maar Wietse dacht al van ja, dit toch nog iets te rap. Goh, wat zou er omgaan nou in Isbrand Galema? Ja, hij had al het beste sprong van het hele seizoen. Nou al snelheid, Ja. maar Nee, je won nog meer natuurlijk. volgens net dat PR, Ja. dat leepte er hier in Wensum op een Wensdionne. Precies. Vorig jaar, hè? Dus hij weet dat het je kent. Ja, de accommodatie luidt hem wel. Goeie loop van Isbrand Galema. Kan er hem nou weer hoe die de punt krijgen? Blunder, het ziet er wel aardig uit, alleen hij loopt hem nou scheef, vrees ik. Ja, maar de vorm in de rooi, hoor. Dat is duidelijk. Het is mij gemaakt een dikke 9 meter. Ja, maar hij verbetert hem nou even net. Maar zit lekker in de wedstrijd. Zeker weten. Man van Galema binnen inmiddels ik volgens mij 26 hier. Jong. Categorie oud is het. Nou, dat is wat hallo. Misschien wat te oneerbiedig. Maar ja, Nou, ze zijn in ieder geval nog zo sterk als hier. precies. Joris, prachtige zweefvazen, maar jongen, ik hoe briek attergeert. Ja, net wel roept in de- niet Pols is rjocht. Precies. Net erop in de klap en ik net meer raak qua klimmen. Nee, had geen doel om terug te klimmen. Nee. Krijgt het er dan net bij. Nou, even nog wel eens. Mijn coach Ries van der Wal. Ja, en Femke Rispens. Ja, is dat PR juist, zegt je met een jongetje. Ja, Ze volgens mij als Famke sprongen. had ik al per dikke 15 meters noteerd dit seizoen. Vooral in de laatste wedstrijd. Ze won de laatste wedstrijd in Griepskerk. Haar eerste overwinning bij de vrouwen Ja, hier. precies. Dus ja, qua dat, Sonja ze de farm is er op het juiste moment. Ja, Maar let het maar even. Zien die daar? Nou, het is zo daar. Ja, dit is hem. Dit is hem van Femke Rispens. Jongen, jongen. Fantastische sprong van Femke Rispens. op de linie van 16 meter. Ja, Oh, hallo. dat is pieken op het juiste moment. Ja, Maar dat lijkt zich niet misschien omdat het even omheen dit. Nou, daar kan ze alle keer onder de bak nou. Riemendur Krol van de junioren. Ken die de top draaien binnen knallen? Dat shutter ik net goed uit. Ja. Ja. Zo, ik lekker hè. Ik denk, ik moet wel winnen. Ik moet de 18 meter daar. Precies. Wat een centimeter spul daar. En ze willen de alle categorieën voort Ja. op een kop zetten. Want Femke Rispens, ja, ik doorhaast ze dit in de te klappen afstand van de titel. Absoluut. Ja. Hè, vorig hier waar. 6 meter trekje, maakt de hand. 6 kilometer trekje voor Femke Rispens. Dik mij onder de leiding. Ja, en dat persoonlijke record is 16 meter een jongetje. Het ze voor mij een sprong als Famke. Hoe zijn bij de vang? Jan Terenauta in de topklasse. Ken die mij in dit geweld? Ja, dit werd een heel aardige sprong, maar het is net genoeg nog. Sprong, maar nog zo'n stapje stenen. Wiels we nog melden kennen dat Isbrand Galeman is krijgt toch eind koers gewoon nog 56 noteert. Ja, dat is keurig. Dat wie Vlien hier gewoon finale plakken. Ja, klopt. Nou, wat Femke. Is voorlopig de sprong van de wedstrijd bij de vrouwen. De stok staat gewoon helemaal stil. Wat is dit heerlijk. En dat had je dus nodig om die laatste slagen. En ja, ze weet het, ze weet het. Het zet de hoorn het eerst op het top, hè? Nee, jongens. Dat ze straks nog jusjes meer tijd krijgt. Maar ja, Maar Samuel jocht. Ja, die- Saastarig. die smuilker is er net met Aubing bij. Goh, Jongen, jongen. supersprong van Femke Rispens. Ja, ik denk toch dat Sigrid Marit en Tessa hier even behoorlijk van schrikken. Sinds van mijn misschien wel verwachten, maar net van deze Femke Rispens. Het ziet er ook wat onder komen. Ja, Ja, maar dan het zou je komt dus er goed uit. De vorm is er. Ja. Want ze won natuurlijk Ingrid Sjerk, maar ja, dat weer 488. Dat is toch wat oors. Ja, dan wordt van Pieter Frederik Westra. Die maakt mij in het geweld, maar Ja. die komt er net in de buurt, ja. Nee, de stok iets vast uit de woord. Eerst bij de vrouwen natuurlijk. Vliegen hier nog Famkes kampioen. Ja, Dus ja, die krijgt haar titel nog wel in deze categorie. Maar die zucht ik dat het niveau bij de vrouwen heen glijdt. ja, fantastisch. Ja, Springt er net iets bij, centimeter 41. Bloed op 68 steen, vierde plakje, maar dat is natuurlijk een gevaar. Johan nog te goede van Huis.
de afstand van Riemer Dirk Krol. En die valt me dan toch. Oh, dan had die lijn net goed mee. Ja. Het is maar Santje 84. Ja. En daar is hij maar treden mee. Ik kijk wat is die skummaat, hè? Hij kwam op de line. Ja. Maar helemaal nooit gespeeld. Middensmit nog steeds de leider. Maar Santje 98. Ken daar nou wat bij? Net in deze sprong. Net. Even een verkoelende duik. Ja. Nou, omklaaien, skinnen kleren aan. En dan ga je nog een trede rondesprong te goed. Naar hoe? Broosma heeft dit weer klaar. Jongen. PR had er hier ook weer 2 Het Friese record. Toen hij in de allerlaatste finale sprong oer tevens op me heen. Die hier 21-39. Dan ben je altijd Fries kampioen, behalve die dag. Precies. En wat kan dat Bronsma? Nou, dit zit er weg hoe het doet. Dit zit er weg hoe het doet, ja. En het is minder 4, maar weer een prima sprong. Ik denk de tweede afstand van de wedstrijd. Het is hier een eerste sprong voor jou. Ja, hij is hier. Het is de dag van dat geloof ik. Absolute klasbak op dit moment. Ja. Jumping heet hij. Jongen. Wat zegt die vrouw trotwijzen? Of die vriendinnen, hè, niet van de televisie zit, maar dan liet ze waarschijnlijk van. Nou, Zullen ze wat hij die doet? let op eens wat hij die doet. En, Hij die ja, gleed. dan liet ze zelf wat denken. Dat komt minder, dat is wel aardig. Goh, want hij is eigenlijk amper in Beeldwest. Nou, eerst Sigrid Bokma. Die is onwerkzaam. Kenny had voor de onwerkzaam. Die zit er tegen de punten aan. Ja. Ja. Verschil. 7 sprongen had je niet meer. Je Precies. past en nou al weg je. En dat levert ik risico's op. Ja, nee, maar Sigrid weet ik, hebben een 89. Die finale hekwolle inderdaad, krijg was het ook zo. Te meest. Dat geven we van u. Ze is nooit. Nee, we gaan nog een Marit en nog een Tessa. Ja, nee, dat klopt. Je ken ik vierde worden, ja. Even een topoorlezen tussen de coach. Maar het vooral het Fries kampioenschap record. Ja, ze doen zo'n records, maar het Fries kampioenschap. Ik jij er iets van, hij kent straks nog een stukje verder. De polstok bedoelen we er mooi. Ja, En dat is weer. 2078 gewonnen. Ja, Dus dan ga je de eerste sprong en de eerste sprong. ja. Maar mooi, En de dat Fries doet me kampioen denken worden. aan hoe een ene Bart helemaal vroeger hier regeerde mij gewoon de 4 beste sprongen van de hele wedstrijd in één wedstrijd. Precies. Nou, Nart is aardig onderwijs die kant uit. Ja. Nee, prachtig. Geweldige wedstrijd springt er. Rutger Aanstra. Luid nog 3 centimeter achter op Minnesmit. Het jongen dat Minnen er niks meer mee opleepte. En Rutger zal nou als eerste 4 hoe die 18 meter lijnen wollen. Maar dat wollen ze al even zelfs. Bij de junioren. En Ja, dit ziet er goed uit. Dit ziet er prima uit. En dit wordt na je 4 Oh, dit je er echt de nieuwtje nog, denk ik. krijg ze. En eigenlijk, ja, met 12 vingers in de neus, hè. Cool, ja. Ja, heel makkelijk. Hij gaat terug. En dat is een grote keus. Maar hij stiet net stil. Wij gaan naar Arne Galema. Want de wedstrijd bij de topklasse is meestal zo spannend. En Arne staat voorlopig nog vierde. Ja. 9 meter 43. Rutger Haanstra 9:43 noteert. Arne Galema voorzien tweede FK-sprong. En het zocht er redelijk uit, maar hij zit op koers. Nee, nee. Het is te volle werken, te volle vrot op dit moment. Ik denk dat er ietsje verder is, dus niet correct. Ja, Arne Hulder staat nog steeds treden, maar jongetje 21. Klopt. Arne Galema vierde. ja. Nou, dat zal eerst de strijd worden. Mark van der Wal, niet correct net in beeld. Want sprong toen correct op het verkeerde moment. Maar nou al is de haaster van het FK-record. En die zet hier een hele goede sprongdel. Ah, Dik oer de 15 meter. ja. Daarmee meldt ze zich gewoon weer in de top 2. Maar nog steeds eerbiedig achter Femke Rispers. Dat zeker, maar ik bij de vrouw, hier zit de Tomme net voor niks omheen. Dat wordt prima. Vier, je hebt dat mooi rustig zijn worden. Ik Ik ken hem. seizoen eigenlijk al, ja. Ja, een baas van de wedstrijd. Ja. En dat is fijn. Dat is heel fijn. Want dan heel is ik het best in mijn koor naar boven. En wat dachten we van deze knaap? Wisse Broekstra. De man die Toon Jonne hier in zijn eerste trainingssprong zien Tomme kneusde
De dokter west, het is net stikken, zei dokter. Wolkneust, taper om. Kan hij hier een goede sprongdel zetten? Wisse Broekstraat, zijn tweede sprong. En dit zult er een stuk beter uit, ja. Dit zult er een stuk beter. En klimmen kinderwol. En die gaat echt oer de 18 meter. Ja, dat goede zaken. En meldt zich dus in de toptrijen bij de junioren. Ja, want ik wist hem natuurlijk heel graag mooi gaan naar de finale. En De man biedt het Nederlandse jonkjesrecord zetten op 20 meter 72. Verder als het Frieske juniorenrecord. ja, We weten dus wat hij kent. absoluut. Maar eerst maar eens mij naar de finale. Ja. En dan de leider van het klassement. Soms is kennen de beste lepper van Friesland voor het hele seizoen bezoeken. Sietse Bokma. Nou, dit we hopen dat hij hem in ieder geval richting die top 4 weet te plaatsen. 18,60 meter is op dit stuit nog steeds de drompel. Dat moet er toch zeker niet zitten van Sietse Bokma. Toen zit hij jong tijdens de training. Met 2 vingers in de neus, even een oefensprongje. De 20 meter. En dan denk je van nou, ik weet wat de stokstingen moet, ik weet hoe het moet. Hij lept de vlin hier, Bart Helmholt, met 1 centimeter verschil uit de finale. Ja, Kwam als vijfde als op het nipperke nog min. Ja, dat En is maakt ook zo. uiteindelijk nog wat. Tje. Dus het is eerst die druk van het plaatsen van de finale. Tweede sprong, Sietse Bokma. Ja, dit is aardig beter. Ja. Dit is aardig beter, maar hij zocht er vol omheen. En dat is net een goed teken. En dat toch wel blikken, want hij gaat uit koers. Ja, Oei, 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 oei. De druk wordt heeg voor Sietse Bokma. ja, die is duidelijk ontziekje. Na je tussen gestaan bij de vrouwen. Marit van der Wal met stip op 2, 15-13. En wat kent Tessa Kramer? Die mat zich nog plaatsen voor die finale. En die doet direct goede zaken, denk ik. Ja, beter, maar... Ja, dit is een competitie, hè, die vrouwen. Zijn met verder dan 14,89 en dat is net lukt, hè? Denk ik. Ik zeg nog niks. Van Dan krijg ik 5 Ja, centimeter. nee, van de top draaien. Het niveau is inderdaad. Om te smullen. Ja. En die 15 meter tretje, net precies een meter minder dan Femke Rispers natuurlijk, van Marit van der Wal. Maar op zich een mooie afstand. Ja. De eerste afstand eer op een FK, weet wat toen zijn jongetje, 16,63. Ik van Marit van der Wal. Eindelijk naar jaren en naar vrouwjes scoresrecord op een FK. Ja, klopt. En voor de hier hebben we Tessa Kramer met 15 meter 15. Nou, daar hebben we dus al een lietse meter doorheen. Dus de 6 uur maar weer het hier is het oorde net. Sietse Bokma kwam als Santje 43 en daarmee stier je gewoon 6e in de topklasse en zonde overal. Ja, En dat is de min. Ja, je bent even praat bij de juniorengroep. precies. Rutger Haastra, de ridder. Met een technisch hele netjes sprong. Hij had een mooie stijl, beheerst, dicht bij de stok, raken klappen. Precies, een heel stuk oor. En zeg hoe mooi het eruit komt. Bandje nou metertjes, ja? Ja, En dan, dan even uit. en dan kom je op een joggetje 43 Rutger Haastra. Ja, En schitterend daar kun je atleet. zomaar Fries kampioen worden. Hè? Precies, ja. Maar goed, zover is nog lang, hè? Nee. Het hele peloton komt nog een keer. En dan nog de finale. En wist de Broekstra hier 18 meter tretje. En die stiet er dus mooi op dit stuit te wadden. Ja. En dan in de tweede positie van Minne Smit met Santje 18,90. En dat is echt de top 3 van klas. Dat is de top 3. Dat klassement. En ik de top 3 voor u. Willekeurige vallen. Ja, zit nog volle beter in de stok. Erben Brouwer, Die zet jullie voor Simon een prima afstand. die verbetert hem zelf in elk geval een heel eind. Jarno Hoekstra. Zijn laatste voorrondesprong. En het wordt ook zijn laatste actie hier op dit FK. Ja, Dit is in dit geweld bij lange eind genoeg voor een top 5 klassering. Dus hij is goed klaar. Teresa Bosma. Ja, die had een PR nodig. Om in de buurt van de finalisten te komen. En dat zit er hier net in. nee. Dus hier kennen we op het formulier een streepje zetten terug. De naam Teresa Bosma. Zij is echt klaar in wezen. Even een pauze. Even Ja, bekomen, want precies. er gebeurt vaak soms in 1 minuut kunnen er treien fantastische sprongen komen. En dan Ja. hebben we weer 4 minuten wachtje. Ja. Maar Nou, we worden goed gelukkig verwend.
Ja, deze ben ik met andere dingen bezig, maar dat terzijde. Ik bedoel, die ene is aan het vieren hebben en de andere die geniet van de natuur, zullen we maar zeggen. Dus dat er een telefoon tussen zit, maar hoor. Ja, nee, maar... Nou ja, mooi maar. Lange dagen. Precies. Een beetje festivalachtig was het zo. Ik bedoel, die ene geniet van vierde sprongen. Mooie sprong voor Gerben Brouwer. En de andere geniet van mooi waar. Het is allemaal hartstikke prachtig. Bouke de Jong dan, 18,60 meter. Ja, dat is voor Bouke toch prima te behappen. Wat dat betreft de drompel voor de finale is nou net overdreven heeg. Dus zul je even een Willis achter op het batten. Dries van der Wal, achter hem Rutger Piersma natuurlijk. Nog steeds de regerend Fries kampioen. Isbrand Galeman erbij. Keurig goed in de finalisten circuit. Moet je nou plaatsen. En dan weten we dat de plakjes nou verdeeld worden. Ja. Stefan Dauma zit nog net in de top van de junioren. Nou, toch wel heel mooi aardig, hè? hè? Ziek het wel. Ja, Van hem een hele crazy sprong. Ja, daar kan je inderdaad alleen maar tevreden over wezen. En dan zie ik dat die oude man krijgt naar Jussi Svedder springen. Ja, dat jouwt dan ik weer iets van. Blikse katers wat bij die oude man doet. Ja, nou en in de krol en de splitting direct. Bouke de Jong, sympathieke lepper van Porregeer. Kent die nog stunten? Dat is de vraag. Hij beziet het. nee. Hier dus de smaak. Doe het net. Dit hier dus net in die finale. Het in het oors Bouke. Die wedstrijd zit er ik op. Bouke, ik hier stukje voor je kling. En Boukje de Jong, ja, die moet ik echt uit de slof zitten. Boukje de Boer. Boukje de Boer, sorry. Boukje de Boer. Nou. Ze ietsje te vol uit de richting. Ze bezingen het al, Ja. Helaas net maar het wordt hem net. Knap dat zij bij waarom knakt is in die eerste klasse, want ze had ik wel 12 klassen al hebt. Je hebt dus wel een aardig seizoen. Zeker. Maar Maar dat eindigt weer, want als je net bij de beste fjouwers zitten in de vrouwensgroep, Nee. komt er ook geen NK meer. Dit Nee, is alleen naar de bovenste. Precies. En standje 28 van Steven Dauma, dat wordt dan even melden. Dat is gewoon een hele crazy afstand. Kepers die hoort niks voor, maar vol een mooie afstand. Toen werd de Jelien kost de seniorenkampioen maar worden. Wat is dat? Mijn Santje 22. Kost de seniorenkampioen maar worden. Ja, ooit vol. Twintig inleg. Ja, precies. Dus, Meten is weten. ja, Tot op de millimeter nauwkeurig. maar Zakkerij komt het Schilburg. Alles gaat digitaal. Vroeger hier de meter, maar de meet laten. En die doen ik ook christelijk zijn best om het natuurlijk zo secuur mogelijk te doen. Maar digitaal, dan kan er echt eigenlijk niks meer misgaan. Als je alles goed instelt en uitstelt. Peter Faber, ja, het persoonlijke record, 18,60 meter. Dan denk je toch, bliksekaters, die zullen ik nog in de buurt komen kennen van de finalisten. Want hij uit de drompel dus op standje 98. Als trainerpositie, maar Femke kinderen al Hij is het lekker bezig. Ja, wat, dat ik nog net zeggen moeten. Want dan is het die insprongfinaal. Nou ja, die Santje Sandrine voor hem is wel een goede sprongbest. Maar het is in dit geweld gewoon, zo eerlijk met je wezen, net genoeg Nee. om mij de absolute top mee te doen. Maar die top is sterk, joertje. Wat Santje 98 al de tweede afstand is. Ja, nee, bliksekaters. Rutger Piersma, ken hij richting die 1860? Dat is de eerste opdracht. De nou nog regerend Fries kampioen, Rutger Piersma. Kan die nog een keer wat chill eten? Nee, net wat er in de holle hier. Nee, er baalt er ik van. Spietig. Ja. En hierbij is hij dus definitief onttroond als Fries kampioen. Ja, nou, even de frustraties later van hem houden. En dan ik meteen het relativerende vermogen van, ach, ik ben een heel lang Fries kampioen geweest. En dat is nou voorbij. Hij staat voor altijd in de skiernisboeken. Ja, Maar dit hier komt daar net een ondertekening bij. Femke Brouwer van Arm. ja, zo richting HPR-mutter van 1522. Maar waarom zou dat net lukken? Net Misgreep voor de fut. Ja, En dat is denk ik een duwer. die even de stok Kost niet een slag. Ja, En een slag missen kost die samen 50, 60 centimeter. Dus precies. En dan kiest de stok net stil, hè. Dus, nee. Jammer van Femke Brouwer. Ik ga wedstrijd, zit er dan op. Er is helemaal niks mis, man.
En dus komen we stadig gewoon heel dichter bij de uiteindelijke list van finalisten. Ja, En daar is nog wel wat mogelijk. zeker. Een peer absolute topafstand. Sommige categorieën zelfs de eerste van het hele seizoen al. Noal. Maar ik denk net dat we er wel binnen. Nee, we beginnen krijgen. Wietse Steensma Biggelix is echt zo'n jongen die kan samen nog die top 3 omvallen. Op een goede dag. De man van de Jouwer. En die stok dan wat starig erin. Nee, die keert nooit te hut. Bol nog een aardige sprong, hè. Keurige wedstrijd echt van Wietse Steensma. Om voorbij die 18 meter te gaan. Hij had nou wel een schotje te goede in die juniorengroep. Maar dit hier zien we hem net weer om op het FK. Nou is het alleen nog Rieder Dirk Krol is het nog. Nou ben ik benieuwd. Ja, Wat zit er nog in het vet bij Isbrand Galema? Voorlopig gewoon mooi op dat tweede plakje. Als enige van de achtervolgers over de 20 meter. En het ziet er wel netjes uit. Ja, alleen nog het gaat nou. Zo, dit kent er dus. Ja. Even, hij weet wel de afstand doet en het even de uitsprong oefenen. Want dit hoopt er straks te doen op het moment dat die stok veel te had. En dan riocht vooruit. ja. Ja, en is dit misschien dan toch wel de verrassing van Joort bij de vrouw, hè? Ze moet een absolute stunt wezen. Goh, Femke Dispers. Wat kies er nou meer? Nou, het hoeft nou natuurlijk ik nog net. Nee, het min of meer had ultieme sprong Joort natuurlijk maken. Hier nou wel een lietsbietje hoor, maar kom maar verder. Zal lekker in de stok. Het is nooit. Maar Femke zal vooral ouwacht ziet denk ik wat de rest doet. Want als zegt je met het redje steen heeft, ja dan weet je dat dat Jochem van het Zienkikker nog is. Voor de Glazen Liepster. De haatprijs bij de Frali. De wisselprijs. En ze waren natuurlijk in 2000 Fries en Nederlands kampioenen. Bij de Famkes. Dus dit zou wel een heel vrij vervolg wezen. Dat je dan 2 jaar later al. Een Groninger Fries kampioen, hè? Ja, dat is de enige smetsie. Dat moet je maar kennen. Ja. Dat doen we niks zo op. Nou, we hadden adopteerd, hè, Gripsjerk? Nou, ik denk dat zo krijgt ze. Die moeten we er dan een keer bij. Ja. Gewoon die grijze beetje verlezen. Riemen de Krol. Ja. Dan springen je Santje 84 en dan stier je hem op vierde. Ja, dat jouwt het niveau wel om, hè. Want Dit is een topgroep, hè, dit hier. Jochem van het 10 keer is dat gewoon gedaan van finale. Doe maar eens door de 18 meter, volgens mij. Nee. En dan, Binnen de finalisten bekend. ja. Maar de volgorde, dat men wou wat zien. Goh, Ja, Riemen de Krol. Nou, hij weet wel dat hij als nummer 4 toch echt naar Burgermei hoe 14 dagen op het NK. dat nog is krijgt. feit. Maar Joert zit het erop voor Riemen Durk. Ja, En wat kun je hanteren nou daar? Ja, die had echt een persoonlijke record van 20-73 steen. Nou, dat is zoals Joert wel finalist maar worden. Maar let het maar eens zien, Joert. Want die is er echt nog net. En dat had er dit hier echt nog net helle, hè? Moet hij straks nog in de wacht 20 meter. of in een plakje opstoot, Nee. dan moet hij voorbij de muntje meter 70 van Orne. maar de 1860, ja. Dan komt Orne Kaal. Dat is natuurlijk van Sietse Bokma. Nee, hij hier volgens mij bij de ingreep echt het shirtje erbij in. En Precies. dan vliegt de hand voor. Ja, Pakt hem absoluut net lekker beet. Pieter X. Westra. Nummer 6 nota in deze groep. Maar echt een IPR springen wil ze mij naar de finale. Zit dat erin voor Pieter X. Westra? Ah, zit er wel goed uit. Nee, maar helaas, ik zei naar links. Uitkoers. Zij wist al dat ze haar Friese titel Joert kwijtraadje zoeken. Of die weer ze eigenlijk al kwijt, want dat weer bij de Famkes. Ja, En in haar debuut bij de Fraalje, ja, zullen ze doen maar mij een 6e plakje van de 8. ja, ik hier, Frederik, juist dat de klassementleiders, Tessa Kramer en Sietse Bokma, die moeten nog wel in plaatsen voor de finale. En dat is Dregenaar. Tessa Kramer. Of zit ik er nog helemaal naast? Ja, Tessa Kramer hier 15-31. Ah, En die staat gewoon op 12e plak. Ja, zo zie je maar weer. Ik zit even te sliepen. Even de afstand net noteerd en net op het computerscherm, jongen.
Nee, dan is dat dus een heel overhaal. Dan, Ja, want daar zit Sigrid Bokma nog Dat in zoekt op de deze. vierde plak. dan had de Bokma zijn probleem. Laten we het samen zeggen. Maar goed. Minne Smit weet al dat hij in de finale zit. Dit is dus feitelijk een bonussprong. Ja. Want je neemt de afstand mee naar de finale. Had nou Santje 98 steen. Ja, en maat eigenlijk voor de 90 meter. Ja, dat Om kent het, hè? Haastra eens even zwitten te letten. Ja. 15 meter trek. Minne Smit bij de junioren. Krijgen we straks nee. deel. Hey, is wat te wild. Dat is altijd de vraag. Had vaak last van die dribbel in de oren. En ja, soms loopt er hem er omheen. Maar het weer nou net genoeg om die stok weer op te krijgen. Nou ja, goed, hij weet dat hij nog 2 keer springen mee. Maar er komt meer bij in deze ronde. Ja, naar het brons, maar daar staan we dan. 21, 29 en 20 meter 78. Het binnen baasafstand. Dit hier binnen maar weinig leppers die tweede sprongen hebben. Nou, zelf een keer, 20, 99. De eerste en de tweede afstand van Joet. Ja, het is super. En ook hij kan nou dus alvast experimenteren. Hè? Ja, hij weet... Want hij had al het hele jaar op van ooit wil ik dat Frieske record. Ik weer eens wat op scherpje. Nou, Ja. dat stiert hier op deze batten op zijn namen. dat zou een stunt wezen. We zullen het zien. Werk moet je horen in. Met no de stak te 4. Iets te volle risico's, maar dan zouden ze het afleren. Dat kende ik dwang. Ja, en voor hem is dat geen drama, want hij kan even opfrissen. Maar voor de dame achter in beeld is het wel een drama, want Sigrid Bokma verbetert haar net. Mooi. En die stiert zo fantastisch en heel skoft onder de leiding. Ja. En valt nou gewoon boetende voort. Ja, hoe is het mogelijk? Want je kent het al vanuit. Dat vind je in 89. Het liep het eerst nog net eerst raar, maar daar je de stok al scheef. Ja, en dan is het gebeurd. En zo'n viel zit. Ja, de hechte het ze wel. Ja, Balen, want ze hebben toch in vorm, jij de laatste weekend. ja het Nederlands kampioen. Was dit Erik Schellitten. Ja, dit is behoorlijk balen, dat klopt. Maar de kan maar treien naar de finale. Ja, en ik denk dat het niveau in die vrouwensgroep hier net zo heet werd. Nee, klopt. In de breedte. 16 meter trekken van Femke Rispers. Zo, Marit had een PR over de 18 meter. Ja, Sigrid een PR over de centimeter. En ik verdenk Tessa Kramer ervan dat hij dat echt kent, maar die had het nog net dien. Nee, maar dat zo'n familie krijgt zijn puntje bij. Nou ja, dat is wel een mooi moment. Ja, Ja, dat brengt dus bij Rutger Haastra. Ja. De man die het natuurlijk florissant omkop gaat in die juniorengroep. En ook die kan wat weg, you know. Oeh, zo, daar komt er weer met de Siebert Jalmar staan. ja, geweldig. Nee, Dat zullen we net zo vaak meer. hij stiert op scherp de stok. Maar ook hij verspeelt geen energie in een sprong die toch naar Megawood komt. Hij weet, ik ga sowieso nog 12 finale sprong. Zeker weten. En hij kan ik gewoon rustig afwacht zien wat die jochetje 43 uiteindelijk wurg is. Weet ik Oorlijk Alema dat die finale... Oorlijk Alema. Die eigenlijk al... En Sietse Bokma, die krijgen we nog. Van de absolute ontknoping bij de senioren. Want Sietse Bokma vindt ze nog plaatsen. Ja, Anneke Galema is al finalist. Maar Sietse Bokma net. Zit het Nee. ook over het zo dat hij weet dat hij binnen is. En dat is een lekkere uitgangspositie. En dus zit Jan Teren nou dan met die 1860 in de wedstrijd. nog steeds in de finale. Maar het heeft 2 hele goede afstanden steken. Hij kan ze volledig richten. Eerst Marit van der Wal. Ken die daar nog wat onder die afstand hekje? Marit van der Wal. En die liet ik zien dat ze Joert wel aardig op dreven is, hè? Die Zeker weten. trekje, die had ze al. En doet ze nou een onval, want ja, Tessa Kramer zit vlak bovenaan met 1531. Maar misschien kan ze die nou al wat behelden. Dat zit wel uit. Eerst Anneke Galema. Het is natuurlijk wel een van de weinigen die de PR het wat heger is dan met het baltje luidt. Maar hier in 20 meter 40. Nee. Maar hij die de finale net wist, daar zit er zeker in. En dan laat er een terbal komen. Ja, daarom broek dat is een sprong. Hey, is helemaal gokken en het valt wel goed. Precies. Maar goed. Ja, hier zit druk op deze schouders. Want ja, dan kun je wel mooi die Friese trui op mijn schouders hebben. Dan ben je gemiddeld de beste. Maar hij zei het zelf al. Het gaat net om gemiddeld nieuw. Het gaat hier op de absoluut vierde sprong net. van de dijk.
2. En daar zit hij nog net in de buurt. Sterker nog, hij maakt minimaal 68 leppen. Nou ken hij dat normaal sprutsen vrij eenvoudig. Ja, en deze man, deze Broekstra, ja, die had wel een PR van 2022. Maar dan ben je de jongetjes en dat had er dit hier nog net lept. Nee, maar Wel een keer over de 20. precies. Maar ik ben een keer. Toen ik verder dan alle senioren, hè? Maar dat ben je maar één keer. Denk je het wissen? En die maakt nou hoe die jongetje meter. Ja, En dit dat ziet er doet er. volle bed Ja. uit. En dit kan wel eens... Nee! Hij gaat in koers. Ja. Oeh, maar dit zit er 3 in die Nou. dript er al. En deze finale is nog net oranje, hè? Nee, Belikse katers. Want je zag toch echt naar het moment dat je denkt, die giet dik hoe die joggetje. Maar ja, dan gaat die stak naar links. Ik ben al lang blij dat er klimmen ken. Want ik hier de Thomas en Jonne Ja, maar- net volle meer van jong. Eerst juist ik dat hij insprong. Tje, hij is weer even de grip een beetje kwijt. Maar hij stelt hem fantastisch. En dan gaat er no scheef. Hij klimt als een raket. Zit al in top. Ja, Maar je doet koers. Vreeg me ja, de sprong opmetten wordt. Want ik ken wel eens boeten de sector wijzen. denk het laatste inderdaad. Dotter ik net aan, want hij neemt gewoon die 18 meter tredje. Maar ja, boeten de sector. En dat is wel heel opmerkelijk dan, want in mijn schema staat dat zowel Minnesmit als Rutger Haastra als Wisse Broekstra eindigen bij een sprong boeten de sector. We horen worden alle treien heel driegend in de stok. Ja, maar alle treien op koers. Ze ziek je de grenzen op. Wat kent Tessa Kramer? Ken je nou al niet een eraan. antwoord, Jan? Nog net. Nee. Maar wel in de finale. Ja. En dan hebben we in deze ronde nog 1 sprong te goede voordat we de finalisten definitief bekend maken kennen. Sietse Bokma is de laatste topklasser die in actie komt. 68. Daar moet er minimaal heen om in elk geval in de top 5 te komen. Marit en Femke mooi in de finale. De klassementswinner van dit hier. Kan die daarbij komen? Nou, dit ding die bol. Hij perst hem eruit, Ja, hè? lekker. En ik moet zeggen, hij verzint het dek op basis van dit seizoen. Ja, Het is nog lang in tapsprong, maar het is romvoldoende om mij te gaan naar de grote finale op het FK hier. Sietse Bokma docht het dan toch maar even hè, onder deze druk. ja, fantastisch. Want En dat is een kwaliteit. 68 liep het zo makkelijk als dat hele hier volle vierde sprongen heeft. Maar toch het maar even. En een kreeg joggetje meternotering. Oerdeline hinnen. Ja, komt in de buurt van het joggetje 49 van Orne Galema. Dus wie er nog 4 of 5 wordt, maakt het net zo vol uit. We krijgen wel een heerlijke finale. Fantastisch. Toppers. Nummer 4 oriënteerde Nauta stelde dus net bij wijze. Maar krijgelijk als vrienden hier. Oerkomstklosser aangehuldigd. Gewoon ja, erbij, hè? Zit in de finale, ja, absoluut. 10 minuten pauze. En dan komen we Ik zal even bij Joggetje je meter 56 noteren we voor Sietse Bokma. Dan in de vierde. En dan gaat er Arne Galema dus nog correct even voorbij. Ja. Dat betekent dat Arne Galema straks beginnen mij. We zullen eerst even in de tussenstand. Want bij de Famkes is als eerste eindigen Jelske Terpstra. Keurig, trekje in 80. Tweede Inger Haanstra met blessure. 13,67. En Manon Koehoorn, heel verrassend, trekje in 60 als trede mei naar de finale. Bij de jongens, Germ Terpstra, Santje 69, de broer van. Als eerste Douwe Abma, keurig, 16,54, de nummer 2. En op het nipperke de klassementswinnaar Arend Veenstra van Zaluzum, 16,06, is op het nipperke genoeg om mij te gaan naar de jongensfinale. Ja, even een minuut of zie een pauze. Dan kan iedereen nog even haar opmeidje. En dat levert bij de vrouwen deze verrassende tussenstand op. Femke Rispus, 16 meter trekje. De verrassing op nota. Nummer 1. Tweede, Marit van der Waal. Toch nog verder gaan. 15,34. Tessa Kramer, de regerend kampioene, wordt voorlopig getreden met 15,31. Keurig niveau bij de vrouwen. Ja. De junioren daar onkop. Rutger Haanstra, 19,43. 4 uit de eerste ontnota. Wisse Broekstra, mei blessure. 18,13 keurig tweede. Minnesmit.
Ook de topdraaier van het klassement. En dan is het Suntje 98 een tweede plak. Maar ook dit kan alle keer nog op een kop dadelijk in de finale. Ja, en dan dit richtje. Fantastisch, Nart Bronsma. De eerste sprong van het hele seizoen, 21-29. Tweede plak, Isbrand Galema, 20-32. Age Hulder, de oorlogsklosser, uitstekend. Zijn beste seizoensprestatie, 1971. 1 centimeter voor Arne Galema. Steert hier, dat is dus het vierde plak, toch nog voor Arne Galema. En Sietse Bokma, met 1956 op het nipperke nog, mei, naar de finale als nummer 5. En wils de trekker het zonnebed weer even losmaken, stiert buis kleer. Hendrik Murk-Haanstra bij presentator Gerrit de Boer. Ja, voordat we daar even naar de klassementen showen, toch even praten met de voorzitter van Weesum hier, van de Vierleervereniging, die dit natuurlijk al jaren en jaren organiseert aan de Marten van der Meij. Ja, allereerst even, denk ik, oer de dag zelf. Nou, het waarde ga je net door de klaaien, liet dat duidelijk wezen. Maar het weer natuurlijk wel, het is oors. Het is in september, het is mei en behind publiek. Zo'n 150 moest het nou wezen. Hoe is dat veranderd? Nou, via de tarieting van het evenement, via de prima. Gebeurt altijd van alles, maar dat jouwt via de net. Kaartverkeer, nou ja, dat hier wij wel oors inschatten. Wij hebben heel boot eerst die stille verkeer promoten en dachten dat het dan nou samen uit verkocht was. Zo, er zijn nu ongeveer 450 bezoekers. Dat is exclusief leppers en vrijwilligers, ja, maar op zich zullen er nog een paar bij komen kunnen. Ja, maar er mochten zo'n 150 mochten er binnen, hè? En je dacht dat is samen kleren, maar dat valt uit. Ja, dat hier oors inschatten, ja. Ja, ik merk wel, ik heb een aantal telefoontjes hand van mensen. Nou, ja, met name wat oudere mensen die een digitale kaartje kopen. Dat slaagt het net goed. De corona-app, dat hebben we al vaker. Ja, dat het te lastig is voor die mensen. En er zijn altijd een paar die bellen dan, maar de meesten die kom ik dan gewoon net. En dat wat te let eigenlijk onderkend, want van Juster werd het natuurlijk duidelijk dat er net genau mensen komen zoeken. Toen er nou wat publiciteit aan, maar is dat wat te let constateerd? Ja, zal ik het zeggen, je kan ik zeggen dat het gewoon een leermoment is. Want ja, wij hebben dit nog nooit eerder mooi maken vanzelfs. Dus ja, stel we volgend jaar weer zo'n situatie, dan doen we het weer oors. Maar ja, vorig jaar weer het weer oors. Toen hebben we de kaarten gewoon maar rond de leppers uitgedeeld. Want 250 weer samen voort. Ik voor Jim natuurlijk, het is van belangrijk dat die zo'n 150 er binnen. Dat smeet ik wat deel in de laatje. Wij zijn blij met zo'n 150 mensen, financieel ook, ja. Maar het is net zo dat wij nou een strop hebben, want wij hebben wel rekening mee houden dat er minder inkomsten binnen. Dus het feest wordt er net minder om. Je maakt wel een kerstentje, financieel. Wij zorgen ervoor dat de uitgiften net al te hoog binnen. De wedstrijd dan nota, dat maakt je genoegen doen. Ja, hartstikke leuk dat er in de voorronde zeker wat vierde sprong wordt. En ja, helemaal super. Ja, dat ongeveer. De wedstrijd moet ik net doen, maar het hier misschien in het tar hier een krek even oorsmaat. Nou ja, we hopen eigenlijk machinaal dat het hier geen corona meer is, toch? Dat je gewoon de bak vol gaat kennen. Ja, er helemaal lekker verder. Ja, oké. We zullen het om hier best. Anne Maarten, op dit moment bedankt en aan Hulle Noffelijke Media. Dankjewel, je mek. Ja, want zij is vanzelf. Met toch een verleden die ik, misschien Takom hier, dan is de corona voorbij. Maar ja, dat is heel dan net zo. Dus om nu nog te roepen van Takom hier, dat zullen we wel kleerwijzen, is inderdaad misschien wel wat optimistisch. We hopen dat natuurlijk wel al jaar. Als we nou naar de wedstrijd gaan, dan zeggen we van jongens, als we dat nog vergelijken met verleden dier, dan gaat het dit hier volle beter. En dan scoort je mij gewoon Hendrik Murk-Haanstra. Ik ga hem commentaar, ik heb hem zitten te genieten, nog net. Het is sowieso de mooiste wedstrijd en de beste wedstrijd van het seizoen. En het is echt, het is genieten. Ja. Fantastisch afstand, mooie wedstrijd. En ik de goeie leppers, die graag in de finale hebben was, mooie en derde verrassing, die ging ik naar de finale staan. Dus we ben ik naar de kleer, jongen. Dit is geweldig. Het is echt genieten. We beginnen gewoon even bij de lidjes, bij de famkes. Daar hier we de eerste sprong van Jelske Terpstra. Ja. Nou, eigenlijk al een verrassing. Trek Een je 80 helemaal net verwacht eigenlijk. Nee, want Anne Marta, de voorzitter, die zit je kwijt, maar die is wel mem, hè?
Mem van en Germ en Jeltske. Ja, ja. Dus dat is natuurlijk ook net niks. En ik heb me voorstellen dat wat spanning houdt. Ja, een hele mooie afstand. En Inger en Manon, die moeten maar zien dat ze daar op tak komen. Ik ben benijd. Ja, Ik heb nog ja. net beslist, hè. Ik jou, maar na mijn Inger, had dat enkel het wat knap had. Wel een goede kans. Ja. En natuurlijk daar een mega verrassing dat Hanneke Wester te vinden. Nou, dat moet ik even nemen. Ja. Hanneke Wester, toch wel duidelijk de beste dit hier. Het Absoluut. klassement won. En ja, het gebeurt net. Nee, ze wint de Philip-manifestatie. Nou, prachtig. Maar ja, Joert, dan is te stingen, hè. Verdorie. Het lukt daar krijg net. Nee. Nee, dat is Philip. Ja. Gaan we naar de jongens. Ja, eigenlijk stiert er de verwachte finale, de hoopte finale, de drie klassementsleiders Ja, eigenlijk. ja, en Arend Veenstra weer natuurlijk even heel spannend. Op trouwens. Op transie, zegt je Sois. Ja, ik net zo'n hele beste afstand voor hem. Maar goed, hij zit in de finale. Het naar 2 sprongen. En dat het op een heupen krijgt, is dat een enorme bedreiging voor Germ. Maar ja, prachtig persoonlijk record van 16,69. Heel benieuwd, want Douwe Abma natuurlijk ik zijn kanon die in één keer uit de slof zitten ken. Nou ja, dat is Dus, een beetje natuurlijk wel de vraag. Het is Santje 69. Ik bedoel, Ja, dat ken nog. Het steeds scherp. het ziet heel scherp. Ik denk dat het hem al is. Maar we wisten het nooit, want als Arend het op een heupen krijgt nogmaals, dan kan het ik zo hinnenbatsen. Ja. Maar dat is qua techniek, hè, hoe ze sprong eruit shirt. Als die, ik in slow motion shirt, dat we zulke mooie opnames maken door de omroep. Geweldig. Ik Ja. geniet van je, hè. Dat is echt super. Ja, nou ja, we zullen zien hoe dat gaat. Dan gaan we even terug naar de eerste junioren maar even pakken, denk ik. Dat is wel fair om in die volgorde even te dwaan. Ja, daar zit Rutger Haarstra uit zijn slof. We weten dat het kan. En Ja. dan die jongetje 43. Oei, dat is steeds scherp. Stiet scherp, maar hij doet het heel makkelijk. En dat is vaak veel. De 4 sprongen, die eet makkelijk, omdat alles goed gaat. Er gaat heel vaak wat mis met 4. Maar hij zit nou net in de top. Hij stiet ik net stil. Hij gaat mooi kalmoer en hij gaat terug. Dus dat is de grootste winst, denk ik. En dan jongetje 43. Prachtige afstand. Maar ja, hij zit wel mooi. De leider van het klassement. Ja. Hè, wist ze in de finale Emma Minne-Smit. Ja, dan ben je er ik nog net. Ja, we hebben wel 3 in het jongen. Ik bedoel, Ja. ik moest wel zeggen, dit met name bij de eerste sprong dacht ik even hoe zou het komen, maar die blessure aan het tommen. Maar ik geloof net dat het er verschrikkelijk lijkt. Nee, dat loop ik net. Het klimmen gaat als een speer. En nee, hij zet het om volgens mij. Hij is hut op hemzelf. Dus hij doet het gewoon. En hij zal in die pogingen niet nog komen. Ik alles Jan. En we zijn heel benieuwd. Nou ja, hij kan 20-12 zondag springen, hè? Ja, nee, daarom. Zo had ik Rutger Haarstra weer absoluut nog net. Die er al lang net zeker van. Maar het een worst in. En de rest moet hij er maar hoe in. Dus, Ja, maar zei dat. het wordt dan nog een hele interessante strijd. Ja. Dan bij de dames. Nou, dat vind ik eigenlijk misschien wel de grootste Ja. verrassing van alle jaar. Ten Alleen eerste maar is 16 meter trekje een prachtige afstand. Klopt, hier En- de eerste eer. Ja, en van Femke Rispers, ja, Sanucieter verwacht je net zo gauw. Nee. Het ken. Nee, we weten dat ze het kennen, maar ja. Soms is het wel eens, hè. Doet ze anders nooit. Nou, zo speelt ze weer eigenlijk dit hier ik. Ja. Femke had ook een beste seizoenprestatie van 14,88. En nu springt ze 16 meter tredje. Ja, daar mooi 60 Wolle, Marit en Tessa enorm ontwerk in die finale. Ja. Maar het ben wel het wat vooral. Altijd gebeurt, nog eens zei het. Ja. Maar het is natuurlijk wel prachtig, want we weten dat Marit altijd wat moeilijk had met kampioenschap. Ze stiert nou in die finale. We weten dat zij dat echt kent. Precies. Maar goed, 16 trekje, dat doe je net even Nee. samen. Nee, dat alles doe je moet net even kloppen. op routine. Klopt. En nou ja, hetzelfde is wat voor Rutger hield. Die hield ik voor Femke. Die had hem stingen. Ja. Dus die kan eigenlijk een beetje rustig houden als hij van, nou, we zien wel wat de concurrentie doet. En zelf zullen ze misschien net zo heel makkelijk nog een ooit verder springen. Maar let de concurrentie het eerst maar eens dwan. Hè? Dat zou mooi wezen voor de wedstrijd. Ja, zei dat. Nou, kortom, hier is nog van alles mogelijk. En dan gaan we toch even naar de topklasse. Ja. Ja, we hier voor de wedstrijd. Grappig, nou, we stonden te keer even met naar Brandsma te praten. Hij is heid worden. Dus heel En relaxed. nu zijn we nog van, nou, misschien vanuit die ontspanning en de niet is het, want hij had eigenlijk een waardeloos seizoen. Ja, nou, hij wint wel de NWM, hè? Ja, hij wint Dat is de een NFM. hoofdprijs. Ja, hij had, dat is absoluut weer, maar Ja. een inconstant seizoen. Nee, dat precies. dat duidelijk wezen. Ja. Ja. En dan, ja, maar het gemak, de Ja. ontspanning, het wie... Ja, was er bang van. Ja. Meestal, wij genieten ervan, maar ik denk Ja. als concurrentie, dat is er echt bang voor. Ja. Want ik zie tweede afstand, weer natuurlijk die in een eerste afstand. Ja. Net 20-28 uit de hollen. Ja. Ja, fantastisch. Nee, op dit moment, ik terecht, ja, prima afstand. Maar er is dan wel een beetje een one-man show van Naart Bronsma. Ja. En ja, Isbrand natuurlijk met 20-32, Ja. vlak achter, de rom achter. Maar ik een hele vierde afstand.
Nou ja, we tekenen hiervoor in ieder geval een hele mooie wedstrijd. Want dat hebben we dit seizoen eigenlijk haast nog net zien. Nee. En wat dat betreft fantastisch. En een dikke 21 meter sprong. Er weer maar één wedstrijd hier. Nu hebben we er een die stiert. Ja, en ja, als je naar het joggen, er is vanuit Naart nou wel wat mogelijk. Ik denk dat Nart het zeker nog kan. Maar we hebben zo'n aardig allemaal niet gekke dingen van. Sietse Bokma, toch ik mooi dat de klassementsleider. Dan nog krijgt met de hakken hoe de 14 finale helft in zijn laatste sprong. Age Hulder, ja, daar verwacht je het net van dat Jorien van de meter giet. Maar hij zit wel in de finale, dat is dan een beetje de vreemde eend in de bijt. Maar die orenfjouwer, ja, er gaat nog wel wat gebeuren, Gerrit. Ja, ik ben positief. Dan letten we daar in ieder geval op hoopje. Want een Fries kampioen maar 21, daar hoort net één voor de schaaming. Zeker net. Nee, daar kan je met thuis komen. En die hebben zelfs mooi een kaart naar het Hollandse kampioen. En dan ben ik een keer Ruts geweest. De eerste in het café een beetje door de fietser hellen. Maar nee, dit is een hele mooie afstand. Hier doen we het voor. Ja. Ja, gewoon het algehele wedstrijd. Want we gingen daarvoor, af het begin van uw stoering al hoor. Eigenlijk hebben we een beetje een apart seizoen. De eerste groepen dat wel aardig topklasse lid echt wat lezen. Dus je hoort de oors, hè? Ja, nee. Behalve andere categorieën, trouwens alle web. Poer best weer. Maar ik gelukkig, de senioren, die doe ik volledig mooi. En daar spring ik poer best. Dus het is een kwalitatief een superkampioenschap tot dusver. Dus dat is gewoon voor de sport. En voor het publiek thuis en voor de meeste keren dat natuurlijk geweldig. Ja. Dus ja, genieten. Zit dat omdat dat gevoel er een beetje in zijn wedstrijd zit... dat we toch in de finale ik nog zo'n topsprong krijgen? Wat zei het in gevoel? Ja, mijn gevoel sluit van wol. Dat we nou net klaar binnen. Dat er echt nog wel dingen gebeuren gaat. Bij de junioren verwacht ik nog wel wat. Bij de senioren, ja, de 21, 29 stiet wel echt heel scherp. Dus het is al wachtje. Maar ik geloof wel dat er nog wat gebeuren gaat. Ja, en als jongen van Hanneke Westert is eigenlijk iedereen onwijzig. Sigrid Bokma vond ik verrassend. Ja. En dat komt omdat natuurlijk Femke Rispers dat plakje inneemt. Ja. Want ik bedoel, Tessa Kramer er net bij zitten hier, of Marit van der Wal net hier. Ik zou wat een verrassing. Dus als zij zo veel springt, valt er niet in nou. Toch weer dat wisten we dat ik, hè? Dat die groep die onderin was soms net zo goed. Nee. En dan bij een uurtje dan ken dat. Ja, Sigrid springt ik haast 15 meter. Dat is helemaal net raar niet. Maar ja, dan moest je het nog verder om die finale alleen nog te weer er goed leuk om. Ja, en zo hebben Sigrid net zo vaak. Die vindt dat meestal wel redelijk in toom te houden. Maar ik ben nou blij dat ik even net in de buurt weer van Sigrid Bokma dat staat naar die tweede sprong. Dus, Hendrik Murk, wij zorgen er naar u dadelijk. Ja. Zoals ik zei, de omstandigheden zijn geweldig. Het voortraject, de hele voorronde ben geweldig. Dus ja, we hopen alleen nog maar op dat extra toetje. Want dat docht toch altijd dat maakt het zijn wedstrijd hulde oor. Ja, nee, het zou natuurlijk fantastisch zijn als we hier en daar nog krijgen even wat verder gaan en dan we nog staan. En dat we nog even een droomfinale krijgen. Denk even voor Gerrit. En ik Murk, bedankt. Doe maar weer waarom naar die commentaarpositie. Jou ook even weer waarom. Freek, wij zien je nog even naar wat mensen om te interviewen. Zolang de wedstrijd nog net begonnen is. Maar Freek, neem door het eerst even over. Ja, en dan zeggen we dat de finalisten haar staan gewoon samen op de battenwedstrijd dadelijk in actie komen. Marit van der Wal bij de vrouwen. Voorlopig op het tweede plakje daar. Op de eerste batten 6 deelnemers, 3 vrouwen, 3 famkes. De middelste batten 3 jongens en 3 junioren. En hier op de voorste batten de 5 senioren. Zij willen nog even een keer extra voorsteld aan het publiek voordat we dadelijk losgaan in het grote geweld. Ja, en om nog even waarom te komen op de topafstand nota naar Bronsma bij de topklasse. Die noteert 21-29. Dat is de vierde eerste sprong eer op een FK. De allereerste staat op zijn naam, 2 Lien, 21-68. Bart Helmholt was een keer kampioen met 21-42. Ja, en Tevens Hopma, die leert een keer 21-39, maar waar daarmee toen tweede. Kan je nagaan hoe een kampioenschap dat best is. En ik bij de vrouwen, maar we gewoon constateren dat de eerste sprong ooit bij de vrouwen op naam staat van Marit van der Wal, in 1963. Maar dat Femke Rispers hier gewoon de tweede afstand hier op een FK noteert, die 16-13. Dus dat is echt wel een hele sterke afstand. Nou, in andere categorieën, daar zorgen we dat het niveau goed is, het hele seizoen al. Rutger Aanstra, die 1943 is natuurlijk prima. Maar het FK-record stiert nog altijd op namen van Sietse Bokma. Want die won ooit de Friese juniorentitel met 19 meter 91. Dat stiert nog steeds, maar dat zou je het Samar sneuvel je kennen.
En bij de jongens, daar Germ Terpstra op zijn thuisbatten, die Santje 69, dat is ook een hele goede afstand. Maar ook daar in het verliezen is er bij de jongens wel eens vaker 4 lept. Dus ik denk dat we daar echt nog wat verwacht zien maaien. En bij de Famkes is het natuurlijk prima dat Jelske Terpstra daar snelheid die trekt 81. Maar ook daar zit nog wel wat rek in, ja. We kunnen constateren dat onze verwachtingen bij dit mooie waar tot nota behoorlijk uitkomen. Maar Hendrik Murk, ik weet eigenlijk wel zeker dat er nog verhoringen komen hè, in deze finale. Ja, dat hopen we eigenlijk al. Ik bedoel, de meesten die het nou aan de lering staan, zullen er ook zo denken. Maar je hoopt toch dat er hier en daar nog even behoorlijk stunten wordt. En ja, dat moet wel was. Ik bedoel, ja, zit het maar vredig. Het is moeilijk. Er staan ik wel aardige afstand. Ik denk zelf bij de Famkes bijvoorbeeld. Ja, de verwachte stad dat de winnaar is daar oer de 14 meter gaat. En Jelske heeft nou 81 staan. Dus dat zo enger of Manon misschien dan Dwammutten. Nou ja, Hanneke Westert is de dame die het HPR naar 1581 tilt hier, maar die is eruit. Ja, die is eruit. Dus die, En Inger Haanstra had ik een PR van oer de 15 meter. ja, die zou het dan misschien Dwammutten. Maar ja, die heeft mij blessure. Precies. Dus ja, dat wordt echt spannend. Denk ik. Ja. Nou ja, en Marit en Tessa die moet natuurlijk ondergaan met Femke. En 16 meter trekje, ja, die stiet dan natuurlijk daar wel heel scherp. Maar wie weet. Dus wat dat betreft ja, ben ik wel benieuwd. En bij de senioren, ja, stel dat ze naar vierde keer dan 21-29, ja, dan stuur je toch een beetje naar die 21-68. Het Friese record. Dat zou het wezen. Het is maar 3 keer verder west. Ja, 1 keer hij zelf. precies. 1 keer Tevens Hopman, maar die was de tweede mee. En 1 keer Bart Helmholtz. Ja. Ja, Dus het is nou al een legendarische sprong. precies. Nee, dat jouwt wel om hoe scherp die stiet. Hè. En ja, normaal was natuurlijk Jochem van dat zie ik een keer met deze afstand kampioen. Ja. Nou, we hadden over de dij van Joert, de nieuwe talenten. Maar ook in het verliezen is er natuurlijk liept. En ik doe weer er al maalje en vrouwje. En een van die vrouwen van Doe is nou onwijzig bij uw collega Gerrit de Boer. En die zal ik even haar lucht letten over dit FK hier ineens. Ja, maar dat is vanzelf toch wel mooi. Hè? Je bent de meesten uit het recente verleden, die rennen hier om, die ben vaak ik trainer. Maar ja, daar ben ik altijd weer gewoon uit een 4 verliezen. Uit de 60er jaren bijvoorbeeld. En Jenke Couperus, wij konden eigenlijk als Jenke Hoekstra. Dus Jenke Couperus, die stiet je nog bij me. En ja, ooit in de 60er jaren treden we je op het FK ook net. Dat klopt helemaal. Ja, we gaan toen over de Sint-Jabek heen daar. Weet je nog hoe vier dat weer? Nou, ik sprong over de 10 meter, maar mijn kont weer te zweren, voel ik achteruit. We weten nu al een 96 of zo wat hebben. Mooi tijden, we kennen die beelden. Je bent hier toch eigenlijk haast alle jaren bij de wedstrijd. Wat look je hierheen? Ja, dat kan je net zonder, hè. Mensen met alles, dat kan je wel om janken. En het gaat alle jaren gewoon. Even zien. Burger maak ik graag in de game, maar dit is alles. Ga je er nog zien onheekt vanwege de corona? Nee, ja, ik heb dat QR-code, het zie je hier. Het zit wel geen. We zien wel. Op het telefoon? Op het telefoon, ja. En zo mijn band, die ben er op Zandvoort, dus dat maak ik maar leven. Nou, je weet maar nooit hoeveel het maakt is. Het gaat nou al wat verder dan toen. Wat vind je van de wedstrijd? Ik vind het geweldig. Die man die springen, het is al draast. En die man maar dat bos hier erop, dat is zo mooi, hè? Hij kon wel een sumo-wrestler werden. Is Brand Galema. Ja, hij is Brand. Is viking. Ja, het is geweldig, hè? Wat vinden ze wel uit? Want ik krijg met de kapster praten. Die zou ik wel maar gratis knippen. Maar hij komt net. Je hebt nou bijna niet Maro, denk Ja, ik. ik denk het al. Maar wat kan die man springen? De dwars er alles in. En Nart, ik weet net wie dit winnen zal. Ik denk Nart. Ja, dat stiert wel heel scherp. In te krijgen even hoor. 21. Dan mag je, want het Friese record zit op 21,68. Dan mag er wel hier een flink uitzitteren. Ja, maar het kan. Het is mooi waar.
En het is een beetje zietwien in de wien. Ze hebben wel wat steun van de wien. En het begint nog wat meer te waaien, dacht ik. Zit ik wel een beetje op een wien. Had er geen last van? Ik heb al de mooiste plak, dus ik kan een mooie ocht opzien. Dat is het mooiste plak dat we vinden kennen. Ik kan niet neven op een beeld zetten, maar dat heb je het niet. Toen was ik gewoon te zweten, maar toen had ik een jas op zo. Ja, dan krijg je jas uit, die is dan mooi in je kleurige blouse. En nog even een mooie finale te gaan. Hij is enorm mooi dat je hier even kwam. En ik zou zeggen, geniet je van de finale. Nou, dank u wel. Tot taken meer. Ja, daar gaan wij maar vanuit, hè? Dove, je weet. Jinke Couperus, ja, uit het vieren verliezen, want er binnen net zo vol uit die heren die hier nog altijd naar komen. Zij is er haast altijd. Prachtig om haar even te treffen. Freek, even waarom naar die. Ja, het is nou even de laatste mensen nog een keer vaststellen. We kunnen constateren, denk ik, Hendrik Murk, dat de bul toch redelijk vult is. Klopt, er kennen nog steeds wel wat mensen bij. Nee, maar hij heeft mooi sluchtvol om zo maar te zezen. En die zijn 150 man, die binnen de wind, dacht ik, zo'n beetje. Dus dat is mooi. Dat is het maximum en dat jet ik zo natuurlijk. En sommigen kom ik bewust wat letter misschien. Wedstrijd door het oor ik lang. Van jou wat 12 tot jou van 4 en heel skoft. En uiteindelijk de betere leppers om zo maar te zezen. Die komen vaak naar een oerke. En de finale, nou ja, hoe let is nou jouw roeren. Dan wordt nog een hele oerke. Ja, en dan gaat even een hapje en een drankje en dan gauw zitten gaan. Want het bloedstollende climax van dit seizoen hier in Weesum, dat is onstaande. En ja, zo is het maar. Ja, mooi stijl, je hebt het niet. Je ziet toch vier bij de meeste mensen die we graag jongen binnen er toch kwamen, die het hele seizoen al meedraaien in die top. Maar ja, het gaat even om Joert. Het gaat net om records. Het gaat erom dat je Joert de vierste binnen. Want daar gaat het uiteindelijk om. De wedstrijd is ooit betocht om de zilveren pols te winnen. De vierste sprong van de dij bij de mooie. Ja, zo'n aantal jaren hebben we gelukkig eindelijk ook de vierste sprong van de vrouwen. Want we hebben Famkes categorie erbij, die glazen liepster. En die zal nog uitgereikt worden. Ja, en dat is een titel die je als Friese Lepper toch heel graag een keer winnen willen. Hè? Nee, absoluut. Ja, dan is het echt definitief de geschiedenisboeken in. En dan komt het nooit eruit. En één keer kampioen of nooit kampioen, Frederik. Dat is een mega verschil, hè? Burgemeester. Ja. Gelukkig. Heeg bezitten. Arno Brok, commissaris van de Koning, onwijzig. Die zal straks de prijzen uiteindelijk uitdelen. Eigenlijk is het seizoen al net besteed. En Isbrand Galema, hij zit er toch weer bij, hè? Ja, nee. De man die dit hier net een wedstrijd won had en nou gewoon iepenen maar die 20 meter zijn beste seizoenprestatie ontnota. Maar ik zoek me niks verbazen dat dat nog wat scherper kan, hè? Iets wat we natuurlijk wel op denken dat het net de Joop Zoetemelk van het Vier hebben wordt. Voor hier op 1 centimeter 12 op Nederlands kampioenschap. Ja. Nou, eerder natuurlijk haast een lietse meter verschil, hè? 20-22 om 21-29. En wij schakelen even naar een oud-lepper van Jettiets die de zilveren pols als junior al een keer won. Want die staat namelijk bij Gerrit de Boer, Hannes Skerrion. Ja, Hannes, het is wel wat. Ze nemen nu al een oud-lepper van Jetties. Dat maakt een beetje raar vielen. Oh, maakt me niks uit. Zij kan titelindruk voor het laatste sprong. Dus, Dat is ik zo. Eigenaar van het Vierlepmuseum. We hadden juist Jonne daar het Vierlep Café gewoon. Maar nog altijd een borbelutsen bij de sport. Ik al maar die eigen accommodatie bij het museum vanzelf. Ja, hoe is het naar deze wedstrijd te zien? oh, ik zit echt met tevens te zien en zijn god, ik ga wel nog even met mij te doen natuurlijk. Dus het kriebelt nog altijd. Maar nee jongen, dit is prachtig. Verrassend goed, ik. Ja, het niveau luidt heug met de senioren. Eigenlijk alle klassenbol. Dus ja, Xavier is dit hier nog net best. Dus ik ben heel benieuwd of we nog verder gaan in de finale. Ja, dat is nog wel eens van met name in de topklasse natuurlijk. Stiet nog heel scherp, hè? Hij is niet heel scherp, ja. Dus ik ben qua stok zetten. Ik denk alleen dat Owen en Isbrand er nog on kunnen komen. Niks ten nadeel voor Sietse. Het zou misschien herkennen, maar ja, voor iedereen. Hij moet even stilstaan. Je moet bovenin komen en recht toe gaan. Hij moet neigen nog perfect bij. Maar de wedstrijd is genieten en dat scheelt, hè? Dat had wel zo'n West. Zeker, het is prachtig waar. En, ja, je zegt in de vaarrondes al bij de senioren A's, maar er zit een peer heel dichtbij. En nou ja, de jongens winnen ook heel lekker spannend als wat. Dus nee, het is een prachtige wedstrijd. Ja. Ja, net vanuit de ontspanning als naaiheid. Gelijk die in 20, nou keurig, hè.
Ik zou zeggen, geniet er nog even van, Hannes. En ja, wij pakken de wedstrijd op, want de springers staan eigenlijk al je kleren. Dus jou ik gauw waarom aan Freek Wijma en Hendrik Murg-Haastra. Ja, in volgorde van afstand beginnen je aan de finale. Dat betekent dat bij de topklasse kleest het Sietse Bokma. Hij kwam in die finale met een sprong van 56. Dat die krijgt genoeg om nog het vierde plakje te pakken. Hij mij dus het spits aanbieden in die heegste categorie. Op de middelste batte aanst Arend Veenstra. En op de vierste batte daar schakelen we naar de Famke staan, naar Manon Koehoorn straks. Maar ik denk dat Sietse Bokma de eerste is die hier in de finale in Weensum in actie komt. Ja, daar ligt het wel op. Sietse is gretig. Nou, kan hij nog wat challenge in de finale? Het slaagt hem in elk geval net in de eerste finale ronde. Dus Sietse Bokma had nog een kans over. Manon Koehoorn, bij de Famkes. En kan die, nee, die trekt je in. Nee, krijgt net dat rede baltje daar, Matse Oerhenne, die leidt op trekje 80. Dus Manon Koehoorn bloedt voorlopig op het derde plakje staan. Ja, en dan, ja, op voorhand in het begin van het seizoen weer er maar één favoriet bij de jongens. Dat wie Arend Veenstra. Ja, maar hij is gewoon als nummer 3 nog maar op het nipperke in die jongensfinale kwam. Ja, en dan heeft hij weer alle kansen. Hè? Dat is wel het lekkere voor Arend Veenstra. Hij begint weer op 0. Juist. En hij kan het in één sprong op een kop zetten. En komt dat eruit? Nee, nog net niet deze sprong, maar hij gaat te vlug hoor. Ja, Dus echt hij liet het erop aankomen, hè? ja, klopt. Nee, dat makkelijke van die eerste zo'n 8 wedstrijden van het Philips-seizoen, dat dit er volledig uit. Ik nou, hè, juist dat die e-sprong, die misleert het finaal, hè, dat roze plakkertje daar met de handen, dat had er hem voor hemzelf betaald. Ja, en dan gliet er eerst 10 centimeter naar onder. En dan is die sprong al mooi. Dat is, ja, schande. Maar goed. Ja, we vierden wel eens dat hij nog maar met zijn tweede seizoen onderkomt. Ja, daarom. Het is een groot talent. Alleen nog, ja, het is eigenlijk nog een beetje een ruwe diamant die er nog wel wat bijsliepen wordt. Ja, als het aan de gang is, dan wordt dat echt hij had het prachtmateriaal. Hij had het zeker in hem. Sterk als een beer. te worden. Dus ja, de nummer 2 in de topklasse. ja. En die had je al 2 keer die zilveren Poolswijk gehad. Arne Kalema. Toen hij de derde winnen koer. Toen zit er in een andere kant van de rood. In Nieuw-Zeeland. Maar ja, die had hier een persoonlijk record staan van 21,40. En zoiets had er haast nodig om hier die prijs op te hellen. Ja. Dat spreekt hij niet elke dag. Nee, het met al die klappen. Hannes zet het goed uitline. Ze moeten en rug en boppen in. Ja, dan is het mogelijk. Fries kampioen inderdaad, 2015, 2016. Nederlandse titels in 2012 en 2018. En Eerst zullen we Inger Haastra. Want die kent natuurlijk bij die Famke zaken van nou. En dit zou wel eens verder wijzen kennen. Ja, die als dat baltje goed loopt, drukt ze harder hoe heen. Ze perst het eruit. We zullen eerst even Arne Kalema. Want echt die is dwaan met zijn finale. Arne Kalema, kan hij hier direct de druk opvieren? Nou, Nee, hij zit er heel dicht in hoor. Maar het slag het krijgt net. nee, er wordt natuurlijk een hoop weergenomen. Dat moet ik. Want het gaat maar om één ding. De Frieske titel. Ja, en wat komt er dan bij die Famke Ja, op het dat is boord? spannend. Want daar waar heel veel rept, trof Inger Haastra. Ja, En eerlijk is eerlijk, ze had natuurlijk het hele seizoen net een schoft in die top 10. Trekje meter 94. Redje meter 94, dat is de nieuwe liedende afstand bij de Famkes voor Inger Haastra. Zij passeert Jeltske Terpstra voorlopig. Douwe Abma, de jongens. Dus wat dat betreft is het wel echt een verrassing. Ken die hier nog van Fjord zwaar? ja, weggedreven. Een aardige sprong, hè? Ja, Maar het is net vierde nog. nee, krijgt hem in tijd. Met die polstak even stiller krijgen. Wat dreiging. Wat hij hoopt op het straks van. Nee, dus Germ weet, hij viel te hit adem van Arend en Douwe, maar hij weet dat hij die eerste ronde, die eerste finale ronde, oorleeft heeft. Ja, het is wel een broeder-zuster strijd. En zijn zusje dus, Jeltske, die giet het nou straks met de Famkes beziekje. Hier zien we nog in de slow motion. Douwe Abma. Tja, hij had gewoon te min tijd, want Ja, get het. dan kan hij net op in die stok komen. En hij, En een seconde is al een dikke slag. Ja. En dat scheelt al, ja, zeg maar een meter. ja,
Nee, dat is precies die meter die er nou te kwart komt. Dus, Van start naar landing, dat is vaak maar 8, 9 seconden maximaal. Van de onrent tot de landing. En daar binnen moet het gebeuren. En dan is elke seconde dus goud waard dat je langer stilstaat. Ja, een man die daar echt wat mee kent is een eigen hulder. Want ja, als die de stok stil klimt, dan kent die ook over de 20 meter. Maar ja, dat zul je ook net gaan halen. dat is het probleem een beetje, Frederik. Hè? En natuurlijk, Hij had het net respect. Hè? Ik had van die 9 meter 71, prachtige sprong. Maar het verschil, beste meesten thuis, is dat Agen de Polstak zat ook griezelig stik dichterbij het dan die Oordeman in deze finale. Westfalen staat gelijk klaar in de blokken. Eerst Agenhoven. Ja. En op achtergrond ek de dames. Agenhoven die sprong misleerd en ek Jelske Terpstra zocht haar sprong misleerden. Ja. Zullen we er ooit nog eens in krijgen, Hendrik Murk, dat die lepers gewoon even op elkaar wachten en elke minuut inspringen? Ja, dat doen we de Dat is Philip-manifestatie. leuk, voor het publiek leuk, voor zichzelf leuk. Waarom tegelijk springen? Ja, nee, ik ben het niet eens. Dat is een kwestie van, dat is natuurlijk prima te Ik krijg het organiseren. net erop. Maar dat komt, ja, zit ik maar die tijd, hè. Ze had 12 hele minuut. Ja, het is de finale. Ja, nee. Wat had die tijd moesten maken? Ja. Je kan nou de tijd naar je hand zetten. Maar goed, een andere discussie op de middelste batten. Daar is het klaar. Germ Terpstra, die had het in elk geval goed in. Die zal nou als enige springen, krijgt full attention. En die mij beziekje, die lerende positie die er al had, die Santje 69, om daar nog wat meer glans om te gaan. Ja, 4 op kop verloop. Het mooiste vind ik alweer, puur als leefhebber, dat heeft nog een zin om Germ weppen te zijn. Omdat ze gewoon wist, dat liet zijn man zien, dat doet alles goed, als het lekker gaat. Ja, dat wie je vroeger met Aad de Wit en met Gerard Vlieger. En dat wie een mensen, daar kwam je voor, Ja. want die kon wat meer. Ik vind het persoonlijk een liedje Gerard Vlieger in de dop, maar moest er zijn. Ja, nou ja, zoals altijd zijn, als ze dan helemaal ophemels, dan gaat ze kop onder. Hij ken ik wat weg, wat had hij te Nee, verliezen? helemaal niks. Hij PR hoeft is dan één topsprong eromheen en dan is het nog mooi. Maar hij had eigenlijk al een hele goede sprong welzet. Ja, Het omklaaien, want ja, de finales zijn een stuk kwarter als de wedstrijd. precies. Droege kleren aan. En dan staan er dus weer dadelijk 2 kansen klaar. Maar we beginnen in de topklasse bij Isbrand Galema. De man die het vliene hier 21 meter 53 genoteerd. Daarmee nog maar de tweede of vierde Fries is eer over de 20,5 meter. 21,5 meter. De tweede tijd. Ja, de coach erachter, of de tussenin eigenlijk, hè, die is van der Wal, wat net zit er achter. Hier zat ik. Hendrik zei er wat in, het werd mooi van het Heidenskip net. Want zo is het er mooi, hè, dit Heidenskip. Lekker chauvinistisch en zei dat ik. Want natuurlijk, de man stinkt gewoon. Momenteel 1 en 2. Arne zit er dan ik nog knap bij. Dus dat is natuurlijk heel knap in die strijd met zilver en pols. Het Philipdorp bij uitstek. Het Heidenskip. Nee, dit hier helemaal mee is het Liekenwol dat hij verkeerd uitkwam. En gelukkig ben we dan op tijd voor Tessa Kramer, want die staat natuurlijk ook weer bij de vrouwen. Voor haar mogelijke topsprong, want deze dame in potentie zou echt samen die Santje meter eens een keer pakken kennen. Ja, Pakt ze die eerste slag een keer goed en dit ligt, daar ziet het misslag Ja, in. wat En dat is een hele duren. Ja, want het zag er goed uit. de oren weer fantastisch. Insprong weer goed. Maar ja, toen is Best een op loop misgreep. van het peloton. Ja, Maar ja, je maakt nog een stukje achterom. precies. Je denkt het alweer prima, maar dan komt hier die misgreep of komt er... Ja, dat is er. Ja, dat is... 1,5 mis en dan is er een volle vlugger naar de andere kant. Dan ga je geen klimtijd meer. Nee, ik denk dat de stok wel ietsje verder kent. Zijn meisje het spannend. Maar En zij gaat gewoon als nummer 3 van start in die vrouwensgroep. ja, Dus daar blijft die spanning heen. Wij gaan naar de juniorenfinale. En daar komt als eerste in actie Minne Smit hier uit Weensum. Ja, Weensum had toch wel een richtje finalisten. Ja, door het Heidenskip, maar Weensum doet Joert ik mee, hè? want de coach natuurlijk, ik ben het naam van de jonge dame eventjes. Komt Gilda. Gilda Postma, dat is natuurlijk geweldig. Wat die bereikt, ja ze doet dat net alleen nog maar al die pupillen hier. Ja,
Dat is echt roemenswaardig. Ken Minne Smit de dribbel onderdrukken in de loop. Hij bekeert altijd heel vlug, maar dan komt even dat piekermoment en dat de derde doorheen komt en hij komt goed in de stok. Ja, dat is Net goed. verkeerd uit. Ziet er net verkeerd uit. En dit lijkt het heel goed van Minne Smit. Maar punt dit en hij en in de afstand. Nou, blikskater, hij rottelt door, hè? Ja, Een forse verbetering. juist niet. En ik vond de insprong een beetje... Eigenlijk kwam er best wel broerd in. Hè? Hij ziet er even neer. Dat er altijd. Ja, maar hij herstelt hem ten nooit wel fantastisch. Het gaat goed in de finale. Dan wacht je even aan de afstand, die melden we jou straks. Maar eerst zorgen we bij Noord-Bransma. Want dat is de money voor hem, Joert. Een fantastische serie en ken er nog wat bij. Eerste finale sprong naar Bransma. En waar staat die stok weer haast stil. Maar het is correct net genoeg om erop te gaan. Geen risico. Gelijk had er toch nog een wiertsprong. Maar wat dreiging. En Is hij scherp, joh? ja, Ja, Hannes Carrion zit ik te genieten. Wat ken Marit van der Wal? Ja. Die de vrouw weer. ontspannen worden. Sjurs. Nee. Of toch nog. Nou, dit is ik hoe de 16 meter. Maar Wat is het genoeg? Er zit een haperingje. Ja, ze had gewoon een ATV-door in de stok. Hoe beslist het beste, Marta? Maar misschien moest het wel. Ja, Om toch goed te gaan. ik zou net weten waarom, Frederik. Dit hebben we even zien. Je kan altijd nog op vakantie. Ja, maar shit, is zo als de Ja, van mij zet niet. erom. Deksel. Wat komt er op het boord van Marit van der Wal? Dit een centimeter te min is of 12 draaien. Dan slaat hij toch voor de kop. Passie. 16 meter, 24. Zo. 16 meter 24, Marit van der Wal. Maar de 41ste sprong van een vrouw ooit op een FK. Ja. En die horen weer maar hetzelfde. En die horen hier zo. Jongen, nou. Wissen. Wat kan Wisse Broekstra? Ja. Hij kan wezen maar. Hij heeft hem goed te pakken. Hij heeft hem goed te pakken. In de tros zetten. Wisse Broekstra. Nee. Ek 4, maar net 4 genoeg. Maar wat is het spannend? Wat is het boeiend? Laten we toch even vermelden. Want Minne Smit verbeterde hemzelf naar 1870. Ja. Super. Die klapt het al onderdoor. En deze Wisse Broekstra die komt er echt in die buurt. Ja, de drie gingen er van de man. Ja. Maar hij maakt te hut. Hij had nog een stuk stak hoor. Want dit is echt een jongen die de stok heel 34 had. Precies. En dan kan je makkelijk 4 springen. Maar het is nog net genoeg. Ja, 1880. Ja. Dit is in de tweede mee. Ja. Gewoon, voorlopig. Maar wat een finale. Ja, wat een finale. Heerlijk. En ik denk dat Rutger Haastra toch wel degelijk de hietadem van deze man viel. Ja, dat hij denkt, blikse kater. Die jochetje 43, in dat wel genoeg. En hij sprong het zelf niet makkelijk. Hè? Dus misschien kan hij er ook nog wel iets bij opwerpen. Goh, Femke Rismus. Ja, nog met zijn IPR Dan springen. spring je 16 trekje en dan steer je een kop. En zo steer je niet in de tweede. Ja. Hoe kan dat op een dag 2 keer een monsterprestatie? Petje jou van Marit. Ik bedoel, ondanks dat ze die slag rennen liet, springt ze wel 16 of jou nooit. Ik bedoel, dat is toch ik net verkeerd. Zeker, dat is nog altijd een topafstand. Ja. Wat kan Femke Rismus? Een top die had ze al, maar het zit er nou in deze sprong net in. Nee. En dus is daar echt de spanning groeiende. Nou ja, we hebben Maar de... toch alle keer naar je noemen zien daar. Bij de Famkes en de vrouwen heeft zowel Inger Haastra als Marit van der Wal natuurlijk uitstekende zaken in. Die hebben de koppositie genomen. En staan momenteel op de Friese titel. Dat Maar goed, betekent dat we in de eerste finale ronde nog 1 sprong te goede hebben. En die is voor deze man, Rutger Haastra. De enige junior ontnota oer de 19 meter met die 1943. En die sprong die nog helemaal net perfect wie. Nee, werd nou wel rek inziet. En hij zit voorlopig comfortabel op dat eerste plakje. ja, Fries kampioen bij de jongens in 2090 en vorig jaar 2090 en vorig jaar dus juniorenkampioen. En dit hier weer onder leiding. Dat is toch Petje Au van Rutger Haastra. Maar kan er nou wat bij oplepen? Dat is de vraag. Hij ziek het wel, maar nee. De jochetje 43 op dit stuit bloedsteen als de te kloppen afstand. Dus Rutger ken ik in de wachtkamer. En weet dat midden en wist er nog 1 poging. Ha.
Ja, en dan verschijnt er in uw scherm een opmerkelijk wutje, namelijk afgemeld. En dat komt te staan achter de naam van Inger Haanstra, de leidster in de wedstrijd bij de Famkes. Ja, zal dan toch de volle les hebben van die enkelkwetsuur. Ja, staat op trekje 95. Ja, dat is een keuze. Samar de winnende wijze kennen. Maar die kiest er dus toch voor. Ja. Want die weet ook, over 14 dagen wil ik graag een NK springen. Dat zoek ze net. Misschien is het wel heel verstandig wat ze doet. Ja, in ieder geval wel overwogen, denk ik. Als ze dik dingen hier, als ze tweede stien hier, dat weet ik net. Dan is ze misschien nog een keer alles uit de kast halen. Maar goed, we wachten het ook voor Inge. Wat 94 genoeg is. De laatste sprong voor Sietse Bokma. Ja. Van dit FK. Van de finale praat ik even mooi om te zeggen. Ik springt net zo lekker de wedstrijd van mijn gevoel. Hij zei Hendrik, dat klopt als een bus. Ik maak je met de drok. Maar hij zei nooit clear. Nou, dan denk je in de finale met het vuurwerk. En dan met alles even kloppen. Dan ben je hartstikke blij dat in ieder geval de finale helle. Ja. Nog één kans. Ja. En dan springen ze weer tegelijk vanzelf. Want daar is Manon Koehoorn bij de Famkes. Nou, die gaat te wetter. En dat brengt dus gauw weer bij Sietse Bokma. Ja. Want wat kan Sietse Bokma nog op dit FK? Hij kan het net opredden. En zal die trilogie dus minimaal een jaar uitstellen moeten. Ja, hij is nog jong, dat scheelt. Ja. Hij zal nog heel wat jaren meegaan bij de senioren. Maar ja. Ja, dan eindigt hij dus als vijfde op dit FK. Vlien hier nog tweede. Ja. Maar ja, dat eerste plakje werd er van dreemd. Hij zal toch een keer oer die 21 meter maken, vrees ik. Ja, dat... Ja, en echt de laatste kans voor deze man, Arend Veenstra. Ja. De enige deelnemer van de afdeling Boetenpost. En die kan soms verschrikkelijk uitheljen. Ja, want ik heb de geboortelepels hier net bij de hoorn, Frederik. Maar wist of Arend volgend jaar onder de junioren Ja. ook niet? Ja, dat moet je haast wel denken, zoals je postuur. Ja. Dus inderdaad, dan is dit zijn laatste kans. Arend Veenstra. Kinder er nog wat uitslingeren. Nog één keer rustig ook in en klimmen. Maar dat is te min. Juist. Hij komt er net op aan. En dat is een verrassing, hè? Ja. Hij kan hoopje dat hij nog verder is als die 16 van Douwe Abma. Maar meer als een tweede plakje zit er net in voor Arend Veenstra. Nee, en dat... Toch wel de revelatie, hè, van dit seizoen. Hij had net van niks die trui, maar ja, hij piekte eigenlijk te betiet. Dat klopt. Zij is. Maar goed, tot 2 weken voor hem nog een NK. Dan kan er in Burgum nog hele mooie dingen gebeuren. Ja. Zo'n mooie afsluiting wijzen voor hem. Absoluut. Ja. En ik joutje er dan aan, hè? Verleden die pas begonnen, hè? Ja, nee, absoluut. Dat is En super. ook gewoon zilver op een FK. Ja. Ja, deze dame, die weet dat Inger Haanstra net meer in actie komt. Nee. En dus bepaalt zij hier waar de nieuwe Famkeskampioen wordt. Ja. Nies krijgt, tretje 81. De matte een paar centimeter bij. En dat kan soms wel, die Jelske Terpstra. Zet een PR van Fietje. Komt het eruit bij Jelske Terpstra? Komt het eruit? Het komt er net uit. En dan is zonder in actie te komen op de achtergrond. Ja. Inger Haanstra bij Heid in de Jerms. Mijn blessure toch nog Fries kampioenen. En dat is toch echt wel knap, hè? Ja. Nou, echt een laatste kans voor Anne Galema. Kan die nog een keer Ja. 20 meter del zetten? Wie maakt het die drinken? Alles of niks voor Anne Galema. Alles of niks. En het wordt hem net. Nee, het keert net vol om. Oeh. Jongen. Ja. Ja, Al die polstokken staan natuurlijk het helemaal dijf wordt heel scherp. mooier voor Brandsma. Ja, Maar hij er dan net. dat zal de enige wijze die het echt geniet van die biersprongen en die mislukte sprongen, die krijgt net slaggie. Want wij willen toch wel heel graag die ultieme climax en dat ze dan juist 12-13 centimeter onder naar het springen, vind ik het ook prima. Maar wat al een spektakels, Jurgen. En dat krijgt net slaggie bij de senioren, maar dat heeft alles te maken zien. Totdat dat baltje zo hoe griezelijke vier dat zo al uit. Op 21 meter, 29. Arend Veenstra wordt toch voorlopig tweede bij de jongens. Want hij noteert Santje 0-9. Maar Douwe Abma dadelijk krijgt de kans om dat te verbeteren. Ja.
is dus oorzaken naar voorlopig het derde plekje. Maar hij zou ook nog zomaar de eerste worden kennen. Absoluut. Dat ben ik helemaal niet eens. Douwe die zit goed in de wedstrijd. Hij is een paar keer wat te rap oorging. Dus dat er nog Wordt iets het van moet goud of wordt het brons? Het brons voor Douwe Abma. En dat betekent dat een volledige verrassing compleet is van Germ Terpstra. De man van Weessemjere. Die wordt de nieuwe jongenskampioen met een prachtige sprong van Santje 69. En nog een finale sprong te goede. Ja. De laatste jongenskampioen uit Weesem, die ik met de is Sipko Hogendorp. Nou, dan gaan we van mij naar de vorige eeuw. Dat is echt lang geleden. Ja, hij komt van Tjong. Ja. Leert hier in Weesem. En zwarget hier voor een glansrijke mooie titel. En hier moet het nou echt gebeuren. Voor Tessa Kramer. Ja. Ja, maar Want 1624, dat kent zij ook. Zeker. Op een goede dag. Maar komt het eruit? De meiden geen misslagen in zitten. Geen foutjes. Het maakt klopje. Ze had de vlugste onren van het hele vrouwenpeloton. Daar leidt het net om. Maar die eerste slag, als ze die pakken kan en een beetje tijd krijgt om te klimmen, dan is het mogelijk. Ja. Tessa Kramer, de laatste finale sprong en dat wordt hem net. Want de insprong weer net goed genoeg. Nee. En dan is zij wis van het derde plakje. Ja. Ontroond, zij weer de regerend Friese kampioenen. En nu kan ze daar een bronzen plak ontdekken. Ja. Ik denk dat Tessa, ja, als ze 16 tretje en 16 24 springen, ja, dan moet ik echt alles kloppen. Ja, hij weet wat het is om Fries kampioen te worden. Alleen dat weer in de juniorencategorie. Ja, dat is al maar Evelien. Maar zit Wat doen we keurig hier? hier in de finale. En kan hij nog een keer vlammen? Nee. Nou ja, wie ik wel duidelijk. Hij moest natuurlijk enorme risico's nemen om in de buurt te komen. Maar dat zie je er hier niet in. Maar hij kan waarom zijn op een keurig FK. Hij springt zijn vierste sprong van het hele seizoen hier. 1971. En daar is hij gewoon voorlopig derde mei. Ja. 1 centimeter boppen. Oh, maar. Nou, het zou mooi wezen dat Germ er nog in ieder geval technisch een fantastische sprong van maakt. Ze heeft zijn PR al ontscherpt naar Santje 69. Dus dan noten verwacht je van Dodder nog een schepje bovenop. Ja, graag. Maar daar mogen we net vanuit gaan. Maar nog even een keer technisch een lekkere sprong wat we van genieten kennen. Dat zou mooi wezen, Germ. Ik denk dat er zelf wel zit te genieten. Ja. De Grijns zit zuiver al op het gezegd en het is terecht. Hij wint heel verrassend de vierde manifestatie. Ja. Hij wint de Friesland Cup en ook de Friese titel. Ja, dat is een geweldig seizoen. En wat wordt het toetje van Germ Terpstra? Nog een hele mooie sprong, hè? Ja, lekker. En hij is de kampioen in wezen bieden, jongens. Met een prachtig persoonlijk record van Santje 69. Een stralende coach en een genietende pupil. Germ Terpstra houdt de jongensprijs in Wezen. Ja. Goh, knap je? Ja, fantastisch. Ja, en dan tint het al aardig uit, want er zijn nog maar een paar finale sprongjes. Marit van der Wal zit ik al te glimpje en gelijk had ze. Ja. Want die wordt ik net altijd samen Fries kampioen. En ken ze nou vol. Zit daar misschien één keer meer in? Dit kan hem al het worden. Dit kan hem al het worden. Nee, ze gaat het koers, maar ze had hem nog net 100%, hè? Nee, even nou, wacht, zie maar. Maar wel de beste papieren, Ja. denk ik. Dat is een persoonlijk record springen. Zo vaak is ze natuurlijk net vanzelfsprekend samen Fries kampioen, hè? Dit wordt haar derde titel, dacht ik pas. In al die jaren wil ze al jaren op papier de beste is. Ja. Nee, zet er meer. Je hebt Fries kampioen. Eerst Isbrand Galema, want ja, die verzin het nou even zien. Moment op Veen. Ja. Dit is alles of niks. Komt hij in de buurt van zijn PR, dan kan hij nog een bedreiging vormen. Dan is hij een bedreiging van dat Bronsma. Ja. Ken hij dat dan ook? Het maakt zijn ultieme sprong worden. Nou, en dit ziet er heel goed uit. Maar hoe scheef gaat het? En de uitsprong in en hij gaat scheef. Maar wat maakt het er wat moois van? Hij had een glans, jongen, hè, dit kampioenschap. Precies. Hij had zijn beste wedstrijd dit seizoen bewaren voor dit FK. Het is net genoeg voor goud, maar het is een heel mooi tweede plak. En dus is dit de nieuwe Friese kampioen. Ja. Hij die naar Bronsma.
Geweldig. 2 uur na dato. Ja, onvoorstelbaar. En maar een topsprong, hè? Ja, nee, geweldig dingen. En dat natuurlijk... De felicitaties voor Isbrand, want die had toch wel keurig zien laten dat hij echt als veteraan kunnen had Ja, nee. gewoon nog meedoet in die absolute top. In 2018 nog Fries kampioen won de zilveren pols. Ja. Maar jongen, toch zo is het terecht. Hij brengt die wedstrijd wel hier met 2032. Hij is ongelooflijk belangrijk geweest van dit niveau. En ja. Nog 2 beslissingen moeten er vallen. Waar we de Friese juniorenkampioen en waar we uiteindelijk definitief de Friese vrouw met de titel. Want Femke Rispens, mij nog springen en ik deze Minne Smit Ja. en ik nog Wisse Broekstra kunnen die juniorentitel pakken. Ja, Minne kwam correct al dicht in de buurt. Maar Dit nou, weet ik net. is het net worden. Nee. Minne met het net. Kent toch waarom ze op kringen zijn wedstrijd. Maar ja, maar 18 zo'n toch best gewoon te redden. Ja, het is wat het is. Maar Femke Rispens. ja, Hoe? Zij is de enige die Marit van der Waal nog van de troon afstoten kent. ja. Maar er werd wel iets wonderlijks gebeuren, denk ik. Maar wat is onmogelijk hier, Joert? Haast niks. Femke Rispens, ken die nou één keer? Nee, het niet erop. Nee, maar ik denk dat het voor haar een zilveren medaille is. Maar een gouden rondje. Marit van der Waal pakt de Friese titel. Ja, en dat is haar 4e titel. Nooit 2014, 2016 en 2000 jongetje. Nou in 2021 weer de winnares van de Glazen Lepster. En zit er blij mooi, dat is duidelijk. Naar de coach daar. En dat brengt Ja. ons bij de climax bij de senioren. Hij is al kampioen. Maar ja, hij had nog een wensje, hè? Dat Friese record. Ja, maar Volgens mij links wordt het opstopst worden. Zit dat er nog in bij naar het brons? Maar kan hij nog verder naar het brons? Maar zit het erin? Nee, hij zit er net in, maar hij wint hier wel. Geweldig. 2000 zandje en 2000 jongetje. En nu dus 2021 voor de tweede keer wint naar het brons maar de zilveren pols. En dat kent dan net iedereen zitten. Als er 5 keer in totaal is, was het hem horen, hè? Hij wint ze net achter Net elkaar. zo volle die dat binnen. Nee, de binnen maar een peer. Goh, Jongens, wat? maar we mooie winnen nog wedstrijd. steeds net, want we gaan nog een juniorenfinale. Ja, En daar staat Ian Kleer en dat is net de minste. Dat is namelijk Wisse Broekstra. ja, de 4 ontknoping. uit het heegste PR had van alle junioren. Maar dat is een jongjesrecord. Als die nog een keer piekt, kan die hele finale nog op een kop zetten. Ja, dan zet er Rutger Haastra nog even goed ontwerp. Het zou de twaalf maar wezen worden. Ja, Wisse Broekstra in de allerlaatste finale sprong. Kan hij nou één keer de Nou. top helden? En hij maakt hut en het is net genoeg. En dat betekent dat Rutger Haastra heel knap voor het tweede jaar op rit de juniorentitel pakt. ja, dat is toch petje jou, hè? Hij is nog een tweede jaar junior. En hij wordt gewoon 2 jaar achter elkaar Fries kampioen. Dat vorig jaar werd nog verrast. Feest niet heidenschip, want Ja. Suske is Fries kampioen bij de FAM. Ja, ik kan me voorstellen, Hoyt, het is mijn neef, Hendrik Gotsen, dat hij wel eens een mindere hand heeft. Natuurlijk de dochter, dat is even sneu. Die zit een beetje op mijn enkel wat pijnlijk is, maar goed. Maar wel de titel. Of Fries kampioen bij de Famkes. En dan Rutger de Zoon, die wordt gewoon voor de tweede keer Fries kampioen bij de junioren. En het hier ervoor Fries kampioen bij de jongens. Ja. Dus ja, dat is super jong en dat heeft wel 3 Friese titels. Het laatste woord is dus on Rutger Haastra. Alle finalisten hebben in acties jongen. Alleen nog Rutger had nog een laatste sprong. Wetende dat hij die titel al had. En dus kunnen we misschien even zien wat is zijn PR. Zoeken voor hem bijvoorbeeld voor het eerste 20 meter nog in beeld komt. Ja, dat is zo'n stunt wijs. Een jongetje 84 is PR. Nou, Dat is een nobel streven. een heerlijke trainingssprong met een bult vol publiek. Hoe mooi wil je het ha? Ja. In de wetenschap dat die prijs al binnen is. Dat mat lekker leppen. Hij had het zelf uitwongen. Hè? Hij had de hele dag de beste west bij de junioren. Wees dat helemaal een stuntwijze zo. Had er een zilveren pols naar binnen zo. Zelfs dat kan nog, in theorie. Theorie. Maar dan moet er wel... Nee, dat zit er absoluut net Er in. is in vliegbevel duidelijk, denk ik. Maar precies, dan met het laatste stukje erin. Hè. Maar... Nee, maar natuurlijk in Griepskerk wie er al verder dan alle senioren. Ja, ja. Dat week zo'n wedstrijd. Dat er in één keer Tasje Elliot. Ik ben de Smit. En het jouwt gewoon hoe groot dat talent is in die groep. Hè. Want deze
Wisse is eerstejaars junior. Hè? Ja, En, dat jongens, vergeten we wel eens. dat vier hebben in de toekomst, dat wordt grandioos. Het is ook grandioos. Applaus. Het publiek klapt al mee. Ja, slag hebben Eerbetoon voor deze man. Hij verzint het. Hij had een fantastische wedstrijd geleerd. Kan hij nog meer glans aan om dit FK? Rutger Haanstra. Nog één keer vlammen. Nog één keer vlammen. En komt er ooit. En er komt er ooit. En weer een topsprong. Ah, lekker. Wat een toernooi. Ja. En Prima dan wedstrijd. binnen alle kampioenen bekend. Ja. Goh, de vriendin, gauw iets aan bed. Ja, dat had er verzin in. Even een lekkere knuffel. Ja, we zitten op een evenemententerrein. Bij mij weer even kroepen. Ja, nee, wij ben je wat ik nog net geleerd, Erik. Nee. Maar nee, mooie beelden dit. Prachtig. En dat brengt dus vanzelfs bij de Nijpeteren. Want we gaan alle keer kampioen. En die komen alle keer vanzelf even aan het woord. We beginnen bij de man die hier wint op zijn thuisbatten. Met een fantastisch nijpersoonlijk record. En dan hebben we het vanzelf over Germ Terpstra. Die staat bij Gerrit de Boer. Germ Terpstra, fris kampioen, maar een prachtig mooi persoonlijk record. Wat een wedstrijd voor die. Hoe kon dat, Jusa? Ja, nou, die ging gewoon goed. En ik de eerste sprong wat snel hoor, maar ik heb opbouwd al. Ja, dus steeds wat verder. En dan finale sprong ging ik weer. Ging maar over de top, dus dat wat minder. Maar... Nou ja, Santje 69, dan wist ik, dan werd het heel moeilijk voor orde om daar nou heen te komen. Ja, dat was het laatste, maar ze kennen het allebei. Dus ik vond het wel spannend, maar ja. Zo werd het voor jou een heel mooi seizoen. Dan had de NFM ook al gewonnen, of net? Ja, dat is mooi. Wat zit er nog in het vat bij die? Want ja, dit is zo afstand. Door Liepsa mij gemaakt de laatste tijd. Ja, ook 2 weken in het NK, dus zien hoe dat gaat. Maar, ja, nee. Was die Hollanders om? Ja hoor, ja. Santje 69, hier staat op de training ik wel eens sprongen. Nou, is er echt een verrassing voor die? Of zei het van nou dat wist dat ik het koer? Ja, ik heb op de training wel sprong, maar... En ja, ik zit er wel lekker in. Eén sprong goed. Lekker trokkelen en dan valt hij wel. Je zusje redt het krijgt net door wol. Wat dan feestje thuis? Ja, dan weet je, of jaren. Ja, dan maakt die mem, hè, de frustreren. Ja, ja. Ik zeg een riertje ervan, jongen, en een soort willen. Ja, dankjewel. Germ Terpstra, ja, hij springt verder dan dat er praat. Maar dat komt al een keer, dat hoeft ik al een keer net. Nee, ik vind dat wel knap. Fantastisch kampioen, maar we gaan direct door naar de volgende kampioenen. Want echt die staat al klaar bij Gerrit de Boer. En dan hebben we het vanzelfs over de kampioen bij de Famkes. Mijn blessure, Inger Haanstra van het Heidenskip. Inger Haanstra, ik zocht trill in de lippen. Het goal zit in het lijstje, nou hoe zit dat? Ja, nou, ik ben wel heel erg blij. Ik had dit nooit verwacht dat dit zou gebeuren vandaag. Nee, dit is wel heel bijzonder. Hè? Mij en enkel blessure, hoe is dat nou mij? Ja, het gaat wel goed, maar ik voelde het wel na elke sprong, mijn enkel. De laatste sprong maar net meer. Nee, want hij deed te veel pijn en ik zou toch niet meer verder komen. Dat wou gewoon niet. 13,94 meter, dat is genoeg voor de titel. Hier staat zelf in de gaten. Dacht ik van nou, dat kon hem wel eens wezen. Nou, toen ik dat had gesprongen, toen dacht ik wel, ja, het kan genoeg zijn. Maar ze konden er allebei overheen, dus wel spanning tot de laatste sprong. Ik zeg die maar in Heiterre, dat weer wel een enorme ontlading, of net? Ja, ik was echt heel erg blij toen Jeltske niet meer verder sprong. Hoe is dan wedstrijd gang met die blessure? Want we praten van tevoren even. Toen zei ze, nou, ik had er eigenlijk net zoveel last van. Maar eigenlijk van de eerste sprong zeg ik die een beetje kreupeling. Klopt het dat? Ja, dat klopt wel. De eerste sprong die ging toen goed en toen voelde ik hem wel. En toen de tweede en derde sprong, dat was niet heel veel meer. En toen had ik dus even rust tussen de finale. En toen ging die eerste sprong ging het weer, maar daarna ook niet meer. Dus. Toen dacht ze van nou laat maar, we wachten het af. De kans is groot dat ik win. Ja, nou ja, ik zou het zelf ook niet meer kunnen verbeteren. Daar deed te veel pijn voor. Dus. Ja, op naar het NK, dat is 2 weken. Red je dat met die blessure? Ja, dat komt wel goed. Gewoon veel rusten en dan best sta ik er over 2 weken weer. Nou, eerst even een feestje. Ja, we gaan zeker feest vieren. Ken er nou weer bij met die enkel? Ja, dat moet lukken. Inger, hartstikke leuk. Fijne joen. Hetzelfde, dankjewel. Ja, en even voor de volslijners, de finale bij de Famkes, de prijswinners. Inger Haanstra dus kampioen hiermee zijn tredje 94. Een heel mooi zilveren medaille voor Jeltske Terpstra. Tredje 81 en het derde plak, heel verrassend, nee, Manon Koehoorn, tredje 61.
Ja, en dat brengt dus bij de junioren. En daar zit een man die het zuiver al wend is om daar te komen. Want die wordt wel gauw als kampioen. En dat is Rutger Haanstra. Rutger Haanstra, de prologeerst in titel. Wat hier is dat ik in de holle van tevoren dit moet kennen? Ja, natuurlijk. Ja, je leven uit aanschoft en weet niet wat met gebeuren. En ja, laatste week ben ik goed in vorm, dus dan denk je, ja, natuurlijk is het mogelijk. Maar ja, het moet wezen, hè. Dus niks is vanzelfsprekend en concurrentie weer. Dus, je weet het maar wist ik maar nooit. Je weet dat die 2022 steen had. Hij kent heel 4. ja, daarom en meer voor hetzelfde. Hè. Dus ja, het kon van eigenlijk alle kanten eruit. Dus daarom ja, extra blij dat ik hem uiteindelijk toch heb. Toch op het moment dat die Njontje 43 deel 6 dacht ik van nou wordt de dreig verloren. Ja, tuurlijk. Een Njontje wil door 18 meter. En ja, dat is een heel eind. Ja, dan viert hij toch nog net zeker? Nee, dat doe ik net. Het is winnen maar de tweede ronde. En ja, dan weet je, er komen nog wat gevaarlijke man. Met name Wissen natuurlijk komt er nog achterom. En dan, ja, ik zou even hollen om echt nog een klapper op te gaan. Dat is richting 200 meter. Maar ja, dat sla je net. Maar dag en na. Wat zit in die holle? Waar was het heen? Ja, Frieselijk haar heb ik in ieder geval in de holle. 20,44 €. Ja, dat moet mogelijk zijn. En nou ja. De titel prolongeren, hoe belangrijk is dat voor jou? Hoe leuk is dat? Natuurlijk is dat niet leuk. Ja, het ligt toch zijn dat je direct steen kan op zijn wedstrijd. En ja, 3 Briegen, 3 jullie bij de jongens, 2 bij de junioren. Ja, een prachtig richtje volgens mij. Wat een prachtig richtje. Nou op naar het NK. De concurrentie is direct moordend. Kan je er wat zitten? Ja, natuurlijk. Ik denk, ik moet wezen, hebben we daar in ieder geval even aanlaten dat we direct steen kennen. Op het tweekampen en FM hebben we baas gehouden. Dus ik denk dat het alleen maar meer motiveert om de klapje te delen een keer. Het café is dicht. Toch een feestje hier. Hoe moet dat gaan? Ja, ik weet niet hoe het je gaat. Maar nou ja, we drinken er vast even in op en dan zien we het wel. Hey, Van Hetten. Dank je wel. Ja, uniek. Broer en zuster, de Friese titel. Rutger Haanstra wint dus bij de junioren. Prachtig afstand. Njontje 43, tweede Wissebroekstra 88 en Minne Smit er vlak achter de Weensemer op 18,77. Dat brengt us bij een orengrote kampioen uit het Heidenskip. Die het wel eens vaker, die je dit seizoen nog net zo vaak, maar nou toch weer een titel pakt. Marit van der Wal. Marit van der Wal die 4e titel goed telt. Klopt het dat? Ja, dat klopt. Ja. Doe wie is ze zelf dit hier in Brabant vooral? Wat doe je dat krijgt? Nu daar een promotiononderzoek voor optimalisatie van mestverwerking is het. Een nutriëntenscheiding. Het is heel lang fut. Dus minder trainen. Door wie is je dan nog wel regelmatig op een wedstrijd? Ja, hoe is dan zo'n wedstrijd in? Ja, je hoort eigenlijk wel heel rechts, maar heel weinig verwachtingen. We hebben nog een clubkampioenschap gehad. Dat is natuurlijk voor ons ook heel belangrijk, maar ja, dat wie er gewoon net. Dat is weer ouder Emmy. Dus dan ga je hierheen zonder nog wat te kunnen trainen. Dat is wel lastig. Dus ik heb eigenlijk net zo hele vol verwachtingen. Maar ja, ik ging er altijd voor natuurlijk. En de eerste loop ik goed. Dus daarna kon ik lekker erop houden. En ik ben lichtelijk verbaasd dat het lukt. Is maar super blij natuurlijk. Maar helpt hij dat ik? Want we is nog wel bekend om een spanning. Die wie er dan nou net? Is dat zo? Ja, natuurlijk, er is altijd wel ambitiespanning. Ik kom hier en het is natuurlijk heel hoog. Het is een gewone reguliere wedstrijd. Maar het is echt beter geworden dit seizoen. En ik heb een soort met Isbrand praten en zijn trainer. En ja, dat helpt om een stukje druk van je schouders uit te hebben. Om zelf meer te kunnen genieten en echt voor jezelf te gaan leppen. En net meer onderzoeken wat een oor nou eigenlijk van je vindt. Ja, dat springt toch echt wel een stukje relaxter eigenlijk. Dus ja, een stukje minder druk. Er moest wel even wat gebeuren, hè? Want 16 meter 13 van Femke, daar moest wel heen. En dat is een serieuze afstand. Ja, dat is natuurlijk net niks. Maar goed, ik hier 15 meter staan. En dan in principe is één klimslag erbij voor mij. Is voor dan genoeg met te wijzen. Maar ik heb nog even stappen. Maar klimmen in de sprong, in de 4e sprong. En we zien het zo, ben ik dan iets scheef. Maar die krijgen nog. Ja, want dat zie ik net eens in. Ik denk van, goh, waarom zit ze stil? Je kan dat hierbij net beoordelen. Waarom je dat? Nou ja, ik ging een beetje naar rugs. En ik kreeg dat we rugs moesten er wel een ding, omdat ik qua vrezen weer. Ja, dat lukte net om dat helemaal goed te doen. Dat is toch iets dat in je achter de allemaal bloed spelen. Dus ik denk dat ik daarom even stopte. Hè. Maar achteraf is het misschien wel positief. Je weet dat ik net. Die drukken nou eindelijk een keer af. Jouw titels kom. Doe jij er nou echt bij, hè? Ja, dat zou misschien wel zitten. Maar ja, het is zo'n speciale wedstrijd. De Olympische druk jij er ook wel bij, toch? En nou, ik zou zeggen, toch maar even genieten. Hoe doe je hem dat? Ja, toch een feestje hier nou. Hè. We zijn nu al getest, dus het kan nou wezen. Ja, doen we dat? Ja, hier in Weesp met Piscans, daar is het feest. Ja, er is hier een feest, is georganiseerd. Hè. Daarom, met wezen. Marit van Hetten, en we zien je op de NK weg. Ja, dankjewel.
Een prachtige kampioen hier in Weensum in die topklasse vrouwen. Marit van der Waal dus keurig over de 16 meter, 16:24. Femke Rispezek voortreffelijk, ja. 16:13 een zilveren plak. En uitredend kampioen Tessa Kramer. Zij eindigt hier op 15:31 op het derde plak. Ja, en dat brengt dus bij de man die hier de vierste afstand van het hele seizoen produceerde. Kersvers de Heid, Nart Bransma van het Heidenskip. Ja, Nart. Wij staan voor de wedstrijd even te praten. En ach, het is net een geweldig seizoen. Dat was wel de NFM, maar het is wat inconstant al jaren. En we gaan door het heid worden beste. En de ontspanning, zeg ik die ontspanning nou, het lieke was zo. Absoluut, het helemaal geholpen. Daar terug geboorte van de dochter ben ik gewoon een youth kampioen. Absoluut. Het zeggen zo ontspannen, zo makkelijk uit. Ja, maar als het lukt, dan lijkt het altijd heel makkelijk. Ja, oude ronde weekend wie het gewoon, of oude ronde, ja, nooit NFM, wie het gewoon aanloopt, wie slecht. Mist wat de focus, soms wat de kracht, en dan gaat er wat in de hollen zitten. Ja, ik weet wel dat ik het ken en oude ronde 12 weekend lekker getraind in de rust. En ik weet gewoon, als de aanloop goed is, dan komt het wel. En dat is gewoon eigenlijk gewoon 4 keer een goede sprong. En dan in die eerste sprong voor die 20. Dan denk ik, nou, leuk voor de concurrentie dit. Absoluut, dat is heel leuk voor de jongens. Dan weet ze dat zo'n bak moeten. Ja, dat is leuk. Hoe is dan zelf verder die wedstrijd in? Want het enige was nog de maakkersten is er in te springen. Want ja, die afstand stiert. Nee, dat klopt. Nou ja, voor diezelf is het gewoon heerlijk dat zijn afstand dat stiert. Dan weet je gewoon, nou ben hun eerst set. En dan kun je gewoon lekker opbouwen. Dus ik kan gewoon de stok elke keer wat verder zetten. En ik weet gewoon, 2 lijnen, een Friese kaai sprong. Toen weet ik, ja, dan kan ik nou wegspringen. Maar ja, dan moet het ik al hier even goed gaan. Dus dat heb ik wel geprobeerd. Maar het slag helaas net om verder te gaan nog. Maar het wiegen nog voor de winst deze sprong. Was dat nog wel even het scenario van 2 lijnen in de holle? Dat Jen wil een 39 van Tevens op, maar en dan gang Stoel heen. Ik bedoel, je is nou Jen wil een 29 staan. Het kan, hè? Absoluut. Nee, dat klopt. Nee, dat ik zeker in de holle. Nou, ik weet gewoon... eigenlijk wist ik, Isbrand of aan, dan kunnen nog goed hinnen. Nou, als je hoe 4 oren jongens de stok hebben, dan weet het gewoon net meer mogelijk. En inderdaad, die jongens die kennen dat. En het hoeft maar 1 sprong. Dus nee, dat zie je zeker in de holle. Dat 2 lijn wat ik toen met Tevens doen, dat ken ik bij mij wel. Maar het voelt mooi. Als je hem nou 3 keer, de zilveren pols, ja, 4 keer meestal hem horen. Weet dat nog een doel? Nou, het is natuurlijk wel leuk om te horen. Dus als ik hem volgend jaar win, dan wordt het een doel. Lekker hè dit? Ja, het is toch mooi. Ik bedoel, van tevoren moet ik het heel graag winnen. En nou, hek hem maar weer. Super. Ja, we gaan van die genoten, geniet je ervan. Komt wel goed, bedankt. Ja, dat weer in de woorden van de nieuwe kampioen bij de senior Nart Bransma. Hij flikt het in zijn allereerste sprong hier, 21-29. Zijn vierste van het hele seizoen, de vierste in Friesland van het hele seizoen. Roem verder als de toch wel verrassende nummer 2 Isbrand Galema, 20-32. Age Hulder die stiert er gewoon keurig tussen als oorlogsklasser met Santje naar 1971. Hij pakt je toch weer brons. Anne Galema is 4e jaar, 1970. En Sietse Bokma, ja, hij sluit het ritje finalisten 1956 in een hele mooie sterke finale. En dus kennen we u nou hier in Weensum op meidje voor de huldiging van de kampioenen. De prijsuitreiking, de verschillende 5 kampioenen, maar natuurlijk ook de wisselprijzen. Die mooie glazen liefster van de eerste vrouw, die gaat naar Marit van der Waal straks. En die zilveren pols, die het Nart Bransma in ontvangst nemen mij. Die prachtige wisselprijs. Die het heel graag aan het einde van zijn carrière inzien. Hoes op de squashimantel staan mij. Er zijn maar een paar leppers in de historie die dat opgered had. Roel Bokkerspan, die had er een paar toestaan. Bart Helmholt, die had er een paar toestaan bij de 2. Rimmer Abma is erin slagen om 5 keer in totaal die titel te pakken. Maar verder binnen net Savolle die zilveren pols horen mij. Het kan wel eens een doel worden zijn, Nart. Als ik hem meer win, ja, dan wint er hem 2 keer een briegen. Dan zoet er dus dat je de nee gewoon 3 briegen gaat kennen. En ooit 5 keer in totaal. Het is mogelijk. Maar hier staan de kampioen te genieten in het Sensje. Heerlijk waar hier we er hier bij. Alles ziet eens een keer mee. Nee, dat we een simmerstorm gaan. En Gerrit de Boer, die staat intussen klaar om
Mij Hendrik Murk, deze dag nog eens even heerlijk trotten in. Gerrit de Boer. Ja, we houden het podium hier achter natuurlijk goed in de gaten. Want ja, daar komen de notabelen aan en daar is we de prijsuitreiking die in. Daar zullen we zeker bijwijzen. Maar toch even met Hendrik Murk Haanstra. We hier in de pauze al hoe we verwachten dan wat in de finale. Hoe hasten we de finale zien? Nou ja, het is zeker het een en het gebeurd. Hè? Bij de Famkes, bij de Vrouwli. Bij de Mali hoopste ik op dat wonder. Ja, dat is dan niet gebeurd. Een soort mislukte sprongen. Hè? Krijgt de wetter, krijgt net op de hele punt. Maar ja, al die stakken staan finaal op scherp. Dus het is de dood of de gladiolen. En helaas lukt het dan krijg net. Maar... Mooi hebben de Famkes, de dame met de blessure die het wint. Nee, is hartstikke mooi voor Enger. Ik bedoel, ik denk, grote concurrenten, Hanneke Westert. Ja, die wipt er in de voorronde uit. Ja, dan weet zij zelf ook wel van Blikstender. Ik ben nou wel eigenlijk de topfavoriet van die traaien. Ja. En dat ze dat dan toch doet. Ja, petje jou. En mooie blessure. Nee, En haar broer wint maar een prachtig sprong met de junioren. Familiefeestje. Ik bedoel, niks mis mooi. Nee, hij is een heel mooi dier. En van Rutger vind ik het knap, hè. Want ik jou het hier te doen, hè. In 2 jaar verliezen was toch een jongenskampioen. Eerst is junior wist hem. En nu wist hem weer. In een hele sterke juniorengroep. Dus nee, dat is krees. Germ, Samantje, daar kan je het altijd van verwachten. Onvoorstelbaar. Ja, Arend Veenstra, ja, de vorm ieder gewoon net. Hè. Hij helpt die finale, maar ik in die finale kende die pot net breken. En Douwe Abma, ja, die doet wat hij kan. Wie gretig, misschien wel, of ja, wist nooit te veel, maar zeker die eerste sprong in de finale. Hier die stak wat verder met, niet de indruk. En dan die tweede sprong, 16 bij Jussi Stuff weer. Ja, het is een ingewikkeld speeltje. Maar ja, als het ook kampioen was, mooi een PR. Maar zijn afstand bij de jonkjes, Santje 69. Ja, grote klasse. En Marit van der Wal had al vaker gaan. Die wedstrijd zei doen. Nou moest ze aan de bakken, verdorie. Ze doet het. Ja, ik ga dat straks even met Marit toe, hè. Maar dan liet ze de slag winnen. En natuurlijk zou ze zeggen, ja, maar Hendrik die stok, die geen indruk dat hij even naar links of naar rechts ging. Ja, ik denk dat Marit net Emily, Sjennis boven inkomst. En dan zie je wel letter wel hoe scheen wat die stok gaat. Nou, het rent voor haar nog maar in 6 raam. Maar voor hetzelfde hier staat 2-3 centimeter te min hand. Dan slaat je toch voor de kop. Het is wel een klasbak, hè? Ja, nee, ze doet het wel. Hij heeft de Frieske titel, dus ik dacht, ja, heel knap. Maar Derek Femke Rispers zet wel het hele spul op een mooi, hè? Dus zo belangrijk dat is van Galen, maar bij de senioren, die Femke Rispers dat bij de vrouwen. Dus. En dan naar Dart, ja, fantastisch. Ja. Bedoel, hij hebt de wedstrijd eigenlijk voor de. Precies, zo simpel is het. Nou, die 21, wat weet 39, ja, dan is het eigenlijk beslikken. En ja, het is een afstand, blikse katers, jongens. Fantastisch. Dus... Mooie kampioen. En ja, die worden nog huldig hier op het podium. Dus daar gaan we nog in. Ja, even het moment voor deze Frieske leppers. Opmerkelijk, er staat net één Frieske trui bij. Net één klassementswinner die de Frieske titel pakt. Dus Saffolle zei dat dan. Dan kun je gemiddeld de beste wijzen, maar het gaat joert om de eerste van de dag. En dit ben ze. En dan beginnen we starten. Fjouwer Heidenskipsters en Ian Weensemer. Want in de jongenscategorie is derde kampioen met een sprong van centimeter 69, Germ Terpstra. Prachtige titel voor Germ Terpstra. Die het eerst alle krommels uitdelen. Mij een persoonlijk record, beter kennen dus net. Pakt hij in zijn accommodatie zijn eerste Frieske titel. Eerste kampioen met een sprong van 20 meter 94, Inger Haanstra. Ja, Inger Haanstra. Slinne weekend dacht ze nog dat ze net meedoen koer. Toch een ankelblessure. Toen ze even trainen. Nou, toch maar meedoen en nou de prijs. Een Lieds medisch wonderke. Is kampioen met een sprong van 90 meter 43, Rutger Haanstra. En het familiefeest compleet, want haar grote broer Rutger Haanstra pakt de juniorentitel. Dik en Jontje metersprong. En de box, het zeker op oefenen. En bij de vrouwen, kampioen voor de 4e keer bij 16 meter 24, Marit van der Wal. En ik Marit van der Wal ontbreekt toch een soort morren die angst om te presteren op het FK. Bij een keurige dikke 16 meter sprong. De laatste kampioen bij de senioren bij 21 meter 29, Nart Bronsma. En dan zie je maar weer. Een jongen, hij kan meer als een oor. Hij waait naar een prachtige afstand over de 21 meter. Nou krijgt elke kampioen, die krijgt ook altijd een medaille. En die medailles die we uitreiken door de voorzitter van mensen, Anne Marta van der Meij.
En dat doet ze eerst, denk ik, van die jongens. De medailles per persoon. Die mij in elk geval horen. Uit handen van voorzitter van Weensum, Anna Marten van der Meij. Ja, dit is een medaille die je graag gaan willen, hè, dus. Medaille. En dat is die mooiste haren. Het is de herinnering. Om de nekken van haar zoon. Om de nekken van Inger Haanstra. En dan heb je toch een... Marit van der Wal, die mij haar vierde medaille al in ontvangst nemen. Ja, Rutger Haanstra, die won hem al bij de jongens. En nou ook al 2 keer bij de junioren. Had ik een mooie verzameling intussen. En naar Bronsman verzels. 2 linie al de beste. Mijn dikke 21. En nou weer. De medailles. Heel goed in. Dan geven we naar de Tworkes. En de Tworkes, dat is de, ja, zeg maar de wissellokaal. En die wordt Utrecht terug de commissaris, de heer Arno Brok. Eigenlijk elke keer van de partij. Die bouwen echt de bol om voor deze man. Is er elke keer. En ik hij voor alle deelnemers in alle categorieën ook nog een wisselpriske. De Tworkes van Weensum, die mij in elk geval een hier thuis tegen haar. Voor de kampioen van de Famkes, van de jongens. Van zelfs ik, van de vrouwen. Deze kind nog. En deze prijs, hoe leert dus elke keer? Ik dus even ken. Maar krijgt hem dan nou dus weer. En mooi dus weer tussen wel zetten. En ik naar Bronsma. Bedankt. Absolute ereprijs van elke Frieske leper. De felicitaties en die worden hier door de voorzitter van de FLB en de Kramer Springsma. Ja, en die doet de box. En zou ik dan morgen gefeliciteerd. En dan blijven er nog 2 hele mooie wisselprijzen oer. Zo'n een aantal jaren de wisselprijs voor de vrouwen. De uitreiking van de vrouwenprijs, de glazenlepster. En die wordt uitreikt door mevrouw aan, dus de burgemeester. En die biedt natuurlijk naar de vrouw of Famke die de vierste sprong del zetten heeft. En dat is dit keer Marit van der Wal, maar 16 meter 24. Want zij wist de vierste sprong del te zetten. Wederom een medaille erbij. En natuurlijk de glazenlepster. Ja, zo ligt er nog even. Ja, de glazenlepster. Naar de vierste sprong van de dag. De wisselprijs voor de vrouwen. En Marit die is natuurlijk onderwijs nou om die echt vaker te winnen. En dan zou die zomaar in haar bezit komen kennen. Bij de man, bij de senioren. Dan moet ze hem nog een keer winnen. Die gaat naar Bronsma, 21 meter 29. En hetzelfde geldt van Naart Bronsma. De commissaris, de heer Brok, nogmaals. Je moet de wisselprijs 3 keer op regen winnen of 5 keer in totaal om hem in bezit te krijgen. Nou, hij had hem nou al vaker wonnen ze een keer al in het. Als er de komende 2 jaar weer spekkeper is. Dan moet je hem horen. Dan moet het publiek wederom fysiekje, zover dat mogelijk is, om steen te gaan. En dan ben dit dus de 5 Frieske kampioenen van het jaar 2021. Get iedereen in de houding voor het eerbetoon bij het Fries volkslied.
kampioen 2021. De terechte kampioenen. Daarmee ben we aan het aankomen van deze wedstrijd van dit Fries kampioenschap. Namens de afdeling Weesum wil ik alle publiek bedanken voor hun komst. Namens de Stichting Vierloopacademie Weesum en volunteer bij het FK4 hebben. Dan cameraman aan. Sport op Bruttecht. De uitdrukking van de wedstrijdprijs is een oeren naar de wedstrijd. Dus dat vindt straks op plak een oerenlet. Ja, en stadig komen wij dus aan de eind van dit FK. Wij schakelen gauw naar presentator Gerrit de Boer. Want ja, een justerbaarlijke dij die komt nou tot een heel mooi einde. Maar het feest mag nog beginnen, hè? Ja, wat kon het nog beter treffen? Je bent in september prachtig mooi waar, haast windstil, ideale omstandigheden om te springen. En dan ga je naar toch wat een matig seizoen in de topklasse. Een geweldige wedstrijd waarbij het naar Brandsma uithellen, naar voet hoe die in de meter springt. En hoe de heulenlinie is het een mooie wedstrijd. Ik hoop je dat Jodrik van Genoorten gaat, dat je ziet hoe mooi het is een sport wezen kan. Wij gaan het al in mij plezier maken en wij hopen je ook om hier weer onder het stel te treffen. Want dan. Inderdaad. Dus Jenke komt straks even bij de ring en dan handig bij de leven. Maar als je nog eens kan vaststellen, maar